Goedenavond alliëren, van harte welkom bij RTV NOF op deze bijzondere dag. De gemeenteraadsverkiezingen van 2022. De uitslagen, jonne, de eindjonne, de jonne waarin we erachter komen hoe er stemd is. Rechtstreeks vanuit de Westerijn binnen wij de volslagen bio en brengen we de uitslagen uit een hele grote regio. En dat doe ik net alleen nog. Ik zit hier met mijn collega Jantine. Jantine, goeiejoen. Goeiejoen. Ja, bijzonder jonne, denk ik, hè? Ja, heel bijzonder. Ja, het is natuurlijk fjouwer Jelien en het is, krijgt weer wat als hoe het doe je in 2018. Ja, en we gaan er van Jonne achter komen, want alle uitslagen komen van Jonne binnen. In Prut regio's ben ik van Jonne. Waar gaan we al heen van Jonne? Ja, we zitten in fjouwer verschillende gemeentes. We hebben fjouwer verschillende verslagjouwers op locaties staan. Onder andere in Noord-East-Friesland, in Dokkum, daar zit dus collega Auke Wietse-Bosma. In Dantemadiel, in Damwoord, daar zit Gjaldel Sietsma. Achterkarspelen in Boetenpost, daar zit Mats Gies. En in Tietjerksterdeel, daar ben we ook in Burgum. En daar zit Lisa Tekema voor u. Dus die houden dus de hele jongen op de hichte van alles wat er speelt. En van zelfs net alleen nog de uitslagen, maar ik alles eromheen. De uitslagen komen dus binnen, je hoeft geen kant op. Blijf gewoon de hele jongen bij RTV NOF. Mocht je toch onderwijs wezen, kun je u altijd volgen via onze apps, onze socials, onze website. Je hoeft er helemaal niet van te missen. We blikken even terug op de verkiezingscampagne van de jongen. We gaan verschillende zaken registreren in de aankomende dagen en weken. En die lid wie hem echt van de jongen zien. Dus het belooft een hele mooie en ik denk ook wel spannende jongen te worden. Want ja, waar hij jou op stemt. Het is belangrijk, denk ik, om te stemmen. Dat recht hebben we natuurlijk. Absoluut, absoluut. Ik zou het correct dat democratisch recht dat hebben. En het is gewoon hartstikke belangrijk dat zo volle mogelijk mensen erheen gaan. En zoals wij nou ambities zien hadden, opkomstcijfers, zocht dat er in sommige gemeenten ik aardig goed uit. Dus dat is hartstikke mooi. En hoe is je krijgen we zo dadelijk daarvan? Laten we eens even beginnen en we proberen dan contact te krijgen met de verschillende locaties die wij hebben in ons uitstuurgebied. En ik stel voor dat we eens beginnen bij Boetenpost, de gemeente Achterkarspelen. Daar zit voor u verslagjouwer Mats Gies. Een bijzondere jongen, denk ik. Mats, ervaarst door dat er extra. In Boetenpost. Hier konden we tot konden de mensen nog stemmen tot 9 uur. Wie hier in de Rietzeil van Achterkarspelen een stemlokaal. Krijgt om 9 uur is die dichtgegaan. De stembus is verzegelen en wordt je naar een plakje achterbracht in het gemeentehuis. En daar wordt van wordt telt. Dus het is van aanwachtje. Je krijgt van alles versleept. De stemhokjes binnen naar achteren zet. De mensen die het helpen bij het stemmen, de vrijwilligers die binnen intussen aanzet. En het is nou eigenlijk wachtje op de mensen die hier aan zijn komen te zien, op de mensen van de politieke partijen, de listloekers. Dus het rint hier nog net helemaal vol, maar dat zal dadelijk gauw gebeuren. Je bent natuurlijk ook van harte welkom bij al die uitslagen Jon, in de gemeentehuizen zelf. Daar mag je natuurlijk ook altijd naar tak in. Dat is geen enkel probleem, maar je mag natuurlijk gewoon hier in bij RTV NOF. Ik denk dat we dan even terug zijn, Matte. Ja, we zitten vanzelfs nog in alle andere gemeentes. Dus misschien kunnen we even naar de gemeente Tietjerksterdeel, Burgum. Daar zit voor uw collega Lisa Tekema. Oh, we hebben Lisa, die is even net voor u beschikbaar. Nou, die zal van die vast nog wel aan bod komen. Ja. Het is natuurlijk spannend van schakelen van hier naar alle locaties. Dat is natuurlijk ook gewoon een hele klus. Maar dat redden we op. Samen met alle vrijwilligers achter de schermen van RTV NOF gaan we dat natuurlijk opredden. Ja. Dan zal ik even hier waar we dan net in. Ja, we hebben natuurlijk in deze periode verschillende verkiezingsitems maken. We zijn de verslagjouwers in elk geval binnen de hele gemeente, alle gemeentes West, om al je verhalen uit te zieken, om met de wethouders te praten, met de mensen natuurlijk, om te zien wat er speelt. Misschien kun je even naar een van die verhalen zien. Ja, ik denk dat we dan het beste even een keer naar de gemeente Dantemadiel. Daar is een reportageskoffeling maken over een van misschien wel de onderwerpen die daar in het belangrijkste winnen. Dat gaat over de keepsnee. Die is er op dit moment net in de gemeente Dantemadiel in de omjouw. Er is een prutte over praat en dat zal misschien bij het vormen van een nieuw college wel een van de bespreekpunten wezen die op tafel leidt om daar een kar uit te maken. Wol of net een keepsnee. Op snijn te winkelen zoeken.
Maar ik vind het ik wel dreig om dan te zeggen van, dan mag je oren dat ik net dwan. Wol of geen keepsnijn? Dat is een van de grootste vragen in oren naar de gemeenteraadsverkiezings in Dantemadiel. De overwegend christelijke gemeente is op het stuit een van de weinigen in Friesland die op Snijn de winkel sticht houdt. Predikant Jaap Miedema van de Benedictuskerke in Damwoord vindt dat mensen haar eigen karmaatje matten. Maar hij maakt het hem losvargen hoe de druk die er mogelijk op de ondernemers komt te lezen. Het is wel zo dat je een winkel al in gaan, of je moet die maar je vrouw runnen. En dan wil je er ik nog tas zetten om op snijn ik nog weer open te gaan. Ja, dat is natuurlijk wel dreig. En sommige vielen zich wel een beetje onder druk zet. Als er dan een winkel snijn bij komt, dat ze dan zelf ook weer open matten. Wij vinden een snijn, nee, hoeven net open. Geen belang bij. We zijn al 6 dagen in de week open en dat is meer dan genoeg. Voor de Lietse ondernemers is Snijn een reisdag. En dat mag het echt blijven. Maar de supermarkten in Damwoord, Veenwoorden en de Westereen staan vol te springen om Snijns klanten te ontvangen. Want die gaan nou naar andere gemeenten dat ze wel boodschapje kennen. Hoe denken de inwoners van Dantemadiel zelfs over de kwestie? Ik ben net van een keepsnee, want ik vind 6 dagen in een week winkelen vind ik genoeg. Dus nee, dat hoeft voor mij net. Ik zie er geen probleem in, want heel veel mensen die hebben inderdaad de mogelijkheden wat minder om door de weken. En dan is het mooi dat ze op snee kennen. En ik zei, ik zit zelf in de horeca, dus ik ben altijd snees. Dus ik vind eigenlijk wat die mensen op snee werken kennen. Nee, beslist net. Want ik ben gelovig en dan vind ik net dat dat op snee hoeft. Want snee is een rustdag. Wat die had ik de wereldschap in zondagen, af 6 dagen en de zondag is een rustdag. SGP en ChristenUnie binnen Tjinkie op Snijn. Wils de orenpartijen daar positief of neutraal te nieuwe stingen. Maar die kar hoeft net altijd van het godsdienstige uitzoeking makken te worden. Zo vindt predikant Miedema. We hadden altijd zo druk. Nou, die snijn, dat is nog een dag dat we weer eens even een boek lezen kunnen of naar het kerk gaan kunnen. Een bespreekpunt wat dus op tafel is zelf voor de nieuwe coalitie. En Jo Kar gaat er misschien wel uitsluitsel aan, want Jo stemmen kent op de partij die Jo standpunten het beste vertegenwoordigen. Dat dus in Dantemadiel zo dadelijk jaren we hoe het ter ontgaat, als de zalen ontvullen is, als er de spanning al aanneemt, hoe de partijen elkaar zichzelf misschien wel inschatten. Dat dadelijk. Door de gemeentes, we hebben het daar gewoon een daarvan, dat is de gemeente Tietjerkste deel. Dat is het gemeentehuis in Burgum. Daar staat voor u verslagjouwer Lisa Terkema. Ja, we hadden het elke zo, Lisa, die spanning. Viel die er eigenlijk al in de cel? Ik sta hier in Burgum in het gemeentehuis. En ze krijgt weer nog een stembureau. En toen is het als de Wiedeweg ombouwd tot ontvangstzaal. De eerste mensen druppelen hierop in. Ik heb bijvoorbeeld Erwin Duursma van D66 als jongen. Hier zullen alle uitslagen straks bekend worden maken. Dat zal dienen worden terug Marcel Smit. Die zal alle uitslagen voorlezen. En hoe de uitslagen zijn, dat is er natuurlijk alweer afwachten. We zitten alweer in spanning. En hoe de opkomstcijfers zijn, dat maar we ook zien. Vorig jaar weer dat zo'n rond de 60%. We zullen zien of dat weer heller wordt. Vorige keer in 2018 waren CDA en FNP de grootste partijen. BVNL is deze keer nee, dus expand wat dat gedaan. We zullen het al eens zien hier in Burgum. Kom maar letter bij weer om, Lisa, en dan hebben we de uitslagen en daar wij binnenkomen. Zijn meidjes we rondje gaan we terug, alle gemeentes gaan we terug. En een van de andere gemeentes is misschien wel de grootste gemeente waar RTV NOF in te zien is. En dat is de gemeente Noord-Friesland. Besteedt nog maar correct 4 jaar hier weer namelijk de werindelingsverkiezings. En er zit er dus nou een rietsperiode van 4 jaar op. En de vraag is, hoe had dat de kiezer voldien? En dat is misschien een vraag die we daar wel delen. Ze kennen Auke Wietse Bosma. Hij staat in de IJsherberg. Daar gaan we samen naar Taskakelen. Dus dat is wel spannend, denk ik, zo dadelijk. En Dantemadiel kennen we het ook zo dadelijk nog naar Taskakelen. Die binnen alweer in het gemeentehuis. En ook daar is de verkiezingsjonne en komen de uitslagen binnen.
We hebben al stemmenkind, Jerry Juster. Daar hebben we ook al misschien wat voorlopige uitslagen van. En de bedoeling weer dat we die in de komende tijd, in dit uur in ieder geval al jaren zoen. Het wachten is totdat de uitslagen bij ons binnenkomen. En zodra we die hebben, dan delen we die voor direct met jou. Ik zorg even naar Jantine, want daar haast denk ik al de eerste data, de eerste resultaten. Ja, het is wel leuk, want we hebben hier een richtje van de opkomstcijfers. En als we zeggen naar 8 karspelen Wikileaks, daar weer om zo'n uren 44% van de mensen niet stemd had. Dus nog net de helft. In Dantemadiel zit dat wel correct door de helft, 51,4%, dat weer om jou wachten. Dus dat is vanzelfs alweer even link. Meesten Koerden doen nog oorloeren stemmen, dus ja, misschien is daar nog wat bij kwam. Als we dan even verder zeggen, dan heb je vanzelfs die Tjerkstra-deel, die zit echt haast op de helft om zo'n uren. En dan mis ik er nog in wat is Friesland. Die zit ik nog correct net op de helft om jou wachten. Dus ja, het is even afwachten hoe dat nou uiteindelijk voor Roen is. Maar zal dat nou liek het, 50%. Dat is een beetje het gemiddelde. Dus ik hoop dat er in de laatste uur nog wat bijkwam is. Ja, nou, dat zullen we zien hoe dat verint. Want dat weer natuurlijk van ongeveer een begin van de jongen, denk ik. Ja, hoe zo'n uur jou wachten. Lijkt het goed in ieder geval dat er een mooie, goede opkomst is en dat je het dus belangrijk vindt om dus jouw politieke kar kenbaar te maken. Dan ben ik even benieuwd of we al klaar zijn om naar Dokkum te gaan. Want daar staat u de verslagjouwer Auke Wietse Bosma vanuit de IJsherberg. Ik jer dat het nog net Safir is. Laten we dan in ieder geval even naar Jedder op de dij waar we om gaan in Dokkum. Want er is bezocht een stembureau in ieder geval. Een van de stembureaus, stembureau nummer 4, ga ik me vertellen laten, die in de Fonteinslanden staat. Dat stembureau is in het Sjerken, waar ik al een prutte om te dwaan is West. Daar wie een beetje verslagjouwer Auke Wietse Bosma ook al even te zien. Ja, alsjeblieft. De Fontein, stembureau nummer 4 in Dokkum. En 1 van de 8 in totaal. Want het mooie waar, koert in elk geval net lezen om te stemmen. Elsenien had zo zijn eigen redenen om het stemhokje op te zieken. Nou, ik vind het belangrijk dat je mag stemmen, dus dan mag je echt stemmen. Ik bedoel, ben ik in nog landen, mag je net stemmen en daar had je niks te vertellen. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Er is in het verleden hard voor geknokt, voor het algemeen kiesrecht en het vrouwenkiesrecht. Dus ik maak er altijd gebruik van. Ja, dat is hier wichtig, daarom kom ik hierheen. Ik vind het wichtig dat wij mij zallen als meerschip weten laten wat wij ervan denken. Dus daarom is deze kans een uitgelezen kans om dat te doen. En dat doe ik met overtuiging. Van voorzitter Theo Jetsen-Leistra is het net de eerste keer dat hij op het stembureau zit. En hij vermaakt hem altijd prima. De politiek op zich vind ik wel interessant. En het is wat hoor zo zien gewone werk. Ik vind het wel leuk pas een dag. Je neemt verlof voor het gewone werk. En je zit hier mooi met z'n allen. Ik vind het wel een leuke sfeer. Dat wist ik voortdurend al wel door hierheen in welk stemmen zo. Dus daar heb ik helemaal geen moeite mee. En willen jullie die keuze met u delen? Nou, dat krijgt de juist er al in je van de televisie zei. Voor jou een vraag, voor mij weet. En zo dadelijk dan schakelen we nog een keer met Auke Wietse Bosma. We hagen jet dat er de eerste exit polls zat het al heel mooi heet. Hebben we daar een Fries woord eigenlijk voor? Exit polls, ja, uitgangsstemming. Ik weet het eigenlijk net. Maar Roen, jou wat zien verwachten we die in Dokkum? Ja, klopt inderdaad. Wij gaan dan eerst nog even naar Dantemadiel. Dat is de gemeente die nou onbad is. Daar staat voor u verslagjouwer Gyaldo Sietsma. Ja, en daar stellen we de vraag maar weer even. Is daar de spanning al onder tanim? Ja, goeioen. De situatie, het is hier nog restig. De eerste mensen beginnen hier wat binnen te druppelen. Hier op de achtergrond, de rest is no correct net. Maar is het orkest moet oefenen, moet warm draaien voor aanst feestelijke momenten. En ik gluurde correct al even om het hoekje van het stemhokje in het gemeentehuis van Damwoord. De containers lijnen op de kop, de meesten zien dopperknibbels, de stem te tellen. Dus dat is nog druk in volle gang. En de eerste mensen komen hier binnen en zullen zien dat er aanst bij komt.
komen we bij Waarom Geldo, dankjewel. En dan is het wachten op de verbinding die wij natuurlijk met de IJsselberg nog gaan. Ja, een van de grootste gemeentes. Verwacht je daar eigenlijk wat bijzonders qua uitslagen? Nou ja, Auke Wietse-Bosma die zit er nou natuurlijk. Dus ik denk dat die u daar wel meer over vertellen kan. Ik moet zeggen dat ik zelf net heel dal in die gemeente zit. Dus ja, als we hele grote verwachtingen of hele grote verhoringen verwacht zien kennen, dat is even de vraag. Ja. Het is daar een verschuiving natuurlijk van partijen West. We zien hoe die uitslagen eraan binnenkomen. Misschien is het interessant om straks even nog weer om te blikken naar de uitslagen van Fjouwerling. Dat we in ieder geval even weten waar wij komen. En dat we dan de verschuiving wat beter inschatten kunnen. Welke partij krijgt er zitten bij? Welke partij moet zitten inleveren? Een van de partijen die vorige keer mij wie de Waddenpartij, wie de enige partij die geen zitten kregen. Toen wist ik nog dat de man zei, Alex Hazelaar, dik nog net bij mij. Toch zitten er weer tussen. Dus ik ben benieuwd als er nou Wollens zit krijgt en mij dan kan om zijn ideaal en te verdedigen. Mij zijn partij natuurlijk. Maar dan ben ik nog andere partijen. Natuurlijk de BVNL, leven ze even hier bij Auke Wietse-Bosma. Dus het is in de IJsselberg. En ik voor de vraag, hoe is de spanning daar al aan Tanem? We proberen nog steeds contact te krijgen. Dat is nog lastig, begreep ik. Volgens mij is het dreig daar in Dokkum. De verbinding is net fantastisch. Of ze bingen onvissen te druk, mooi orenzaken. Dat kan natuurlijk ook. Ja. Misschien kun je zien, want er binnen natuurlijk verschillende video's maken, wat ik al zei. Mooi de mensen daar, mooi de mensen die er verstaan van hij die het doel. Misschien kun je even zien een video van wat is het Friesland, wat speelt het er nou krijgt. Waar maakt je de mensen hard druk om. Laten we dan eens even zien naar het Squallenpark. Dat we hier tijdens het verkiezingsdebat een hot item. En wat mij daar nog het meest in opvoel, dat we in die twee jongens die daar op een van de squalen zitten, die nodig onderhoud daar weer, maar eigenlijk net meer onderhouden wordt, omdat er al hier een plan binnen om wat nijsdeel te zetten. En dat je dan twee zulke talentvolle debaters, waar ik eigenlijk wil zeggen, die dan opstaan om bij de gemeente die het in discussie te gaan, ja, dat vind ik toch een hele prestatie. Ja, maar dat is even naar hun verhaal. Het onderwijs is goed, daar zeg echt niks zo zeggen, maar het gebouw is echt al. En daarom vraag ik jou, teken de petitie. Tjalling en Tieme binnen het beu. Al jaren we te praten over nijbouw van een mogelijk squallenpark in Dokkum. Maar concrete plan binnen er nog heel tijd net. Het is nevens de leerlingen. Hartstikke gezellig op squallen en het onderwijs is prima. Maar de uitstraling van de Finnen, die is echt niet meer van deze tijd. Er zijn plannen om een nieuw gebouw te realiseren. Alleen die plannen die we steeds op de lange baan kunnen. Er is al 3 keer of zo een onvraag die van uw Dokkinga om nijbouw aan te vreden. De laatste onvraag is in 2017 al die en we zijn inmiddels 2022. Dus dat zit net op. Er gebeurt niks. En ondertussen wordt je geen onderhoud die in dit gebouw, want er komt misschien een nieuw gebouw. Op die manier rent het je steeds meer achter. En daardoor is het toch wel echt nodig dat er nou eindelijk eens actie wordt ondernomen. Tieme en Tjalling hebben daarom te jaren een petitie opstarten. Zij willen bij de actie een schriftelijke tassegging hebben van de gemeente dat nijbouw voor de Finnen en het VMBO-GT onder woord wij in Dokkum prioriteit krijgen in het coalitieakkoord. Dat beziek van een gemeente onder les en maatschappijleer wie het al wel een beetje de trigger en wij hebben vanzelfs zelf in dit gebouw zitten, die 3 hier. Hartstikke leuke 3 hier, maar echt toen wie u al beloofd dat er binnen kwad nijbouw zou komen en fjouwer letter en dit er nog steeds net. Docent Jouke Roersma vindt dat het heeg tijd is voor actie en stiep het zijn leerlingen. Als we goed onderwijs hebben willen, ook met corona en de ventilatie, wij wachten eigenlijk al heel lang. En dit zou nou toch wel het moment wezen dat, nou ook met de verkiezingen, we straks helderheid krijgen wanneer kunnen we hier bouwen. De Aroene winters met corona, wie het in de klaslokaal zo nou en dan ek bibberje. Het vers bijna hier in dit gebouw. Zo koud wie het, door de ruiten die hier bestaan. Er is geen ventilatie aanwezig en dat ken ik net. Want een investering in dit gebouw is een investering in niks. Het gebouw is gewoon en er moet wat nice komen. Zo is het.
Laten we zien als hun actie via hun petities opsmieten wat zij heel graag willen. Dus prachtig mooi om die man zijn actie te zien voor hun doel. Ja, en volgens mij hebben wij eindelijk ook contact met Dokkum. Auke Wietse Bosma die zit er in de gemeente wat is het Friesland. Ja, Auke Wietse, daar is er nou een skoftje. Hoe is de sfeer daar een beetje? Nou, de sfeer wie heel lang wie het heel rustig, maar nu begint de sfeer, je kent het misschien hier achter me, begint er aardig in te komen. Ik zie al heel veel mensen van verschillende partijen. En ik heb ook even een rondje die bij een aantal partijen. En ja, er is toch wel sprake van een zoene spanning. Zij zijn zeker bij gemeentebelangen. Die hebben gelijk twee zitten. En ja, ze hoop je dan een zit erbij te krijgen. En ze zeggen, ja, we krijgen een dij van de verkiezings. Zoals je hoort, nog een heel soort positieve reacties. Nou, dat jij ik bijvoorbeeld ook bij Sin. Die zeggen van, ik een heel soort positieve reacties. Maar ja, uiteindelijk is positieve reacties prima. Maar je wil natuurlijk dat mensen echt op je stemmen. Dus dat is de vraag. Dus eigenlijk kun je ook stellen dat ja, iedereen het goede hoop. Dat er ja, zitten erbij krijgt. Of dat er groeit, elke partij. Maar altijd zou u pakken, Sil. Dat is de vraag. Partijen vanzelfs er zitten bij krijgen. We hier te krijgen even hoor. Worden er nou ook hele grote verrassingen verwachten van een jong? Nou, in eerste instantie misschien net zozeer. CDA had hier altijd de grote speler geweest. Is hier nog wel de grootste speler. FNP zit er met twee zitten achter als het just van Fjouwerlien. Dus dat scheelt net zo volle. En er wordt wel verwachten dat dat wel eens een spannende strijd wezen kan. Dus dat misschien wel een nekrace worden zal. Nou, dat belooft heel wat van dit seizoen. En ja, de partij bijvoorbeeld van Johan Taalsma, die altijd er geen doekjes omwint wat er vindt, BVNL. Kan misschien hege eigen scoren, wordt Jerine Seel suggereert. Maar ja, of pakt dat juist verkeerd uit? Zie het maar. Ik denk de komende woorden jaren we er vanzelfs volle meer over en de cijfers zullen het aanstaan uitwijzen. Ja, even afwachten dus nog. We zijn hartstikke bereid. En we komen vanzelfs letter op de joen bij Dijverom. Hartstikke bedankt, Auke Wietse Bosma. Gaan wij terug naar Achtkarspelen, want daar is de spanning natuurlijk ook aan het aannemen. Daar gaan we eens even zien bij het gemeentehuis in Boetenpost, vlakbij het spoor, de trein Dendri de Del. Die spanning hoeft daar natuurlijk net per se van te komen, maar ik ben wel heel benieuwd hoe het daar gaat. Want komen de eerste exit polls, de eerste uitslagen al haast bij u, Mats? Nee, Bouke, die hebben we nog net. Daar is het nog even op wachtje inderdaad. En het is wel zo dat het nou stadig gewoon wat drokker wordt hier in de Rietseel van Achtkarspelen hier in Boetenpost. Meestal kon je dus ook nog stemmen tot 9 uur, maar intussen zijn de stemhokjes verplaatst. Kan dat net meer. De Seel streamt nog een beetje vol, maar meestal ook van de politieke partijen. En een van die meesken, dat is Jouke Spoelstra, listlieker van het CDA in Achtkarspelen. Hoe gaat het met de spanning? Ja, de gezonde spanning is aanwezig, mag ik zeggen. Dus het is de hele dag natuurlijk arbeid, zien de volgers alles naar wat. Ja, en Fianna, het slotstuk. Dus het leidt boeten, uw invloedssfeer. Ik ben heel benieuwd wat die inwoners die hebben. Fjouwerlien wie het CDA de grootste in Achtkarspelen. Ik wil maar een flinke marge, maar we zeggen zo'n 1200 stemmen ongeveer. Hoe komt dat dit hier? Ja, ik hoop een keer nog een grotere marge erin. Maar ja, du wist het natuurlijk net. En Fjouwerlien ziet het landelijk wat zien. Ik qua peilingen, nou, dit hier kunnen we stellen dat we de peilingen landelijk ik niet helemaal mee hebben. Maar dat hetzelfde effect houdt als Fjouwerlien, dat we een dikke winst boeken, dan doen we het er van hier in Achtkarspelen. Nou hebben we vanzelfs een skoft in de coronaperiode zitten. Het campagnevieren dat we vanzelfs dreig. Maar hij hem toch nog wel wat dwangkind qua campagne. Hoe is dat gegaan de laatste weken? Ja, nou eigenlijk de oranje maan ben we daar maar gang geweest. We konden inderdaad fysiek wat minder op straat op een grote groep model, maar we heel bewust inzetten vol op de social media. Dus was het eigenlijk juist is dat we vanaf begin januari, eigenlijk vanaf 1 januari met kabitzetten de campagne uitrapen gaan. En vanaf dan structureel campagne voert. Maar dat houdt net op bij de oranje 2 maanden, want eigenlijk ben we de oranje 4 hier proberen heel zichtbaar te wijzen. En ik hoop dat dat zijn vruchten kan afwerpen, dat mensen ik zorgen. Het is net alleen geen campagnetijd, maar je bent er gewoon 4 hier lang voor ons. Nou, hij heeft zelfs zelf de oranje periode wethouder geweest hier in Achtkarspelen. Is het ook de bedoeling, wil je graag terug? Ja, dat om in persoonlijk leidt ook heel graag terug willen. Dus de meeste partijen doen het soms wat moeilijk over. Maar door hast natuurlijk met de factoren te maken. En deze verkiezingsuitslag, dat is ik binnen de partij. En als ik droegen worden, dan zit dat wel goed, denk ik. Maar dat had ik de meisje met de Riet kreeg vertrouwen daarvan. Maar dat om mezelf leidt ook heel graag terug willen. Maar eigenlijk deze mooiste baan op aarde.
Want hoe die oren of jouw hier, wat win voor jou nou persoonlijk en ook qua bestuurlijk toch wel de hichtepunten? Ja, ik denk een aantal hichtepunten. Sommige zijn wat onzichtbaar, sommige zijn heel zichtbaar. Hele zichtbare punten met bijvoorbeeld het huisvestingsplan van Basiskwal. Die zijn er al goed binnen het warpen. Het zwembad hebben we hier in Post gerealiseerd. Het grootste project van eigenlijk de aanranden 20-30 jaar in de gemeente is van de Groenkaam. Net alleen van Boetenpost, maar van de hele gemeente voor een van de hoogtepunten. Ja, en zelf ben ik een sporter. Ik meid me goed voor de sport. En dat ik zie hoe de sportcomplexen in Karspelen erbij lezen. Vind ik het top. En dan hebben we nog die zo'n centrumplan in de verschillende warpen. Kortom, er is een heel protte gerealiseerd. En gelukkig net alleen dankzij het CDA. Maar dankzij die inriedings vaak in Riet. En dat is een compliment eigenlijk richting alle partijen. Nou, dus spannend. Nog een paar uur wachten. Ik denk dat we zo dadelijk al wat eerste voorlopige uitslagen verwachten kunnen. Er zijn wel wat meer partijleden ook van het CDA hier al. Ja, wie ben vrij herkenbaar. We zijn de hele campagne hebben we de Green Jaskes omraan. En toen we heen zijn we de Green Jaskes omraan. En ik verwacht je correct als aan een maand dat je één grote Green goal wordt in naar Karspelen. En ik hoop dat ik in uitslag de Jam. Maar ja, dat is even een afwacht. Een heel soort succes, Joen. Dank u wel. Mats Gies is dat rechtstreeks vanuit Boetenpost, het gemeentehuis. Ja, en dan gaan we weer even waarom naar Auke Wietse Bosma in Dokkum. Nou, het eerste ben correct om jou te zien is daar de eerste exit poll naar Boetenkaam. En dus wordt het al een beetje duidelijk misschien wat voor partijen dat er aan zijn aardig groeien in. Auke Wietse Bosma, hoe zocht dat eruit ontnota? Huh? Ja, maar ik ken het. We gaan nog even net naar Auke Wietse toe, want ik heb vernomen dat hij is nog net jet. Wij zullen elk moment bij hem weer omkomen, want zal hij begrepen hebben, had hij daar ook de burgemeester. En dat is vanzelfs ik wel hartstikke leuk om even te jaren. Ik ben benieuwd, we hebben het even van de regie. Ad inmiddels Safir binnen. En ons kunnen wij misschien in de tussentijd, want Ad dan die eerste uitslagen erom komt, misschien eens even zien hoe het de fjouwerlijn ontagong. Hoe de zitverdeling toen in 2018 weer. Laten we nog eens even terug de uitslagen van toen heen gaan. Het CDA, dat kwam toen in de rie. Mij zo'n zitten maar liefst. Nou natuurlijk nog sinds op 0. De FNP kwam er toen met 5 zitten erin. En de vraag is natuurlijk, kunnen zij dat uitbreiden? SIN dan vervolgens, de partij die een goede campagne liet had te vieren. En mogelijk daar wel wat zitten bij krijgt. ChristenUnie, daar zullen we ook fjouwen zitten staan. Dat weer de huidige verdeling. En de VVD die hier in de verkiezingstrijen zitten. Ik weet dat de stemmen heel voor een groot pad binnen. Toch één persoon, Jelle Boerema. Eigenlijk het stemmenkanon zo'n je haast zitten kennen. Maar hij is er net bij dit hier. Wel als Lis Trouwen. Laten we dan eens even naar de orenpartijen. Ik zie de PvdA, die hier toen 3 zitten. Het gemeentebelangen, Noord-Friesland 2 zitten. Actief Lokaal, dat is een nieuwe partij, dus die hier nog geen zitten. De Waddenpartij, dat weten we nog, die hier 0 zitten. En BVNL, eigenlijk ik officieel een nieuwe partij. De partij van Johan Tolsma natuurlijk. Die fjouwerlijn als ELP-NEF in de rie kwam. En inmiddels deze verkiezingsmeidocht aan BVNL. Dat is hoe de zitverdeling fjouwerlijn eruit kwam bij de gemeenteraadsverkiezings. We zullen eens even jaren als Auke Wietse al paraat is. Als wij al de eerste uitslagen noteren kunnen. Ik probeer je het even. Auke Wietse Bosma, haast al de eerste resultaten al vanuit Noord-Friesland? Een hele goede avond allemaal bij deze verkiezingsuitslagenavond in de IJsherberg in Dokkum. En ik ga beginnen met een heel groot compliment voor jullie allemaal. Want wat hebben jullie een fantastische campagne gevoerd met z'n allen. De komende uren zijn misschien nog wel zenuwslopend. Erop of eronder, geen winst of verlies, in de raad of net niet. Maar wat het ook wordt, jullie hebben het met elkaar geweldig gedaan. Alles gegeven, geflyerd, mensen gesproken, online en offline hartstikke zichtbaar geweest. De komende uren neem ik jullie mee tijdens deze uitslagenavond. En ik verwacht dat we met elkaar 4 momenten gaan hebben waarop we de uitslagen bekend gaan maken. En dat zijn dan de tussenstanden en de voorlopige tussenstanden. En voor die momenten vraag ik burgemeester Kramer zo meteen bij mij op het podium. En de uitslagen worden vanavond live uitgezonden bij RTV NOF.
De eerste uitslagen krijgen we zo te zien. Dat zijn de uitslagen van de vervroegde stemmers en 2 kleine stembureaus. En belangrijk om te melden nogmaals, het zijn de voorlopige uitslagen. En dat kan dus nog alle kanten op gaan. Ik wil graag het woord geven aan burgemeester Kramer voor de eerste resultaten van vanavond. Dank u wel, Hilda. Goedemorgen allemaal. Een spannende joh. Ik hoop dat de cijfers presenteerd worden kennen. Je ziet hier de stembureaus. Zoals Hilda al zei, we presenteren aan de eerste uitslagen van de 2 dagen die we hier voorhand hebben, de manjes en de tiges en 2 lietsere stembureaus. En die kunnen we dus presenteren en dan zit ik bijvoorbeeld neem ik een naam en dan wordt dat gepresenteerd. En wat krijgen we dan te zien? Dat zijn percentages. Dus nog geen zetelsverdeling, maar percentages per partij. We beginnen met de partij die de minste stemmen heeft. En zal dit elke keer de 10 partijen die we bedelen op dat stembureau. Als we dat hand hebben, komen daarnaast in 1 keer de percentages van jou hier links. Dus dan show je de trend. Wat voor kant giet het op? Komt er wat bij of giet er wat uit? Nogmaals, dit zijn voorlopige uitslagen. De jong is nog lang. Kan wijzen dat het nou net zo goed lijkt, maar dat zou net dat het onder een van de jong nog steeds is. En andersom hield natuurlijk ik zo. Dus ik vrees je een begrip er wel voor. Morgen we beginnen met dorpshuis De Tarin. In de eerste run. En dan komt het percentage van actief lokaal 1,7. Ballenpartij 1,7. VVD 2,6. ChristenUnie 9,4. CDA 4,3. PvdA 11,1. SIN 12,0. Gemeentebelangen 14,4. BVL 16,2 en FNP 20,4. Dit is dus de Tarin in de eerste, een liefst stembureau, het zorgt nog niks, maar je kent er en hier komen de percentages ernaast en daar zie je de trends. CDA zakt het, FNP stijgt het, SIN ik de zak is min 8,4, ChristenUnie, hartstikke VVD, die iets onderuit, PvdA, lietse stukje onderuit. Het zijn maar lietse percentages die men heel behindtal stemmen. Dus het is een hele grote invloed van wat het dorp zien is. Maar dit is dus eerste. Dan gaan we naar de stiekel. De stiekel in Marren. Gaan we uit, ja. 0 stemmen voor de Ballenpartij. SIN 3,4. Actief lokaal 3,4. PvdA 4,3. VVD 4,1. BVL 6,8. CDA 8,5. ChristenUnie 16,2. Gemeentebelangen 12,4 en FNP 21,6. Nou bij de historische cijfers van de vorige verkiezings, van 18. Nou, ik heb het net al gedeld, maar het is duidelijk hoe het eruit ziet. Hier hebben we nooit het gemeentehuis van Dokkum op 14 maart. Dat is dus de mandies op het gemeentehuis in Dokkum. We beginnen bij wat de leegste. Ballenpartij 1,4. Actief lokaal 2,9. PvdA 6,2. Gemeentebelangenmaat is dus gewoon 6,2. BVL 7,3. ChristenUnie 10,2. VVD 10,2. CDA 13,8. FNP 18,2.
En zin bij van Koolstad. En hier hebben we verletten even het gemeentehuis, nee net het gemeentehuis, de IJzerberg in Dokkum natuurlijk. Waar de eerste uitslagen binnenkomen. Bij het eerste stembureau zeggen we allen wat een uitzitter bij de nieuwe partij BVNL. Altijd een voorbode is voor de andere stembureaus daar. Dan belooft dat nog een mooie verrassing te worden voor deze nieuwe partij. Dadelijk komen we weer om, want de diverse uitslagen van de stembureau stelt binnen. Auke Wietse-Bosma brengt u dan op de hichte mij hoe het er dan in totaal tot nota uitzocht. Ja, want om inderdaad was er zojuist even wat nuance, Jan. Er zijn een soort stembureaus in Noord-Oost-Friesland. Dus ja, aan 1 of 12 van deze stembureaus kun je nog net een heel soort aanleren. Dus wij komen aanstaan inderdaad waarom bij Auke Wietse. Om even te jaren wat er al nog meer voor uitslagen kan binnen. Ja. En ik geloof dat wij in contact hebben met Gjaldo Sietsma. Zij zit in Damwoord bij het gemeentehuis van Dantemadeel, gemeente Dantemadeel. Ja, Gjaldo, hoe is het daar ontnota? Een beetje hetzelfde als correct. De eerste mensen, die wien trekt al binnen. Nou hield ik meer mensen binnen. De eerste biertjes en wientjes binnen achter de reg. De eerste borrelnootjes binnen opbieden. Nou ja, de uitslagen die binnen nog net. Maar oud-gedienden achter mij. Maar ik zie hier naast een nieuw gediende. Nieuwe partij, BVNL, die nij komt in de gemeente. Jaren krijgt al, die had het goed dienen, of die had aanzienlijk stempriegen in de gemeenten. Maar ik zie mij de listloeker van BVNL in Dantemadeel, Joran Jager. Goeie. Een spannende jong voor die, denk ik, of net? Ja, zeker. We doen voor het eerst mee en we hebben geen idee wat we verwachten kennen, maar we hadden er alle hoop in. Maar ja, de hele dag al spanningen, dat ja. En als je dat het in andere gemeenten, net slecht gaat, volgens mij. Dus er binnen wat stem van BVNL, een nijkommer. Ja. Dat maakt goed dan. Ja, daarom hebben we hier eigenlijk alle vertrouwen in dat het goed komt. We hadden de laatste tijd alle dingen meemaken, hele positieve dingen met mensen praten. Maar ik in nooit eerst dat onze lijsttrekker daar bedriegen is. Dus het is echt een rollercoaster van emoties bijna. Dus het zou wel heel mooi wezen dat we nou toch hier echt erin komen. Want wat denk je dat je hem dwaamatte om een plakje hier te winnen als nijkommer? Nou ja, we gaan altijd zijn. We willen het vertrouwen in de politiek een beetje herstellen. En dat mag je dwaan door eerlijk te wijzen, maar echt zien hoe je collega's. Dus ja, het plakje hier te vinden, gewoon wie gaan nu eens werk doen, als we erin komen, wie gaan opkomen voor de belang. En dat vind ik dat we accepteren willen maken. En we accepteren horen, hè. Dus, En hoe ga je hem de Arun Moan inzetten, qua campagne vieren? Hoe ga je hem de mensen hier een beetje kennis maken met je? Ja, we gaan flyeren. Juist ben we nog bij bejaardenhuis in de Westreenwest om taart uit te delen. We gaan bij de winkelcentra staan, gewoon de kroegen in om met mensen te praten. Neem het allemaal maar op. Heel veel drukte. En dan hebben we hier een soort partijen die met rietsleden en die er al misschien ook 10, 20 hier in de riet zitten. Ja. Nou best dan nog jong, dan best 20 als ik het net verkeerd ga. Ja. Hoe reageer mensen daarop, een jong gezicht? Nou ja, onder de jongere inwoners heel positief. Want ja, ik wist misschien zelf ook wel, als 20 of 21 best naast net echt zin om in op 60 te stemmen. Ja, dan is het dan mooi dat er een wat jonger is. En we hebben eigenlijk een heel jonge lijst, dus dat is wel heel mooi. Onze nummer 4 is 20, nu onze nummer 2 is 21. Dus wie gaat woord te bieden voor jongeren, maar eigenlijk voor de mensen die zich net jet vieren. Dus je een beziekje van al je mensen erbij te beloeken? Zeker. Nou ja, de stem binnen net. Nou, ik zou René Koster, die zoeken mij heel goed in de gaten houden. Ja, René die won hebben mij is de trappel hier om de eerste stem bekend te maken. Dus we zullen hem aansparen het Wutjan en zien hoe het hier binnenkomt. Dankjewel, ontnota Gjaldo Sietsma. Zo dadelijk komen we bij die verder om. En dan schakelen we voor de eerste uitslagen van daaruit. En het belooft het dus steeds spannender te worden. Wij gaan naar het Tietjerkstere deal. Daar staan we echt op het punt denk ik, om de eerste uitslagen te krijgen. Want het is pak een beetje 10 voor 10. Dat betekent dat de eerste bussen echt wel telt. Eigenlijk al klaar maar qua tel, qua Juster en Jerry Juster. En ik misschien al de eerste stem voor Joet. Lisa Terkema staat voor u in Burgum. Lisa, wat gebeurt er op dit moment bij die en hebben we al de eerste uitslagen? Nou, het wordt hier wel steeds drukker. Dus had je aan die handen wil schenken en het stroomt je vol met al je meisjes. Er zijn nog geen uitslagen bekend, maar degene die de uitslagen al je terughouden, dat is de afdeling communicatie. En die hebben hier een heel mooi zitje. Ze zitten hier met een laptop erbij. En Hannie Durkstra die zit hier. Ja, wat is je taak hier, jong?
Ja, wij jouwen eigenlijk de uitslagen vrij, om zo maar te zeggen. En dan komen ze hier op het scherm, zodat de meesten zien kennen. Dus achter de schermen hebben we terug onze collega's heel hard werken om alles in te voeren. Dan hebben we een laptop, dan kunnen wij zien, oh, er is een uitslag binnen. Dan gaan we even zien van, nou, wat is de uitslag nou? Is verhoren dat een hele protomai de vorige keer? Dan kunnen we even het zij RTV NOF inlichten of onze presentator van, nou, dit is wel interessant misschien om wat te vertellen. En dan jouw het vrij op het beeldscherm. Dat is wel een ingewikkelde taak, of net? Nou ja, het is de eerste keer voor zowel Sietse Frederik, mijn collega, en mij. Maar ik voor de griffier Anna en voor de presentator Marcel. Dus maar dat komt vast hartstikke goed. Is het spannend? Is het spannend? Ja, natuurlijk is het spannend. Zeker voor de mensen die verkiesbaar zijn, is het hartstikke spannend. Maar ja, ik voor Sietse Frederik en mij in ons werk. Wie we straks naar je wethouders, maar wij mijn te maken. Dus ja, een beetje spannend is het altijd. Ja. Maar eigenlijk wel heel leuk, lijkt het mij, om dit mij te meisjes samen. Tuurlijk, dit is democratie ten top. Hoe mooi is dat? Ja. Nou, ik wens je hem een prettig succes. Je zult wel druk krijgen straks, denk ik, of net? Ja, want de eerste uitslagen komen binnen, dus we gaan naar het scherm toe. Nou, dan laten we je mooi met rust. En dan, nou ja, dan zien we die uitslagen aan ze wel voorbij komen. Ik ben heel benieuwd, maar het komt je denk ik helemaal goed. Dankjewel, tot nota. En zodra ik daar de uitslagen van binnenkomen, dan Jerry het hier als eerste bij RTV NOF. We kunnen misschien even zien, want we hier er al even hoe Fjouwer Irlien. Ik ben net, zie je het toen al heel erg in de politiek? Wie is er daar al mooi dwaande? Nou, een beetje oppervlakkig, maar meer denk ik voor Noord-Friesland. Nog net alle uitstuurgemeentes. En hoe wie die verkiezingsjong toen, de uitslagenjong, hoe heeft dat toen beleven? Ja, wie wel een beetje bijzonder eigenlijk, want het wie natuurlijk een werindeling. Of 3 gemeentes die samen gaan. Dat zou misschien maar 4 gemeentes plak vinden, want dan we deel zo vol of net mij gaan. In de periode daarna hekken die toch uiteindelijk al. En toen wie er tussen de 3 gemeentes, Kollemelaan, Dongerendeel en dit is gevaarlijk. Dongerendeel, Dantewedeel, net dus Kollemelaan. Ik ben het gewoon kwijt. Ik weet het redelijk weten het niet meer. Hoe nou ik net meer? Het is nog gewoon één. Ja, dat is wel bijzonder, want hoe pakt dat uit? Hè? Want toen had bepaalde partijen in bepaalde gemeentes die heel populair binnen. In een oorgemeente is een orenpartij weer heel populair. En hoe smelt dat samen tot één uitslag? Nou, dat weer wel heel bijzondere meiden. Wie toen ik in de Iersberg, ja, dat weer toch wel een bijzondere sfeer. Ja, want hij krijgt natuurlijk al even een keer Dokkum zoen van een aantal stembureaus. Dat is juist soms hele gekke verspringingen of hele grote verrassingen. Wie dat Fjouwer Irlien toen extra? Weet ik net meer zo goed. Ik denk dat het wel heel wat exact wordt hoe maar campagne vieren. Want het wie voor de hele politieke partijen moesten ze wel correct vinden. Want er wie soms een CDA die in meerdere gemeentes wie. Er wie een VVD die in meerdere gemeentes wie. Dus ze moesten ook heel erg met elkaar opzieken. Hoe gaan we nou samen een campagne vieren? Dat moest ook gefuseerd worden. Dus dat wie echt heel erg ziek op die manier. En ja, ik denk, als ik zeg naar hoe de VVD zich presenteerde in de Kollemelaan-regio toen, die had er wel verzwaren eigenhandig dat een hele prudde zitten ontstaan binnen in Noord-Friesland Trijenstiks. Dus die had Wolf, denk ik, voor de rest van de nieuwe gemeente toch wel wat budgetten kent. En hoe hast er nou in onrin naar deze verkiezingen Denno Sjoens? Just er nou maar spanning naar dat? Dus ik ben heel benieuwd. Wat ben nou aan die uitslagen? Ja, ik ben wel heel nieuwsgierig. En dat komt vooral ook omdat we toch een aantal nieuwe partijen hebben in een aantal gemeentes. De BVNL. En ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Omdat Johan Talsma eerst als ELP-NEF erin kwam. En nu als BVNL. Dus die is nog een orennamen. Kootje, de actief lokaal, de nieuwe partij natuurlijk. Die eerst nog een meerdere link met de PvdA hier. SIN profileert zich natuurlijk heel erg over toen Noord-Friesland had. En ja, die ben wel heel erg zichtbaar. Dus ik ben wel benieuwd hoe die dat dan doen kunnen. Ja, nou, we zullen het in de gaten houden vanzelfs. Misschien kun je nog even naar een van de video's die het Jedder maken binnen. We stien krijgt al even bij Lisa in Tietjerkstra deel. En daar is vanzelfs echt van alles ondergang. Alle thema's die ter speel je. Wat is daar een wichtig thema? Nou, wat eigenlijk wel grappig is daarover eigenlijk is dat er de betrokkenheid van de jeugd heel erg proberen we te vergrutsen. Dus hoe bereiken we de jeugd volle meer en hoe kunnen we de jeugd volle meer erbij beloeken? Ja, die kun je dan in een reguliere campagne meenemen. Of je zorgt ervoor dat je bij de school deel kon en zelfs een heuse jeugdverkiezing opzetten. En misschien komt daar al wel een indicatieve uitslag oer die misschien een beetje gelijk is om van de jongen. Laten we eens even zien.
Nou, ik snapte er eerst net zoveel van. En van de politieke ploegen. En nou, welke en zo. En wat de betekenis er een beetje achter zie je. Bij jou lessen burgerschap in de bovenbouw. En in het kader van burgerschap ben ik bezig geweest met politiek. En dan vooral de gemeenteverkiezingen. Want voor jongelui zit de politiek toch best wel vier van hen nou. En zeker, wat is de rol van de gemeente? Dus we gaan speeddates aan met alle raadsleden. Die dus iets verteld houden in hun partijprogramma. Maar daar kwam ik hele mooie gesprekken uit over. Wij hebben de jongeren hier in de gemeente eigenlijk behoefte aan. Want hoe bereikt die? Jongelui die rennen net even de gemeentehuis binnen om mij de raadsleden te gaan praten. Dus er kwamen wel hele mooie gesprekken uit. En ik in samenwerking met jongerenwerk, met Kern, wordt daar wel een vervolg aan, Jan. We hebben de partijleden ook uitgenodigd in de klasse, waar ze eigenlijk hun programma voorstelden. Maar dat we de partijleden ook vooraf hebben gevraagd van, hey, schrijf hem nou eens even puur op die jongeren onder de 18. Of in ieder geval voor de jeugd. Zodat zij niet een heel programma hoeven door te spitten. Maar daar al punten uit kunnen halen die voor hun wel echt interessant zijn. En waar ze eigenlijk ook al input op kunnen geven. Het was niet alleen dat de partijen wat kwamen brengen qua verhaal. Maar ook dat ze eigenlijk al direct punten meenamen wat de jeugd ervan vond. Nou, op basis daarvan wordt nu gestemd. Even dubbel gevouwen in de container of in de stembus. Ja? Nou jongens, succes! En mag ik vragen je waar je op gestemd hebt? Friese partij of zo, iets van die Friese hier uit de omgeving, daar had ik op gestemd. Want de rest leek allemaal een beetje op elkaar en ik dacht van, nou ja, kan ook wel een keer wat anders. Ik heb de BVNL stem. Dat spreekt me het meest aan dus. En ja, daarom eigenlijk. De FNP had ik op gestemd. Ja. En wat weer de grootste reden voor jou om daarop te stemmen? Nou, omdat ik uit Friesland kom. Nou, wij gaan straks de stem tellen en om kwartier voor 12 komt de lokale burgemeester van de gemeente om de uitslag bekend te maken. En dan weten we waar de meeste stemmen net hier op Singelandburgen. VVD. PVNL. Als eerste is eindigen de FNP. Fries Nationale Partij. FNP. De FNP dus daar als winnaar uit de jongerenbus, de stembus kwam. Dus waarwit is dat al een voorbode voor de uitslag van aan? Ja, en misschien is het leuk om even te skikkeln met uw verslagjouwer Mats Gies. Die zit in Boetenpost voor de gemeente Acht-Karspelen. En die kon zelfs Mandy en Ties die ekkel stemd worden. Hoe is dat daar gaan in die gemeente, Mats? Nou, dat is inderdaad de vraag. Het is op dit stuit wacht je op de uitslagen van Mandje en Tiesje, het betierde stem. En op de uitslagen van de oldtimer truck die het de gemeente Acht-Karspelen rieten had joerd. Daar wachten we op dit stuit nog even op. En ze binnen haar op dit stuit hier achter mij op het podium op het kleermeidje. Je kent het ook al zien, de CEO is intussen heel wat drokker geworden. Er zijn al heel wat meesken, de politieke partijen. En ook de meesken die op de kandidatenlijst staan, ja, die sammelen haar alweer wat achter de steentafels. Die gaan wat bij elkaar staan. Dus het is vooral even wachten totdat die uitslagen komen van het betierde stem van Mandje en Tiesje. Dat hebben we de oranje dagen ook al wat schenkend. Een heel soort stemmers. Die wienen er net, Mandje en Tiesje al. Het wie eigenlijk maar marginaal. Het grootste deel van de meesken die had vanzelfs joerd stemt. Maar dat het goed is binnen toch zo'n 300 meesken uit Acht-Karspelen die het op Mandje of Tiesje hun stem dus betierder uitbracht hebben. Nou ja, dat is op een totaal van 22.000 meesken in Acht-Karspelen die stemmen maaien. Ja, is dat eigenlijk maar vrij behind nog. Maar dat zijn eigenlijk de eerste uitslagen die we samen verwachten kunnen. Van Mandje, van Tiesje en van de stemdruk. Ja, en elke hier in de Rietzeel in Boetenpost, die is daar nog van in afwachting. En dan die stemdruk, hè? Dus zei dat al, die reed terug een aantal gemeentes er terug in, der ek. Is dat echt iets wat toevoegt om de meesten naar die stembustruc te lokken?
Nou, als we zeggen naar hoeveel mensen daar in die stemtruck stemt ha, dan is dat eigenlijk net zo. Ik had toevallig gekregen de cijfers action en er waren 50 mensen in Achtkarspelen die in die stemtruck echt hun stem uitbracht ha. Nou ja, en op 50 mensen, dat is vanzelfs eigenlijk maar een heel lied spart van de mensen die het stemmen maaien. Ik in het extra die rieden die stemtruck trouwens, daar waren echt 50 mensen die daar stemt ha. Dat is net op elkaar afstemt, maar dat is puur toeval. Dus in totaal 100 mensen daar hun stem uitbracht. Het wie vooral even vanzelfs om de aandacht te loeken. Het valt toch op zo'n grote truck, zo'n oldtimer truck. Om jelve zo'n binnen ik die stem je bracht in de container. Die binnen het gemeentehuis hierin rieden. En die binnen dus intussen al telt. Ja, en die uitslag kunnen we over enkele momenten verwachten. Hartstikke goed. Komen we dan bij die weer om. Dan zullen we de eerste uitslagen daarbij komen. Laten we nog eens even zien naar hoe dat er fjouwerlien bij zegt. Als we de kaart er even bij pakken met de zitverdeling. Achtkarspelen in 2018. CDA pakte er 6 zitten. De grootste partij wie dat. De FNP pakte er fjouwer zitten. Gemeentebelangen Achtkarspelen die hier toen 3 zitten. En de ChristenUnie hier daar toen 3 zitten. De Partij voor de Arbeid, die hier we daar met 2 zitten. Pakken we de volgende kaarten dan nog even bij. De volgende kaart, dan zullen we de PVV staan, die daar met 1 zit. GroenLinks, hier daar ik 1 zit. En ook de VVD, hier daar 1 zit. Nieuwe partij, die daar nog net weer, dat weer de Forum voor Democratie. En zij zoeken dus nou voor het eerst dit hier in de gemeenteraad komen kunnen van Achtkarspelen. Dan komen we eens even zien naar een andere gemeente. Laten we eens even zien bij Lisa Terkema, de gemeente Tietjerkstradiel. We proberen daar contact mee te krijgen. Dat slaagt het nog net echt. Maar ook daar hebben we de Arne het wel even zien wat we daar, wat er al hier gebeurt. Toch hier ik even, als we inmiddels wel contact hebben met Lisa. Dan gaan we eerst naar een andere reportage die we hier maken. Het CDA, zeggen we, krijgt als die aardig wat zitten. En het unieke van het CDA daar in de gemeente Tietjerkstradiel is dat er net 1 persoon de lijstloeker is, maar dat er een duo-baan van maken is. 2 lijstloekers die op een tandem terug de regio heen gaan om proberen de meeste route op het CDA te stemmen. Ja, wij vinden het eigenlijk net bijzonder, want wij vinden het heel normaal dat je dingen samen doet. Mariska Wieringa en Jan-Willem Sietsma zijn de duo-listloekers voor het CDA Tietjerkstradiel. Together vieren ze campagne op hun knalgroene tandem. We bent ook zichtbaar, dus het is een, want we ben wel een green gevaard als we zo fietsen komen, want de fiets is net alleen een green, maar we ben zelf ook green. Of tenminste onze jas of onze trui. Maar een tandem is aan de ene kant ook niks nice, want er ben wel vol meer tandems. Maar het is gewoon leuk om het als tandem letterlijk te doen. We doen het met elkaar. We proberen zo vol mogelijk te geren de dingen te doen die normaal sprutsen toch een listloeker alleen het niet worden. Dat zijn meerdere dingen zijn er op de planning. Wij maken sowieso onze dorpentour nog aan. Dus de Trienwoorden onder oren komt nog om bod. Daarnaast gaan we nog appels uitdelen. Wij gaan flyeren. Onkomende zaterdag gaan wij together ons eerste verkiezingsbord plaatsen. Dus En als ze willen weten waar we binnen, volg dan ook de sociale mediakanalen. Want wij horen onze dorpentour horen wij bij. Nou, uiteindelijk gaat er natuurlijk voor, gaat het er net om dat ik de meeste stem krijg of dat Mariska de meeste stem krijgt. Waar het om gaat is dat wij natuurlijk namens onze partij een boodschap te verkondigen hebben. En wij willen graag dat onze partij zoveel mogelijk stem krijgt. En het liefste ik dus dat ik onze oren 19 kandidaten die het op een lijst hebben, ik een heel soort stem krijgen.
krijgt al een percussion Auke Wietse Bosma in Dokkum van de gemeente Noord-East-Friesland. Auke Wietse, de eerste uitslagen zeggen, wie krijgt al even binnenkom. Heeft er al een beter oersjoch over hoe het er daar nou vastzit? Ja, een beter oersjoch, hoe mag je dat duiden? Het is 12 van de 54 stembureaus. Ondertussen zie ik even op het grote scherm hier voor me. En daarmee is het nog maar voorlopig, hè? Ben we er nog lang net. En het zit ook in percentages, kun je zien welke partijen het goed doen. Nou, dat ben de FNP springt er dan wel uit en ik zin. En het CDA valt toch wel wat aan. Ik krijg even aan een tafeltje met de varonvrouw Geertje Skoorstra. En ik zei, hoeveel is die? Nou, ze zei, ja, wat mag er van sissen? Net goed en net min, dus dat hangt er wat tussenin. Maar je jonker is dit aan Jelle Soeboer van de FNP en die zit er wat fleuriger bij. Hoewel het voorlopig is. Maar aan Jelle, ja, eerste indruk. Ja, de eerste indruk is hartstikke goed. Het gaat natuurlijk nog maar over een liets aantal stembureaus. Je zijn het krijgt al. Maar als je dan naar de uitslag scheurt, dan komen er eigenlijk 2 partijen boven drogen. En dat ben Zin en dat ben wij van de FNP. En maar beide kan ik heel goed leven. Dus eigenlijk staat er een heel gelukkig man voor jou. Maar ja, je moet de net prijzen voor dat erom is, zeggen ze dan. En er kan van alles nog gebeuren. Maar op dit moment ben ik blij, zeker. Verwachten, dit is de eerste voorlopige uitslag. Hoe kom je hier eigenlijk heen? Met wat voor gevoel? Ja, we zitten in die zin in een winning mood dat we gewoon een mooie campagne draait hebben. Dat we op straat met een heel soort enthousiaste mensen praten hebben. Dus dat zijn alle partijen? Ja, natuurlijk zijn ze alle partijen dat, maar dat is het enige wat je er met de kent. Want we weten het gewoon nog net. Dus we wachten het af, maar het viel echt op rug goed. En we komen hier echt met een goed gevoel om een van de grootste partijen te worden. Waar zit je hem stemmers? Waar zit je hem kracht? Uw kracht en uw stemmers die zitten natuurlijk altijd in het dorpen. Maar ik had dit hier echt het gevoel dat er echt een heel groot potentieel in Dokkum en in Kolm en in de Oordenplak aanboord is. Maar ja, we beloven natuurlijk een partij van de regio. En dat ben we hier. De Noord-East-Friesland is de regio. Dus overal zit dus potentieel. Dankjewel, Ontsavier. We komen aanst aan Jelle bij Oren, Listloekers en waarom. Burgemeester Kramer die komt met nieuwe opkomstcijfers. Nou, daar gaan we aanst wel even mee aan de slag. Voor eerst even weer om naar de studio. Kom aan bij die weerom, Auke Wietse Bosma vanuit de IJsherberg. 54 stembureaus, ja, dan moet er nogal wat stemmen teld worden natuurlijk. Dan is er nogal wat te doen. Wij schakelen naar de buurgemeente, naar de gemeente Damsumerdeel, naar het gemeentehuis daar in Damwart. Geldo Sietsma zit er. Geldo, hoe is het daar bij die? We wachten even tot Geldo het eerke in had en dan moet het ongetwijfeld goed komen. We proberen het nog een keer bij Geldo. Vanuit het gemeentehuis in Damwart. Geldo, waar haast u daarbij die steen? We hebben nog even een organisatorisch probleempje. Maar we binnen er. Ja, de eerste uitslag en binnen, je krijgt binnenkam. Binnen de stem van de eerste dagen stem. Nou, daar komt natuurlijk ervaring dat Sociaal Links 24% van de stem had. Opvallend, want vorig jaar stien ze nog op het tweede plak. Ik sta hier met listloeker Romy Kempenaar. Goeie. Dit maakt een goed begin van de joenen van jouw wezen. Ja, dat is een goed gevoel. Als dit de voorbode van de rest is, dan ben ik er content mee. Maar ja, het is natuurlijk nog met 10%, we maken nog 46%. Dus het is nog maar een begin, maar dit houdt wel vertrouwen. Vorig jaar ben je de tweede grootste partij. Wat denk je dat je nou deze populariteit in zag? Nou ja, het is natuurlijk nog maar een vast stadium. Maar wat denk je dat het waar komt? Nou, wat ik straks zeg, dat er heel wat recht wordt op een lijsttrekker, op een listloker. Maar we gingen een hele mooie grote ploeg. We gingen 20, 30 man onderwijs te flyeren. En rozen nu delen, met de mensen in gesprek. Neem het maar op. Dus we zijn heel zichtbaar, we zijn een groep mensen. Iedereen die komt met ons het gesprek omgaan, omdat we overal winnen. Dus het is net een listloker die alleen die karel loopt. Het is een mooie grote ploeg en met z'n allen hebben we dat in. Is het van, je hebt een soort plakken geweest, je hebt een soort mensen praat. Wat merk je is het sentiment onder harren? Ik vond het sentiment wel positief, maar het is echt campagnetijd, dat is 2 weken. En de fractie
die had ik 4 jaar lang eigenlijk altijd zichtbaar geweest. Altijd positieve dingen, altijd onderwijs geweest. Ik had het voorjacht gehad dat ik de vorige periode, of deze periode wethouder wezen mocht. Ik had ook zwaar dat ik in die 4 jaar continu zichtbaar weer, dat ik onderwijs weer, dat ik bij bedrijven deel weer, dat ik had ergens een probleem spelen, dat ik daar echt weer. Campagne is geen 2 weken. Politiek is gewoon 4 jaar lang die snelheid. En je had dus een flinke campagne viert. Is de sentiment verloren onder de mensen de organiseren? Want dan ga je er meer stemmen bij krijgen. Het zit dat mensen onze dingen denken ook? Nou, ik denk dat we dat om 12 worden, zou ze kennen. En dan komen we eraast op weer op hoe het dan vast zit. En dan jij dat dan. Helemaal goed, Kjallo, dank u wel. Dan komen wij later van Jonne bij de weer op. Dan gaan wij nu even naar Lisa Tekema. Die staat voor u in Burgum, voor de gemeente Tietjerkstradeel. Ja, Lisa, binnen de eerste uitslagen daar nou ook al binnenkam? Je moet even wachten bij de VNOF. Je bent heel lief met je. Ik is al heel ja. Nee, bijna. Bijna. Oh, kom er een best in. Ja, we gaan even live bij de VNOF. Ja. Hoe lang wordt het live ongeveer? Nou, 4 minuten. Nou, per minuutjes. Nee, per minuutjes. Ik zou graag zeggen, krijgt een beetje kwaad een maandje dan. Ja, krijgt even. Ja, dan zeg ik het even nog. Nou, kom maar. Ja. Nou, we zijn er nog net, ja. Wij had blijkbaar nog net goed contact met Lisa. Die had een onderrondje met de presentator daar te plaatsen. We kunnen het nog eens 1 keer proberen. Lisa Kisto met Jere vanuit de studio hier in de Westerrijn. Ja, dat weet ik net. Ik denk het net op dit moment, dus dan wachten we dat even aan. We kwamen correct bij Gjaldo Weilet. We daar nog heel even weer rondblikken op Dantumediel. Want we gaan het al wat gewoon over de eerste uitslagen. 10% van de 46 is steld. Dus dat betekent dat er ongeveer een opkomst is van 56%. Laten we nog eens even naar Fjouwer Linsje naar de gemeenteraadsverkiezingen van Dantumediel. Hoe toen de zitverdeling ervoor stier. CDA, wie daar toen de grootste partij, die scoorde maar liefst 5 zitten. Gemeentebelangen Dantumediel, hier daar 3 zitten. Sociaal links, hier daar ek 3 zitten. En de ChristenUnie, die pakte daar ek 3 zitten. Dat wie dus mooi in evenwicht. Dan de FNP, die scoorde daar 1 zit. En als we dan naar de volgende kaart gaan, SGP, al heel lang trouw hetzelfde gevolg. SGP 1 zit, ek daar. En VVD, ek daar 1 zit. En ik daar zorgen we een nieuwe partij, die wie er vorig jaar natuurlijk nog net bij, dat wie de BVNL. Dus ik voor hun zo het budget te kennen dat we voor het eerst daar ik BVNL als onderdeel ha in de gemeenteraadsverkiezingen. Jantine, wat zorgt er vooral op de socials al voorbij komen? Wat zorgen we daarop? Ben er al dingen die mij opvallen op dit moment? Ik zie het even wat te zien en het is angstvallig stil bij de gemeente zelf. Ze sturen snel en dan eens een foto van een van de stembureaus bij de uitslagen, wat we correct in Dokkum hebben. Maar voor de rest houden ze haar ambitie stil. Ik denk dat het komt omdat ze haar daar wel aardig druk hebben met de spanning en echt wachten op de uitslagen. Ja, ik zie hem correct even in beeld. Ik heb even gezocht op hashtag GR22. Dat is vanzelfs de landelijke hashtag die een soort broekt wordt. Ja, daar zul je landelijk een soort politici die het stemd hebben. Een soort stembiljetten. Ja, mensen die binnen toch wel heel erg maar dwaande. En dat verneem je om je heen. Als je het juster en manje door de stad doen, dan jij je dat een soort mensen in het roer hebben. Maar dat zul je dus ook op de socials waarom mensen houden haar daar toch wel mooi dwaande. En ik denk dat mensen, ik wil heel benijd binnen hoe die uitslagen eraan zijn uitzuggen en wat dat ik voor haar een budget. Ja. Helemaal goed. We houden het in de gaten. De socials, wil je meer weten over de verkiezingen, kun je dat ik via onze website volg je rtvnof.nl en ik onze app en Facebook en Twitter kun je in de gaten houden. En daar brengen we extra volle mogelijk nice over de gemeenteraadsverkiezingen van 2022 op deze 16 maart 2022. Een prutte onderwerp moet er altijd bepraat worden in de lokale gemeentepolitiek. En de lokale gemeentepolitiek die had het over de lietse dingen, net dus over de grote landelijke onderwerpen. En dat is eigenlijk het mooie unieke van die
gemeenteraadsverkiezings. En als je denkt, ik weet net helemaal of dit nou wel een partij is die of uitviert wat ik graag wel wil, ja, dan moet je misschien zelf maar een partij oprichten. Ik zie het dus in een van de reportages die wij maken hebben. Die ben ik nou zo hut en kwijt. Dat is een nieuwe partij in de Achterkarspelen. Daar is het. De PVV, dat is een nieuwe partij die daarop gericht is. Daar kunnen we 2 personen je voorstellen die toch van als het net de idealen binnen bij de partijen waar wij vergonnen, dan pakken we gewoon zelf een partij die het beste bij u past. Gaan we die oprichten en proberen op die manier mij te dwan onder de gemeenteraadsverkiezings. De nieuwe partij in de Achterkarspelen, de PVV. Politiek is voornamelijk mensen die het om koehandel doen. En die het onder het mom van compromissen sluiten toch een heel soort ideale varen litten, waar de kiezer wel op stemd had. En daar ken ik heel min over. Dat eigenlijk in mijn optiek de kiezer wat bedrogen uitkomt. Er is op de wezenlijke punten geen verschil tussen de partijen, met uitzondering van de PVV. Ze conformeren zichzelf uiteindelijk alle keer onder elkaar en aan Rutte. Dat hebben we de oude Ronde Fjouwer hier hebben we dat zien. Ze staan op plak 1 en 2 op de lijst van de PVV in Achterkarspelen. Harry en Jeffrey Graansma van Boelenslonen. Together willen ze een soort verhoring in de gemeente. Maar hoe gaat die geerwerking als hij en zoon? Ja, wat mij betreft gaat dat super. Ik zou er eigenlijk eerlijk zijn alleen nog maar voordeel in. Want ja, kwarte lijntjes natuurlijk binnen een fractie, want we werken nu al meerdere jaren in de politiek, together. Ja, ik onderschreeuw dat. Jeffrey die rent in feite al volle langer mee. Hè? Dus Krekers komt er nou om een hoekje, maar dat is net zo. Want Jeffrey die is al 4 jaar lang is er commissielid en eerste opvolger in de steden. Dus hij is eigenlijk heel tijd al meer rechterhand geweest om het zo te zeggen. En hij is daar ontzettend in groeid. En wat ik zei, ja, we kennen wel een stiepje. De Graansma's komen van Boelenslonen. Bij de verkiezingen van Fjouwerlien waar de PVV daar de op grootste partij. Ja, in Boelenslonen, we weten dat er wel een soort PVV-aanhangers binnen ik. Dat is wel meer gemiddeld dan dat je zorgen naar je oren dwarp enzovoort. Dus wat dat betreft is het super. En ja, ik denk van dat ze wel behechten binnen dat we hier zien zetten in de gemeente natuurlijk. De oude periode hier de PVV met Harry Graansma maar 1 zit in de rieën. De meeste doelstellingen binnen daarom net behellen. Daar hoop je de kandidaten nou verhoring in te brengen. De wezenlijke dingen, zoals hoe maken we verder met democratie, hoe maken we verder met de onhaalbare, onbetaalbare klimaatdoeleinden, ja, dan staan wij toch echt alleenig. Als we stijgen in het aantal zetels, dan ben we sowieso tevreden. Alleen we willen natuurlijk echt invloed krijgen. Dat is wichtig. We willen echt dingen verhoren in de gemeente. Dus dan pas ben we tevreden als die oorpartijen ik echt naar u serieus nemen. Dat er een aantal stemmen opvallen, werd er het zei. Maar Sint-Waan in ieder geval in de rier komen in de PVV, dus de nieuwe partij daar. Ja, we hadden het contact met de 4 verschillende gemeentes waar wij voor actief binnen. Noord-Friesland, Dantumerdeel, Achterkarspelen en Tietjerksterdeel. Ja, we bezochten correct al even contact te krijgen met Tietjerksterdeel. Lisa Teken, maar die zit er voor u. En ja, Lisa, hebben wij al contact met die? Nee, wij jaren Lisa Wol, of in elk geval wij jaren de Roes op de achtergrond. Volgens mij ben ze derk maar de eerste verkiezingsuitslagen ondergang. Ja. Maar Lisa, je hebt u nog net, dus we komen aansneven waarbij hebben we om. Helemaal goed. Ik zeg wel, daar staan al de eerste uitslagen misschien al zelfs, of een voorlopige update vanuit de gemeente der van Tietjerksterdeel, waar Lisa staat. Ik zal hem er een bij pakken, inderdaad. Tietjerksterdeel die het op Twitter even een foto deelt van de eerste uitslagen. En daar zie je toch wel dat de FNP daar groot is. En ook BVNL, die heeft er in de eerste verkiezingsuitslagen al best wat stemmen. Ja. En het CDA is heeg, ja, en D66 die bleef hier in de eerste uitslagen in elk geval een beetje achter. Dat is toch wel bijzonder, hè? BVNL, dus toch wel een prutte stemmen, zat te zien. Ja, en dat zeggen we natuurlijk in Dokkum ook al. Dat we dan in je stembureau, maar daar voelt het ook al op dat de partij BVNL aardig wat omheen is. Ja. Dus we zijn benieuwd wat dat voor de rest van de uitslagen betekent. Het is natuurlijk nog maar een fractie van de stem die binnen is, want alles wordt op alle stembureaus telt, bij elkaar optelt, terug nog niet een centraal plak binnen de gemeente. En zo nou komen er dus updates en via alle kanalen komen ze binnen en proberen dat ik zo goed mogelijk bij hem thuis te brengen.
Een van die stembureaus stonden we bijvoorbeeld even schenken. Dat is het stembureau in de gemeente Dantumadeel. Het stembureau van de Westereen. Hoe belangrijk dat het werk is om die stembureaus te bemannen, dat kunnen we zien in deze beelden. Ik heb altijd over de ouderen, over de ouderen vandaag, zeg maar. Maar de jeugd, dat is de toekomst van deze gemeente. Dus we vinden het belangrijk dat de jeugd het stemmen. Politiek liekt het voor jongeren soms een ver van mijn bedshow. Maar het gaat harden ek aan. Jonge Rijnwerkers Joshua en Rianne gingen waars te midden bij stembureaus Del om het peteer aan te gaan met Jonge Rijn. We hadden heel weinig spotten. De tijd is natuurlijk echt een beetje beginnen van de media. Dus we moeten naar herinneren roeken. Maar vorige week hebben we ook al wat in. Maar de verkiezingen op school met de Ruisroekers. Dus we hopen dat ze daar gewoon een beetje komen. Krek naar lunchtijd waard het in een druk in dit stembureau in de Westereen. Vooral oude Rijn, maar er druppelen ook heel diep meer jonge Rijn en jongvolwassenen binnen. Zeker bij de gemeente, het has het gevoel dat het is vooral belangrijk, want er has veel meer invloed. Er veel minder stemmen, dus dan vind ik het wel belangrijk. Ik zit in Grijnsomsgevallen, dus dan bij mij ben er bijna iedereen stemt wel, maar jij kan nou meestal niet gewoon net stemmen, omdat ze maken hun net vol uit. Ek burgemeester Agricola van Dantumadeel nam polshichten. Ek hij merkt dat de opkomst onder Jonge Rijn achterblijft. Ze is al hier van, zeg maar eens wat ten oosten gebeurt in de Oekraïne, wat vrijheid is. Nou show wie ik wat vrijheid wurg is. En er zijn heel veel mensen die de oorlog nog mee maken, de oudere generatie, maar de jeugd net. En in ieder geval, en we zeggen ik nou, dat de jeugd het wat oud lid. Maar wat dat betreft is nog geen jonge oren, dus we hopen dat op de einde van de middag een soort jeugd ik nog hun stem uitbrengen gaat. Dus voor de jeugd vooral stemmen, stem snel en op de partij die goed bij die post. Mooi bezien dus dat de jeugd ook op die manier goed aanmoedigd wordt en goed belutsen wordt bij het stemproces. In het stembureau van de Westerijn wie dit. Ja, en dan heb je nou eindelijk contact met Lisa Tekema. Die stiert nog steeds voor u in Burgum, het Tjerkstere deel. Ja, Lisa, we zeggen het krijgt al de eerste uitslagen, die zijn een beetje bekend. Hoe is dat daar ontnota wat van? Ja, groot gejuich van verschillende kanten en vooral van één kant. Want naast mij staat Nienke Koopmans en die zei correct al, ik ben uit de schroeven. Ja, vertel, waarom? Ja, waarom? We staan nou als derde partij. We zijn als binnenkwam. En we staan nou derde, na FNP, CDA, krijgt zien we nog tweede. Dus ja, ik ben echt uit de schroeven. Je hoopt hier wel op, maar boven alle verwachtingen. Dus we binnen nog net. Er moet nog heel veel stembureaus komen, maar het lijkt het heel best. Ja, heel blij mee. Het eerste begin eerder inderdaad. Enige idee hoe ver dat terugkomt? Wij hebben wel echt een naaigeloed. Nieuwe partij, jonge mensen, dus echt frisse wind. Ik denk dat mensen daar wel aan het binnen. Ja, en toch wat er de afgelopen 2 jaar gebeurd is, dat mensen toch wel het gevoel hebben van de koers die we hebben nou op dit moment, dat gaat toch niet goed. En dat mensen toch ergens anders verkiezen. En daar ben ik echt heel blij mee. Ja, en een jonge ploeg, zullen de jeugd ook gewoon spreken? Ja, zeker weten, ja. En al die jongeren die op een list staan, die hebben er net al een bij gescoord, steeds maar. Want het is best wel lastig soms om rietsleden te krijgen. Maar die hebben zich al uit hunzelf meldt. Ja, dan krijg je natuurlijk een enorme drive en gedrevenheid. Dus ja, het enthousiasme spat er heerlijk. Dat wie ik te zien hier in de zaal, inderdaad. De jongen begint goed voor je. Nou achter hoe leunen? Nou ja, het is vol spanning. Wacht je hoe het er echt uitzien gaat. Dus, maar het eerste gevoel is heel goed. Ben je nou al tevreden of hoop je hem op meer? Ik ken altijd meer bij. We staan correct te wachten en ik hoop dat we dat weer omkrijgen achter de FNP. Ja, absoluut. En dan gaan we echt vol gas richting het college. Dan willen we echt mee praten. Ja, we gaan wethouder kleersteen, kandidaat. En kreeg ik gewoon wat lacherige opmerkingen van, nou, je bent wel heel van de muziek uit, maar nee, we willen echt aan de bak. Ja. Nou, wens je hem heel veel succes en volgens mij komt het helemaal goed. De jongen kan nou al net meer steken van je. Nee. En wat er nog gebeuren gaat verder. FNP tot nu toe nog de grootste, dus de zijn we aan even jaren. En wat er verder nog komt, ja, we zullen afwachten.
De Jon is nog maar een paar uren en toch is de Jonne nog lang. We zullen het zien, altijd zo bloot, als u de schroeven bloot, of dat er misschien nog meer bij komt, of dat het toch nog wat aanneemt. Lisa Terkema vanuit het gemeentehuis in Tietjeksterdeel, Burgum is dat. Wij gaan naar Dantumadiel, naar Damwart. Gjeldo Sietsma staat er nog steeds voor u. Die staat daar met de listloeker van de partij, die al een aantal verkiezingslangs, denk maar een beetje een steady koers had. Inzet bij de vorige gemeenteraadsverkiezings. En misschien wel een nieuwsgierige vraag of zij het vertrouwen had dat dat nog steeds zo blijft. Ja, klopt het. De SGP is een partij dat je namens mij in de ieren en zien van de gemeente zit. Hier van de weinige, de enige gemeente in Friesland en dat de SGP nog erin zit. Nou ja, ze hebben nu weer 1200 seconden, jochen en jochen stem van nota. Ik praat nu even met heer Kooistra om te zien hoe blij binnen jou met deze opkomst. Nou, ik ben erg blij met de opkomst. Zo'n vergelijking als voor jou weer alleen. Dus daar ben ik echt wel tevreden mee, denk ik. En ja, nu ben een aantal stemmen telt. We zijn op de helft van het aantal van jou weer alleen. Dus ik denk dat we wel lichtelijk tevreden zijn met ons Safir. En ik zei het direct al, de SGP is een partij die hier nou haast in de bakstien van de gemeente zit. Dantumadiel is een christelijke gemeente. Je mag hier nog altijd voet onder groen dus. Ja, al heel lang hè. Al van 1931. Dus eigenlijk elke keer, ja, zo lang zitten we gewoon. Ik ben nooit goed geweest. Hadden ze nou dan eens een keer een tweede zetel aan. En ja, we hopen je een beetje wel op nou een tweede zit. Dus ja, waar wit. Je hoopt op het tweede zit inderdaad. Nou, sowieso is het voor jou de eerste keer dat je in de rier komt als je een zit krijgt. Je gaat het stokje oernaam van de heer Bakker. Hoe is dat dat je nou misschien hier in de rier komt? Nou, het begint wel steeds meer te kriebelen natuurlijk. Van, ja, ik kom er steeds dichterbij. Dus, maar straks zei ik hoop op een tweede zit. En dan, ja, omdat ik echt nee ben, hoop ik dat we gewoon bij z'n twaalf nee binnen kennen. En dan kan ik met de taken wat verdelen. Het zou mooi wezen te menen. En is dat een nadeel voor jou om nee te wezen? Ik bedoel, partijen hier hebben een gezicht dat heel veel mensen wel kennen. Die denken van, nou, daar stemmen we weer op. Jouw gezicht koen ze misschien nog net. Is dat een nadeel? Of? Nou, we hadden overhand hier heel wat zichtbaar proberen te maken in de gemeente. Dus ik hoop dat het inderdaad lukt is. En dat de mensen en mijn gezicht ik zien had. Dus ik hoop wel dat het dat geholpen had. Nou is de SGP de enige in Friesland hier in Dantumadiel. Hoe verklaar je jou dat de mensen hier in Dantumadiel nog altijd zo onhingen? Nou, we hebben best wel te maken met een prut het zergelijke mensen. En dat is wel een groot gedeelte de onhang van de SGP. Ik van de CU, maar ik van de SGP. En ik denk dat dat wel meespeelt. In de rest van Friesland heb je dat hier en daar wel wat minder. Op de gemeente met groter, dus dan mag ik meer stemmen helden. Zoals Smellingeloon, die had voor jou alleen ik bij die in. Maar hier gewoon te weinig stemmen. Want dan moet veel meer stemmen hebben om een zetel te krijgen. En dat is gewoon een slag en dat is gewoon jammer. Maar als er binnen wel SGP-stemmen is in heel Friesland. Maar ja, voor een gemeente zit, is dat gewoon te weinig. En dat is heel jammer. En nou ja, een groot onderwerp hier in de gemeente is de opening van de winkels op Snijn. Jim zei van nee, dat mag net. Die winkels die gaan op Snijn net open. Maar is dat nog wel van deze tijd? Ik bedoel, als ik meestal hier kom binnen wel voor een winkelopening op Snijn. Kun je dat een beetje met de tijd mooi op? Nou ja, het is over net met de tijd mij natuurlijk. En ik vind niet dat het altijd hoeft. Hè? We hebben een standpunt. Eén ding dat het gewoon heel helder is. Dat wij gewoon de Snijnsrust bewaren willen. Dus ja, daar wil ik net onttorgen. En dat verwachten dus achterban ik helemaal net. En de dingen dat net in dat verwachten van elke SGP. Die zei van ja, de Snijns is gewoon de rust daar. Geen werk, maar wel juist de gang naar het cerken en meer tijd met het gezin. En ja, orencontacten misschien lezen kennen. Maar het gaat erom om nou ja, de opdracht die de heer mij had om de Snijn juist te bewaren. En daar is waar ik ze voor. Zo mag het hebben van een hele nou ja, steady achterban die hier al nou, voor SGP stemt toen je zit. Ja, ik. Maar ik heb wel het oriënteerd terwijl we op straat zijn dat mensen zeggen ja, die Snijnsrust dat mag we echt bewaren. Dat is hier nog uniek en dat vinden we mooi. Ja, en ja, waarom zo'n zulke mensen dan een stemmen kennen? Eigenlijk is het misschien net ergens. Maar ze vinden het gewoon wel belangrijk dat er iemand daar is om te rusten. En even het werk deel te lezen. En net heel de tijd 24 uur zo'n dagen in de week maar bezig zijn. Dat is gewoon voor heel veel mensen wel belangrijk. Nou ja, hier is het in elk geval nog lang geen tijd voor rust. Hier blijven we nog even scherp de uitslagen bijhouden. Ze zien of het
voor SGP slag het om een zit te krijgen, misschien 2, zoals de heer Kooistra zelf hoopt. Dat horen we hier nog even in de gaten. Ja, dankjewel Gjaldo. En we komen vanzelfs letter op de joen weer even bij die waarom. Dan gaan we even rond naar Mats Gies. Die zit voor u in Boetenpost, gemeente Acht-Karspelen. Ja, Mats, de eerste uitslagen ben daar ook al binnen. Hoe is de sfeer daar nou? Ja, de eerste uitslagen die binnen inderdaad je niet correct bekend maken. Het ging allereerst om de uitslagen van het betierde stem van Mandje en Tiesje. En daarna om de uitslagen van de stemdruk die tot de gemeente Rieten had gehoord. Nou, daaruit kwam dat in dat geval het CDA op mij Romme Oorstoon woen had in elk geval. Het gaat daar natuurlijk nog maar om een heel liets percentage van de stem. Maar die strijd van het betierde stem en van de stemdruk, ja, die had het CDA won. Nou, de oren van Joert eigenlijk, de stembureaus die Joert iepen wienen, daar ben ik de eerste uitslagen van bekend. En laten we allereerst eens even in Twiesel zien. Daar binnen in totaal 428 stemmen uitgebracht. En daar is mijn grote marge de FNP de grootste partij worden. De FNP voor eerst dus de grootste in Twiesel. Nou, dat zal vanzelfs alles te krijgen. En mijn partijlid Tjibbe Brinkman van de FNP, die vanzelfs in Twiesel wennet. Het CDA volgt op Romme Oorstoon op plak 2. Dan gaan we naar Stiensgeer. Daar had de FNP ook de won. Maar won mij een wat lietsere marge als in Twiesel. Het GBA en CDA volg je op plak 2 en 3 daar in Stiensgeer. En zitten vrij dicht bij elkaar. En dan hebben we ook nog de uitslagen, de laatste uitslagen die het op nota binnen uit de oude Rabobank hier in Boetenpost. Nou, en daar is van de zo'n 121 stemmen die het uitbracht binnen het CDA de grootste partij worden, volgen toch de ChristenUnie. Dus dat binnen op nota de uitslagen die het binnen. Als we even over de totaliteit zeggen van alles wat op nota bekend is, alles wat op nota telt is, komt uit naar voren dat het CDA daar bovenaan zit op nota. Dus dat binnen op nota de eerste uitslagen hier uit Acht-Karspelen. En dat ben aardig wat cijfers. Ja, kies nou ik al vernemen dat de partijen daar juichen of ben ze alle jaar nog ambitie behouden? Want er maakt vanzelfs nog aardig wat stem binnenkomen. Hoe reageren zij daarop? Nou, er zijn al best wat partijen en kandidaat-rietsleden onwezig hier. En het is inderdaad zo, als we even een beetje de sale in zeggen, dan zie je daar aan de eind het podium en met een groot scherm, een interactief scherm. En daarop worden die uitslagen zo nou en dan aan de sale presenteren. Nou, en als er dan zo'n uitslag bekend is, we jaren nou toevallig op de achtergrond weer een loodje dat er weer in aankomt. Maar ja, dan wordt de hele sale daarvan op de heg gesteld. En dan Jestek, bij de partij die het won had, wel aardig wat gejuich opkomen meer. Nou, binnen van de ene partij van zelfs meer mensen aanwezig als van de andere partij. Dus dat wisselt een beetje. Maar het wordt toch al wel viert. Ook al zitten we nog in een betiid stadium. En volgens mij komen er op dit stuit uitslagen binnen. Dus ik zou zeggen, laten we daar even naar hartje. Dus in ieder geval gaan we ook meteen maar gewoon een taakje opgezet. Wat er dan gebeurd is. Tillenhoers, kort vertellen. Nou, je zult in totaal 804 stemmen uitbracht. 12,4% opkomst. En nou, dan wil ik nou even zien wat er Bart is in Kort vertellen. En we gaan Tillenhoers, Joert, 16 maart 2022, de dag van de gemeenteverkiezingen. Uitslag. Ik zei het even niet, dit is niet dit is niet helemaal. En dan natuurlijk nog meer te keren. Maar de partij en FNP, daarachter komen GBA, ChristenUnie, CDA, hierbij PvdA, voor de democratie, GroenLinks en dan VVD. Dat is de vierde derde. En ik weet straks natuurlijk even een tussenstandje en hoe je er zit. Ik zit er even daar in de groep, absoluut vervelend, Suze, of van Suze, de groep, en dan weer inzoomen op de groep aan en dan zullen we even wat er gebeurd is. Binnen de uitslagen nog bekend maakt, we gaan nu naar Droegeham. Dat is de volgende uitslag die hier binnenkomt.
60,2% de opkomst daar in Droegeham. 56%. Dus dat wordt en is heel efficiënt, want daar gebeurt is in Droegeham. Tuin mensen stemmen VVD, daarachterom GroenLinks, daarachterom de P van de A. Fjouwerlien wie het CDA, de grootste partij in Droegeham, met 363 stemmen. Volgen toch de ChristenUnie en de FNP. Laten we zien of dat dit hier ook weer het geval is. FNP, dan hebben we ChristenUnie en dan is ja. Ik dit hier in Droegeham, maar afstand toch wel de grootste partij, het CDA, wat nota, volgen toch de ChristenUnie. Ja, maar nee, dat maakt niks. Dit is een harde organisatie aan het doen, hè? Ja, en dan de roze ging het zoeken. En wanneer het niet maken, als alles zegt, die zoekt en dan kijkt. Zo dadelijk dan sjoggen we weer om bij Manschies in Achtkaspen. Boetenpost, daar staat hij en de uitslagen van u te volgen. Kom wij weer een stukje mee dan wat is Friesland, naar Dokkum, naar de IJsherberg, Auke Bosma. De uitslagen komen steeds meer binnen per stemkantoor, per stembureau en ik zelfs per dorp. Hoe is het bij jou op dit moment? Ja, ik maak zeggen, Bouke, het is echt wel een verkiezingssfeer. Het is krijg van corona liep het een beetje voorbij. Het is nou krijg net een rikkerige seel, maar het is wat schiemerig. De meesten die hebben spanning hoe wat er gebeurt. De eerste voorlopige uitslagen binnen natuurlijk. Dus het is eigenlijk vind ik wel een mooie sfeer hier in de IJsselberg. Maar ja, dat geldt net voor alle partijen. We hebben nu ongeveer, dan maak ik even op het scherm zien, 22 van de 54 stembureaus hebben gehad. Daar is stelt weer vooral wel de lietsere stembureaus, maar ik zeggen. En wat er uitpiekt is dat de FNP en vooral SIN het heel goed doen. Het percentage is van de FNP 24,4%. Een stijging van, mag ik zeggen, 9 en een heel. En SIN heeft er 18,8% en een stijging van 6,4%. En een partij die het net zo goed doet, met 14,1%. En dat is een delgong van 8,8% is het CDA. Eigenlijk is dat wel een flinke klap. En ik heb bij me staan de fractievoorzitter van het CDA, dat is Geertje Skoorstra. Geertje, ja, ik zeg maar heel eerlijk, het lijkt het wel een beetje op een dreun van je die je meer krijgt in wat eerst. Wat vind je? Nou ja, dat is wel de... Ik denk wel dat je dat wel steeds een keer, een dreun. Maar wij zijn nog steeds wel de tweede grootste partij op dit moment. En dat vind ik toch eigenlijk wel weer een heel vertrouwen dat wij in ieder geval een lood hebben in deze gemeente. En dat we in ieder geval terug in maaien met onze mooie speerpunten. Ja, ik onderbreek je. Dat mag je natuurlijk zeggen als fractievoorzitter, dat snap ik. Maar San Delgong wil je meer jarenlang alleen regeren, zo kan zeggen. Het CDA-bal werkt in wat eerst. En dan San Dreun, waar zit dat hem in? Ik denk voornamelijk in wat er landelijk is gebeurd. Dat segment wat ergens afspelen, daar hebben wij ook last van. Dat merkten wij ook op straat in de campagne. Waar wel hele mooie gesprekken viert. Maar ja, dat is eigenlijk te weinig om iedereen nog over de streep te helpen. Ja, waarom kan je dat lokaal dan net oerbrengen op de kiezers? Omdat men ons blijkbaar net ziet als een lokale partij. Wil dat we dat zeker wel binnen. Ik kom hier uit de gemeente, uw hele lijst komt uit de gemeente, waar best wel lokaal is wat. Alles uw speerpunten binnen lokaal. En dan is het, maar krijgt werd het vertrouwen niet zit, dan dat zult wezen. Ben je naar je listloeker? Rekken je dit zelfs aan? Nou. Er mag natuurlijk nog uitslagen komen, maar ja, hoe viel je eronder? Ik kan me vaststellen dat dit een fikse teleurstelling is. Nou, die teleurstelling die ik van het Simmerijs al. Dat ik echt, dat mijn eigen partij zegt van nou, waar ben je nou mee bezig, waar willen we nou? Maar ik dacht wel, het CDA had een krachtige basis. En die basis is heel belangrijk voor mij persoonlijk. Dus dat wie voor mij een drijfveer om me in te zetten. En om in ieder geval het CDA loert hier in deze gemeente jaren te lid. Want dat is echt belangrijk. En ik hoop echt en dat kennen we nog steeds. We zijn de tweede grootste partij. Dus, ja. Dat zal, dat zijn je krijgt ook al. Maar vanuit historisch perspectief hebben we hier altijd regeerd. Het CDA-balwerk hier in wat eerst, dat liep het en masse aan te brokkelen. En als ik het zo even sjog op het eerste tegen en als het net is mij corrigeren, zo'n FNP en SIN wil mij zien beiden het lokale regeren voor me kennen. Zat de verkiezingsuitslag er nooit zit, dan is dat zeker zo. Maar
wij hebben altijd ons constructief opgesteld. Dus nou te zeggen van het weer een CDA-balwerk en het CDA hiet helemaal voor het sezen, dat is absoluut net weer. Er zijn een heel soort mensen niet op je stemmen en dat is nou net meer het geval. Klopt, dat is een juiste conclusie, ja. De rest van de joen, hoe zie je dat in? Somber? Net helemaal. Ik verwacht van een aantal stembureaus toch wel nog een positief resultaat. Ja. Maar we zullen het met mevrouw Schoorster zullen we het afwachten. Het CDA staat er hier net goed voor, kunnen we wel stellen. Zing je het heel goed, dat het vooral in Dokkum en Kalm heel goed. Daar komt een prot van een kandidatenlijst bij, dus dat is misschien ook wel wat logisch. Het FNP doet het fantastisch en dan mag ik misschien nog even zeggen bij de MWA de Dobbe in Ajem. Hier het FNP 49,9% van de stemmen, dus haast de absolute meerderheid. Dus dat is wel een heel opvallende uitslag. Dus we wachten de rest van de journaal en de sfeer zit er hier aardig in. Dank u wel, Auke Wietse vanuit Dokkum, gemeente Noord-East-Friesland. En wij komen aan zo vanzelfs weer bij die waarom. De jongen die door het terug en de uitslagen komen steeds meer binnen. En hoe meer uitslagen dat er binnen, des te completer wordt ook de einduitslag. En dat moment is al zo vierde. Bij de gemeente Dantumadiel, live vanuit het gemeentehuis in Damwoudt, is daar alles al teld en komt door enkele ogenblikken de einduitslag. Dus dat wordt heel spannend voor alle partijen daar. Gjaldo Sietsma staat daar voor u en neemt u mee naar de einduitslag van de gemeente Dantumadiel. Daar gaan we. Klopt inderdaad. De achtergrond Barger Mastro achter Midel in. Hij zal nou onkundigje wat de totale einduitslag is. Laten we even een mooi hartje. Hij kent ik los een microfoon en hij heeft zicht op het scherm. We zijn al jaar ook Rieselijk beleid, dus ik zou zeggen, laten we net te lang meer wachten. Ik jou het woord aan jou, burgemeester Agricola, van de einduitslag van de verkiezingen voor de gemeente hier in Dantumadiel. Ja, beste mensen, eerder dan verwacht. Wat heb ik te maken zien? Dus dat de stem van Mandy en Tiesje geteld werden. Dus we hoeven alleen nog de stem van jou te tellen en alles bij elkaar opgeteld in een einduitslag. Ik wil benadrukken, dit is een voorlopige einduitslag. Want morgen worden alle stemmen in de sporthal teld, ik op persoon. En Mandy wordt het procesverbaal, definitieve procesverbaal opmaken. En dan is de uitslag ik definitief. We hebben een mooie campagne gehad. Een respectvolle campagne. Heel erg blij om. En wat dat betreft zit ik, dat is een compliment aan Jim. Een compliment aan alle partijen. En dat is ik een applaus gewurg. Dan zal ik je net langer die spanning houden. Wij gaan los. Dan beginnen we bij de VVD. Met 256 stemmen. BVNL 496. De SGP 151. De FNP 809. Gemeentebelangen 1258. De ChristenUnie 1287. Sociaal Links 1608. Yes. Het CDA 1941. En dan de voorlopige zetelverdeling. Ik begin bij de leegste, dat is de VVD. Het geen zit in het nieuwe college. In de eerste zetel. De eerste zetel. Dit is inclusief restzetels, voorlopige restzetels. VVD komt net bij waarom. BVNL, 1 zetel. SGP, 1 zet.
De FNP gaat van 1 naar 2. ChristenUnie bloot op 3. Sociaal links bloot op 3. Gemeentebelangen bloot op 3. En het CDA nog iets van 5 naar 4. Dat is de voorlopige uitslag, beste mensen, van de gemeenterieverkiezingen 2022 in de gemeente Dantemerdeel. Genoeg stof tot napraten. En dan doen we allereerst even met de listloekertje voor. Dan wil ik graag eerst de listloekers van alle partijen graag even naar voren hebben. Even graag een moment van stilte. De einduitslag dus van de gemeente Dantemerdeel is binnen. Dat is toch wel bizar snelgang. Waarschijnlijk een van de eerste gemeentes, denk ik, van Friesland. Ik heb de socials wat in de gaten houden en ik heb nog geen gemeentesjoen op. Vanzelfs een Pewaard-eiland, nou, die toch vrij vlot maar de uitslagen kwam. Ja, is dit toch wel de eerste grote gemeente in Nederland die het echt de daadwerkelijke einduitslag heeft. We weten nou vanzelfs dan de partijen in de zitten, ja, waar dan krijgt, daar komt te zitten en waar dan krijgt de meeste stem het. Dat ligt nog even op een wachtzie, dat komt de komende dagen. Maar voor de partijen kunnen ze in elk geval of juichen, ja, of mooie teleurstelling naar deze uitslag zien. Ja, SGP had er zit, wat we van de Jonne Ekkel jaren, daar hopen ze natuurlijk heel erg op. Dat is natuurlijk lukt. BVNL, de nieuwe partij, krijgt een zit, dus mij dan in de lokale politiek in Dantemerdeel. VVD zeggen we net weer waarom dus, begrijpen we. Die gaat geen zitten opredden met de stem. En die gaat in absolute stem nota de minste stem krijgen. FNP dus 2 zitten, maar 800 jonge stem. De gemeentebelangen 3 zitten. De ChristenUnie 3 zitten. Sociaal links 3 zitten. En het CDA moest voor 4 weer waarom gaan. Hier we Agricola de burgemeester al zitten. Ja, dat is toch wel de eerste uitslag die er al is. Laten we nog eens even zien naar een van de problemen die er misschien wel op tafel liggen bij Dantemerdeel, die de nieuwe gemeente die het aanpakken moet. Want er is nog wel wat te doen in Dantemerdeel, waar ze dus mee aan de bak moeten. Welke partijen zorgen er samen voor dat ze de wethouder in ieder geval leveren maken? Hoe wordt de coalitie samensteld en waar komt voor die zware taak te staan? Een van die problemen in Dantemerdeel waar de burgemeester zelfs zich heel hard voor maken had en een oproep verdienen hij is de aanpak van de drugsproblematiek. En dat is een taak die denk ik in de komende 4 jaar hier echt wel bovenaan leidt. Dus bijen die eronder zitten, weer naar de bliksem. En dat wil we net. Stellige woorden van burgemeester Agricola van Dantemerdeel. Hij maakt hem krutte zwargen over het toenemende gebruik van cocaïne onder jongerijn. Tieners beginnen in die regio namelijk heel tijd jonger met het broeken van drank en drugs. Dat merken ze ook bij het jongerijnwerk van Dantemerdeel. Het begint meestal bij softdrugs, wiet. Maar naarmate ze ouder worden, dan gaat het echt naar harddrugs. Ik denk dat het met name komt omdat het al de laatste jaren vooral heel lastig is voor de jongeren om een eigen plekje te krijgen. Rianne is correcte Mannelien begon als jongerijnwerker. Op het stuit is ze vooral dwaande om paadwiers te worden in haar werkgebied. Het is vooral het eerste contact is heel erg belangrijk, maar dat kost iets. Het is net zo dat het de eerste maand het vertrouwen er is. Zodra ze uw gezicht wat kennen en het eerste contact wat West had, dan zullen wij ook zien dat er steeds meer contact vanuit de jongeren echt naar uw stad zal komen. Het ontbreken van een eigen honk zorgde ervoor dat jongeren in groepen op stritten omhingen. Benaming groepsdruk en verveling zorg je ervoor dat tieners experimenteren met drank en drugs. Het implementeren van eenzelfde systeem als in Iersloon zou het probleem aanpakken moeten. Wat ze daar concludeert hebben, en dat zie je eigenlijk ook wel, is dat het aanpakken van jeugd op hun gedrag, aanspreken op gedrag, zodat het gewoon net helpt. En wat dan wel heel goed werkt, is zorgen dat de omjouwing waar die jeugd opgroeit, dat die goed is, dat die veilig is en dat er een omjouwing is waarin het net normaal is dat die jeugd drugs of alcohol gebruikt. Op scholen al beginnen met voorlichtingen ja, en echt preventief werken. Wij willen graag zien laten dat wij er van binnen en dat wij naast hun staan in plaats van erboven. En net maar het vingerlijke gaan wezen, maar meer naar het verhaal erachter en waarom ze bepaalde dingen doen en ze daar zo goed mogelijk begeleiden.
Ja, dat is dus een hele opjefte die de komende tijd leidt. En dat is dus de taak aan de nieuwe gemeente die het werk van de einduitslag. En dan moeten we er natuurlijk hier officieel bij zitten. De voorlopige einduitslag al bekendmaken is. En dus een van de eerste gemeentes van Friesland, in ieder geval van die Johan Wurden is. Morgen wordt alles nog geteld. Dan komen echt de rapport naar de vakkenstem. Dus dan kunnen we zien welke persoon op de list de meeste stemmen kregen had van de inwoners van de gemeente Duintje-Meerdeel. Nog één keer even, dat we de koert in een oersje gaan. Nog even de zitverdeling. Zat het in de gemeenteraadsverkiezing van 2022 de uitkamer is. En we gaan ze op de volgorde. Zat het bij de gemeenteraadsverkiezingen van 2018 weer. Dus dan zullen we de verscholing zeggen. CDA, die zeggen we dus staan op 4 zitten. En die gaat dus naar Fjouwer. Die moet er inleveren. De gemeentebelangen van Duintje-Meerdeel, die staan dus op 3 zitten. En die horen ook 3 zitten. Dan gaan we naar Sociaal Links. Die stieren op 3 zitten en die blijven dus op 3 zitten staan. Dan gaan we naar de ChristenUnie. Die hier genoeg stemmen toen voor 3 zitten en blijven nou ook op 3 zitten staan. En de FNP die hierin zit. En die zullen we toch profiteren, want die gaat een zit omheeg. Dus dat is toch wel een compliment, denk ik, voor de campagne. Daar zullen we naar de volgende partij, de SGP, al jarenlang een stille en stabiele kracht daar in de gemeente die het hierin zit en blijft er in zit houden. De VVD hierin zit en daar wordt dus een zit inleveren, want dat is 0 worden. De VVD, de oranje kleurenpartij, zullen we daar dus de komende 4 jaar hier net voor waarom. En BVNL hier we dan, de nieuwe partij, altijd spannend om te zien hoe het hier doggen. Daar komt dus ook 1 zit bij. Dus je zo'n haast is er eerder een beetje van storken wisselen, binnen meestal een oerstapt, wat denkst? Ja, dat vind ik een hele goede vraag. Ja, ik kan daar lastig over oordelen. Wat vind je er zelf van? Ja, ik vind het lastig. Ik denk dat VVD en BVNL misschien qua loert soms wel eens wat mij mijn korte meid in haar. Het kan natuurlijk een voorkeur wijzen volle meestal dat het ding wat beter, wat steviger ompakt worden. Of maakt het juist wat milder? Ja, dat is natuurlijk maar de grote vraag. Ik denk dat het landelijke effect natuurlijk echt wel daar invloed op haakt in. Wat doet een landelijke partij? Nou, dat hebben we krijgt ik al jet vanuit Matthias Friesland natuurlijk. Hè. Bij CDA natuurlijk een hele prutte stem inleveren moest. Dus ja, het is natuurlijk heel lastig te zitten. En was het inderdaad zo, krijgt Matthias Friesland in Kaam krijgt een tweetje van Herman van der Heijden. En die zei dat de grotere stembureaus zijn nog niet geteld. En toch mag FNP naar het eerst en Zin en ook misschien BVNL zich toch stiekem klaarmaken voor een feestje. Ja, de stem die erin er hield niet meer binnen. En het liep er daar toch wel op dat FNP en Zin het aardig goed doen. En ik dat BVNL ja, meer zitten misschien wel krijgt als wat zij zelf verwachten hier. Dus ik ben heel benieuwd naar die uitslag aanstaan. Ja, ik denk het ook. En we houden het gewoon in de gaten, want het is nog lang net z'n 4. De jongen is nog bezig. Wij schakelen naar het sechste deel. Nee, Burgum der. Lisa, kist al eens mij in hoe het daar nou de actuele stand van zaken is. En welke uitslagen gaan stond tot nota? Ja, daar ben je inmiddels Santje van de 28 stembureaus bekend. En de FNP die zit op het eerste plakje. CDA op de tweede en BVNL nog steeds op een derde plak. Ja, en naast me heb ik Freddy de Haan van de FNP. Ja, die is natuurlijk ook blij. Het gaat goed tot nota, hè? Ja, goed jongen, het is het eerste deel. Goed jongen alle jaren. Ja, zeker. Zo, dat is de FNP. En dat gaat hartstikke goed mee. En ik en mijn orenpartij ik. Dus we zijn tot nu toe hartstikke dankbaar dat de inwoners van het eerste deel dat wij altijd van kleerst en over huis kleerst. Dus top en tegen dank daarvoor. Ja, ik zeg, het bier wil in de hand. Er wordt al een liedfeestje vierd, hè? Jazeker, maar dat mag ik wel. Want ik bedoel dat het toch weer 60% bijna naar de stembus gaat om toch te kiezen. Dat is al een feestje op zich. En natuurlijk gaan we even dat er volle meer komen, maar dit is ook al top. Top. Ja, dus zij krijgt al de grootste plak Burgum, die mag nog komen. Dus het bloot nog wel een beetje spannend natuurlijk. Ja, nou goed, het bloot nog hartstikke spannend, want er zijn nog meer grotere dorpen die komen moeten. Maar ik had vol te vertrouwen in Burgum. Wij staan altijd van, ik van Burgum, je krijgt dus alle dorpen met het juiste deel. Dus ik ga ervan uit dat we in Burgum hetzelfde percentage uitslag krijgen dan we tot nu toe gewonnen hebben. En dan ben ik heel dankbaar. En ook de jeugd, daar heeft ook wel aardig invloed op gewoon volgens mij, hè? Ja goed, we gaan natuurlijk meedoen aan de kwalverkiezingen en dan staan we 2 keer op nummer 1. Dus dat is natuurlijk helemaal top. De jeugd die gaat zin in de takkomst en ik zin in de takkomst. De jeugd kiest de FNP van de takkomst, dus wij zijn er voor de jeugd en we kennen kwam er mooi vinden en we gaan ervan. Op hoeveel zetten hopen je?
Nou ja, goed, ik zoek 6 is een boppenslag en zo'n zo prachtig wijze. Maar ik reëel wijze gewoon 6. Nou, we zullen alvast prutte succes van Jonne. Ja, tegen dank en je hebt een heel enorm kajon. En het eerste deel, bedankt hè. Ja, je hebt het wel een heel blijd man hier naast mij. We wachten even af hoe de Jonne verrent, maar ik denk dat er de rest van Jonne wel blijd wordt. Er moeten dus nog een aantal stemmen binnenkomen. En zoals ik al zei, er binnen Santje van de 28 stembureaus binnen. Dus ja, we wachten het hier nog even af. Er komen volgens mij aanwerpen in uitslagen aan. Dus daar schakelen we wel weer even in. Het wordt heel iets spannender. 2 treden, daar dus ongeveer van de stem is binnen. En we houden hem natuurlijk in de echt. Blijf bij RTV NOF via alle kanalen die we maar hebben. We blijven er heel bij hem totdat we alle uitslagen bij elkaar hebben. Dus dat moet helemaal goed komen. En dan gaan we weer even om naar 8 Karspelen, Mats Gies. Dus die is er nog steeds in Boetenpost. Hoe is het daar rond Nota? Nou, de rol hield niet meer uitslagen binnen. Er worden nou achter mij nog de laatste uitslagen bekendmaken. Nies krijgt bijvoorbeeld de uitslag van deze Rietzeel hier in Boetenpost. Bij hoe het gestemd wordt. Nou, daar is het CDA 4 wij de grootste partij worden. We hebben ook nog een uitslag te melden uit Twieselerheide. Daar is de FNP met een heel groot verschil de grootste partij worden. Daar dus in Twieselerheide. Echt wel 3 keer zo volle stem als de nummer 2. En op de Harkema, daar is gemeentebelang. Die hebben we tot nota toch nog wel een beetje mist. Daar is gemeentebelang en 8 Karspelen de grootste op de Harkema. De FNP daarna als tweede en het CDA daarna als derde. En er binnen op nota ongeveer 6300 stemmen telt. Dat is meer dan een kwart van alle mensen die stemmen mochten in 8 Karspelen. En daar komt uit dat het CDA op nota de grootste partij is, maar dus meer dan een kwart van de stemmen telt. Volgen toch de FNP en daarna de ChristenUnie op 3. Dus dat is op nota wat er bekend is vanuit 8 Karspelen. De gemeente 8 Karspelen. Nou, het uiteindelijke opkomstcijfer hebben we nog net. Om zo'n uren wie de opkomst ongeveer 44%. En dat ging in één keer wel heel rap omheen. Ja? Want om 3 uren van de middag wie dat opkomstpercentage nog maar 24%. Dus in die 4 uren tijd is er haast een verdubbeling had er plak voor. Het officiële cijfer, het uiteindelijke cijfer weten we nog net. Maar dat we even naar 4 uur verlies zeggen in 2018. Toen wie dat opkomstpercentage in 8 Karspelen zo'n 50%. Dus de verwachting is dat het die kant wel opgaat. Maar de uiteindelijke opkomstcijfers die hebben we nog net. Dankjewel Mats vanuit Boetenpost. En we blijven vanzelfs de hele jaar nog bij om de einduitslagen en mooi terug te nemen. De partijen die ben natuurlijk tegen is keer goed hun achterban op hun stemt ha, op ze direct Nijmeesken bijkregen ha. En daarvoor gaan we nou oerschakelen naar Dokkum. Auke Bosma, du bent nog steeds in de IJsherberg. En een van de listloekers haast ook bij die Partij van de Arbeid. Hoe is die een zijde van Jonne? Ja, dat is inderdaad, Bouke, dat is Griete Schaafstel van de PvdA. Maar ik wil eerst nog even zeggen, je hebt nou al dat meesten op bierveeltjes dat ze dwaande binnen met de verdeling van zetels, van zitten, van hoe komt het. Kennen we mij elkaar straks terug in door. Ik vind het wel heel aardig om te zien. En dan wordt ook al zei van, ken FNP en Symbigelix ken die misschien beiden een meerderheid vormen. Dan moet ze 15 van het 29 zitten, die je te verdelen binnen. Maar goed, dat komt haast wel even. Ik praat eerst even met Griete Schaafs van de PvdA, want die leek het toch echt wel een tik te krijgen. Mevrouw Schaafstal, Josia van, valt wat daar of valt het net aan? Want het leek het, de voorlopige cijfers net al te fleurig. Nou, dat ben ik net mee eens. Want ik denk dat landelijk, kijk, dat wordt te verwachten wie het lokale partijen het goed zo'n doen. En dat zie ik met de FNP zelf ook wel de prognose dat die goed in zitten. Dus dat daar prima. Ik denk die een goede campagne voert. Maar Joost is eigenlijk van dat het landelijk minder gaat. Dat is te verwachten dat we dan lokaal minder scoren. Ja. Maar dat ben je dan het leert mij dan? De trend die landelijk is, die zet zich terug naar de gemeentelijke politiek. En ik denk in sommige plakken hebben we het heel goed in. En sommige plakken hebben we het echt wel minder goed in. En ik denk dat we gemiddeld. Ik ben er vanuit dat we 2 zitten nu komen. Zodat we nou binnen, dan ben ik heel tevreden. En zoals het nou liep is, komen we daarop uit. Dus dan zit die tevredenheid dan in? Ja.
dat je ook nog meer verliezen kan of dat je helemaal voortsaneerd wordt. Dus maar maar je toch je wil echt winnen. Je wil het toch je nek meer winnen kent. Nou, ik denk dat winnen net altijd het meest ideaal. Ja, natuurlijk is dat het ideale uitgangspunt. Maar ik denk dat je op de achtergrond in samenwerking, wat we al hier en hadden, en een eventuele samenwerking op links, dat we dan liekevolle kunnen betekenen. Maar is het zo dat je dan, want ik krijg het net helemaal duidelijk, ben je dan als een tevreden list, hoe steen je er dan, of is het moi? Nee, ik ben tevreden, want ik denk dat wij een hele goede campagne met onze middelen. Maar dat zijn alle partijen? Ja, dat klopt. Maar ik vind dat wij met onze middelen een goede campagne, we gaan goed beleid voeren en op die manier blijven we er ook in. Nou, wat ken je mij zijn uitslag natuurlijk? Er mag nog een aantal uitslagen komen. Wat ken je ermee? Het was zitten, eventueel? Nou, daar kun je op samenwerken, zoals we daar hier en die hebben. Juist, en is dat je doel? Of zeg je van ja, we hier wel groeien wilt? Je wil altijd groeien, maar dan moet de tijd ook verwijzen om te groeien. Ik probeer een beetje dat je deels tevreden bent en deels probeer een beetje goed te praten. Ja, je probeert mij te ontlokken dat ik ontevreden ben en ik ben het ontevreden. Nee, dat probeer ik net te ontlokken, maar ik zie ook dat er bepaalde plakken binnen, weet je, met net goed doen en dat je daar misschien teleurstelt. Je benadrukt de negatieve kant en ik ben altijd iemand die gaat van positieve uit en we gaan plakken echt gewoon. En hoe zou je in de grotere plakken aan? Daar komen de uitslagen nog van. Verwacht je daar goede uitslagen? Daar zijn wij heel benieuwd naar. Dat hopen we. We praten later op een jong. Dank u wel voor je eerste taal. Ja, graag gedaan. Verderop dan krijgen we natuurlijk nog meer uitslagen. Zullen wij nog wat op de socials voorbij komen? Nou ja, zoals ik correct al zei, het is bij de partijen zelfs en bij de gemeente is verdacht stil. Helemaal natuurlijk nou de einduitslagen wat binnenkomen. Wat je wil zeggen is hashtag gemeenteraadsverkiezingen 2022. Dat is trending op Twitter. Op nummer 2 komt dan hashtag Willem Engel. Die is natuurlijk voor Joet Eggerut in het nice. Dus ja, dat is misschien je verrassing. En op nummer 3 is die dan weer hashtag GR 2022. Dus je zegt zoals ik correct al zei, dat het op de socials toch zo speelt. Dan benauwen bij de meesten. Dus ik zeg correct een tweet. Ik kan nou zo gauw net meer vinden. Maar meesten die blied weten dat wij dit zou volgen. Dat meesten hier in de gemeente Noordoost ik alles bijhouden kunnen. En dat wij ze daarvan op een hicht houden. Dus dat is ik wel superleuk om te jaren natuurlijk. Ja, dat we toch wat budgetten voor de meesten die thuis zitten. Die zitten dan toch wat in de gaten houden kunnen. Twitter ik vooral mij. Het ik tag us GR 2022 is natuurlijk de landelijke hashtag voor de gemeenteraadsverkiezing 2022. De mij hashtag RTV-NOF bij lidje. En dat je inschakelen binnen en dat je nieuwsgierig binnen naar hoe de komende 4 jaar beleid maken we. Terug waar vooral beleid maken we in jouw regio. Ja, hoe verder op Johan we komen, des te spannender wordt het natuurlijk overal. En de spanning neemt ik daar in Karspelen in Boetenpost. Daar worden de uitslagen langzamerhand steeds meer bekend maken. Maar wat bad er al hier op dit moment? Nou, het is nu weer even rustig, want de uitslagen die correct binnenkam. Er zijn nu 16 van de 21 stembureaus of de uitslagen binnen. En als we even naar het scherm suggen, dan is het wel aardig spannend. Want op dit moment, komen het CDA en de FNP beide op 5 zitten. Dus daar lijkt het wel heel spannend te worden. Volgen trouwens toch GBA en ChristenUnie beide op 3. Nou, naast mij staat Ierde van Kammen, de fractievoorzitter van de FNP in Acht-Karspelen. Het lijkt het echt spannend te worden van Kammen. De zenuwen hier in de hals zijn. Het is echt spannend. Het is kop aan kop. Maar we kregen nog 2 stembureaus voor Rusterveen. Nou, Rusterveen is net echt een FNP-plak. Had ik hem maar zo kennen, Gerrit Kleerster zo kennen. Dus, en dan eerder nog een van Boetenpost. Dus het werd heel spannend. Het kan alle kanten nog uitverlenen. Had het systeemloos zo prachtig wijze. Een soort bobbeslag voor ons wijze. Maar wie moet het maar even afwassen. Maar het kan alle kanten uit. Ik vind wel... Eén ding valt me wel op, het VVD die is wat zakken, die komt nog op 0 in deze voorspellingen. Nou, die kreeg dan ook nog Zusterveen, dus ik denk dat die nog wel wat opkomt. Die in Zusterveen heb ik altijd wel aardig stevig achterboven. Dus ja, en dat zal je in de Oost-Wijk komen hadden. Daar ben ik benieuwd met dat ingeet. Spannend dus inderdaad. En hoe ben je in deze verkiezingen nou ingegaan? Want je hebt een aardig campagne viert, dat wie overal wel te zien. Maar wil je hem dit hier echt de grootste worden? Ja, de insteek is altijd om de grootste te worden. Het is te kijken om de dus we geven 21 zetten, maar dat is een wat zo'n mogelijke zaak. Maar het is wel zo, wie we in de vorige keer met de hakkenhoeren sleet, correct voor jou zitten. Dus, en als we dan ook naar 4 gaan zoen,
dan is het echt een boppenslag. Dus de insteek weer minimaal 4 horen. Beter horen wat we hebben en dan versterken. En dat het heel keer in en omheen. En dan even zien hoe de horenpartijen erdoor. We winnen er eigenlijk vanuit gegaan dat het CDA 1 of 12 verlies voor. Schoon de landelijke tendens. Maar ze doen hier altijd goed sterk. Dus GBA doet het prima. ChristenUnie had een verste achterban. Dus die 4 partijen die zijn wel aardig stabiel. En dan had nou de nieuwe partij die bijkwam is Forum voor Democratie. Is altijd oorwacht hoe dat rent. Wat neemt dat dan kiezers mee? We weten het net bij Helly ze wij. Dus ja, het is een heel spannende verkiezing. We zijn wat moderner erin gegaan als FNP met de jeugd. We hadden de jeugd ook echt gaan laten. Zeggen jongens, je bent de toekomst, je doet het voor jezelf. Je moet het voor ons niet met het, want we zijn wat ouder. Dus hoe zal je dit nog aanverlenen? En ze had het aanverlenen en het is, je had geweldig hier. Wel mijn van de vanzelf, maar ik vind toch een heel groot compliment aan de jeugd. En dan had ik het over van 30 tot aan 20. Dus dat is gedaan. En het is een hele moeilijke laag, hè? Om die te interesseren voor de politiek. Dus, nou, en dan heb je hem vanzelfs de oren de fjouwer hier oppositie vieren matten, hè? Ja, wordt het dan nou net een keer tijd om te zeggen, ja, wij moeten het college zien? Ja, dat zou kunnen. En wie ben er klaar voor? We hadden meesten er voor, hè, om bestuurlijke verantwoordelijkheid te nemen. En als dat kon zich voordoen, dan zeggen we dat ik sowieso doen. Maar het is en blijft een verhaal. Hè? Dus we kregen een verduidelijkingsdebat. Dan zeggen we zien hoe staan alle partijen erin. En wie staan er eigenlijk wel een beetje in. Dan zeggen ze van nou, reeds-breedsakkoord, zo voor u bespreekbaar wijze. Dan had ze een beetje in oren ingaan. Ja, het is maar gelijk hoe staan de partijen erin. En we hadden in een grensloon, daar is de Grijnse partij de grootste. En die doet net mee. Dus het is maar gelijk. Hoe dit het? Hoe rennen de hazen en wat wil men? Want als de score nou is, zo de bestaande coalitie er ook in. Het wordt hier intussen aardig druk. Een heel soort verschillende partijen aanwezig. 8 Kaspelen, de oren fjouwer hier. Op een heel soort punten ja, winnen de meeste partijen het toch echt wel vaak. Maar ook al Injes. En inrierige rier vaak. Ja, de landelijke politieke dingen wel. Maar als het lokaal is, nee, helemaal niet. We gaan als FNP 4 jaar lang vochten voor uw dwarpen, voor het wijnbehoren van de dwarpen. Qua wijn, qua facilitaire dingen, de dwarpshuizen, de subsidies op cultureel werk. Ja, dat is beleid waar we net achter zijn kunnen. Dus en daar heb ik wat voorlijn. En we gaan net altijd de credits gekregen die we ervoor hadden. Maar toch, het jouw is wel een stuk voldoening dat we steeds kennen. Maar ja, het college komt waarom op zijn stappen te zien NAMHA. En die zeggen nog in dat het beleid en de richting die het ingang binnen net is wat de meeste keer in elkaar komen willen. Dus. We schuiven even naar achter. Ik geloof dat er weer een uitslag aankomt. Ik zou zeggen, dank u wel Ieder van Kam. En een heel soort succes en willen van de Joen. Wij schuiven elkaar aan zijn werk. Wiels hier uit de Veer een paar uitslagen binnenkomen. Ik stel voor dat we die nog correct even meenemen kunnen. Dus we zullen even zeggen hoe het sterk is in zo'n Veer en hoe dat uitzoekt. En ik wil het nou zeggen, want ik wil het gewoon mooi achterkomen. Ik wil hier zeggen. Want ja, dat ja, de uitslag van het Mennohoes in Surhuis de Veer. Het CDA daar de grootste partij, volgen terug het GBA en daar de PvdA op de derde plek in het Mennohoes in Surhuis de Veer. En Forum voor Democratie. 4 keer stemmen. Dat is Surhuis de Veer. En ze hebben altijd één goed prachtpunt stemmen op de Fonteinkerk en het Signaal van de Kamer. En dadelijk komen we verder om bij Mats Gies. Hij bloot voor u in Boetenpost der de uitslagen van 8 Kaspelen voor u in de gaten houden. Ja, dan gaan we nou eerst even naar Gjaldau Sietsma. Die zit nog steeds in Damwoord voor de gemeente Dantemadiel. De uitslagen die heb ik correct al even een paar keer tronaam. De uitslagen binnen dus al heel binnen. Hoe wordt er daar reageerd, Gjaldau? Ja, goeioen. Nou ja, de grootste spanning is er hier al in Dantemadiel. De uitslagen zijn al bekend, de definitieve uitslagen.
Het is vanzelfs ook een Lietse gemeente, er zijn 29.000 inwoners. En alweer de grote winnaar is vanzelfs het CDA. Naast mij listloeker van het CDA, Sietse Wiebinga, uit de Schroeventing. Ik ga die net verstaan, sorry. Wat zei je? Ik zei, je bent uit de Schroeventing. Ja, dit is voor u is dit een fantastische uitslag. Dit liet even het beeld zien van hoe belangrijk het mensen het nog altijd vinden dat er een standvastig bestuur is. We gaan een lastige rietsperiode hebben voor u, vooral voor de oppositiepartijen. Nou, dit jouw maar waarom, hoe belangrijk het mensen een goed bestuur vinden en dat er altijd een channel wijzen moet. Je zegt van, je hebt een sterke achterban dat je altijd op rekken je kunnen. Ja, en dat juist ik bij waarom in onze campagne. We gaan een prachtige mooie campagne hebben draait. Met een geweldig team. Ik ga altijd zijn van, we hebben zo'n 20 listloekers. Het gaat bij ons gaat het net altijd het gaat om een inhoud. Het gaat net om de verpakking. En daar zetten we heel bord op in. En dat is juist in onze campagne waarom, hoe we daarmee omgaan. We gaan een machtig mooie campagne draait. Net al in het CDA en Antimariel. Want dan wil ik echt mijn collega's, andere CDA-collega's uit heel Friesland, wil ik daar dank voor zeggen. Dat we echt zien laten hebben waar we mijn kwander voor stammen. Dus is van, haar bot campagne viert. Is die campagne de oriënteerd dat hij ergens oors op inzet? Of ben je hem juist hetzelfde koersvorm bleven? Nou ja, we hebben natuurlijk wel extra op let gehad. Is dat we met name de kanaal binnen social media, want dat is Jorden Nadij, met name bij de jeugd. Die mag echt bereiken. En daar zijn we er echt voor. Het is net zo dat we er net meer binnen voor de oudere mensen. Maar we zijn met name bezig, en dat vierde de mensen wel eens, dat we bezig wie ben als het ware, nou ja, ik zal net zeggen dat we het Griekse voetbal binnen. Maar wie ben wel de mensen die het beleid bepalen voor de jeugd en voor de langere toekomst. En daarom ben ik blij dat die opkomst op nee zo goed had. Want het had wel eens oorswest. Dus daar ben ik heel blij mee en daar danken we de kiezers voor dat ze op nee voor onze partij gekozen hebben. En ze zeggen van, nou, de kiezer had opnieuw weer voor jou kiezen. We hebben nou 4 zitten, als ik het, je kunt het rekken op 4 zitten, als ik het goed begrepen heb. Maar ja, de vorige rietverkiezingen zien er 5. Dat is er wel in je minder, dus ergens ben je misschien een paar mensen kwijtrekken. Ja, dat is zo. Maar dat komt ook omdat er andere partijen natuurlijk nog mee doen. En dat is juist toch dat die, dat is echt een geloof. En dat is echt een democratische recht voor het mensen hebben. En ja, dus juist toch dat eigenlijk andere partijen, die hadden daar echt over verlend. Er zijn eigenlijk maar een paar die het echt gewoon hadden. En dat is met name de FNP, die had er gewoon een zit bij gekregen. En dus juist gewoon dat de VVD, die vloot er gewoon uit. Dus ja, daar kerst niks aan doen. Dat is mijn deal, maar zij is nog een keer. Zijn krijgt van, we bezieken de jongeren er heel erg bij te krijgen. Naar je partij, BVNL, die had in je zit. Denk je dat mensen misschien toch daarna zeggen, naar hun heil in zochten, dat je daar meestal verlend binnen? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Het is, door juist in de landelijke politiek juist het wel eens dat het echt een channelhoed is. En dat mensen eigenlijk net niet eens weten waar ze op stemmen. Maar dat ze gewoon helemaal wars binnen van de leidende politieke partijen die dat altijd voor zezen hebben. Dus ja, zeg maar, ik weet het net. Ik weet in ieder geval net wat hier in Dantemodeel daar de oorzaak van was. Kan ik je net vertellen. Dat is Dantemodeel overwegend christelijke gemeente. En dat bedoelt ook, in enige gemeente werd SGP ook mooi doet. Dus Jo maakt het wel af van een achterban die altijd achter je stemloop liepen. Ja, zeker. Wie maakt het, de christelijke partijen die ben hier in Dantemodeel ben die inderdaad heel bord van belang. En dat zorgt ook wel dat de SGP, die wint ten opzichte van de vorige verkiezingen, wint die toch een aantal stemmen. Net dat het bijdraagt had aan een extra zit, maar zij is vol, daar zijn we wel afhankelijk van. Je zoekt het in de studio ook, thuismeesten. De christelijke partijen doen het je nog altijd goed. SGP krijgt het echt aardig wat bij. ChristenUnie, hoe ik op stem, rekken je. Een grote winnaar is toch wel weer het CDA. We blijven van Jon in de gaten houden. Gjeldo Sietsma vanuit het gemeentehuis in Dantemodeel. Dan wat is dat. En zodra we er nog meer reacties bij krijgen, dan jaren we ongetwijfeld haar nog verderop van Jonne. Wij gaan naar het Tietjeksteril, naar de gemeente
Die checkste deel dus. Het gemeentehuis daar in Burgum. Daar komen steeds meer uitslagen binnen. En een van de reacties die we nu al vers krijgen om het lucht te zien is de listloeker van D66. Lisa, daar is Erwin Duursma bij die staan. Hoe staat hij erin op dit moment? Ja, dat klopt. Ja, en eigenlijk om hem een beetje het hart onder de riem te steken. Want op het moment staat er nog onderaan. Ja, hoe viel het nou? Nou ja, ik had er meer van verwacht. Als je onderaan staat is denk ik nooit goed. Ik ben wel blij dat we weer in de raad zitten. Maar ik had heel graag een extra zetel erbij gehad. Ja, maar dat is wel een beetje het doel, toch? Ja, het is best wel even taai soms eentje als eenmansfractie. Ik heb een hele goede fractie achter me, maar je zit er toch alleen in. Dus je moet eigenlijk alle onderwerpen wel een beetje over de bühne kunnen brengen. Ik heb een heel goed burgerraadslid, Anne Hekkema, die mij heel goed helpt. Dus ik had heel graag nog 4 jaar met haar erin willen zitten. Maar desalniettemin vind ik het wel heel leuk om de komende 4 jaar me weer sterk te maken voor de gemeente Tjeksterdeel. Dus ja, soms moet je even incasseren. Maar ik kijk er wel naar uit om weer door te gaan. Ja, dus het wordt weer echt een solo-vlucht. Nou ja, solo, je doet het niet helemaal alleen. Maar als je er alleen in zit, dan is het niemand anders die het woord voert. Dus je moet alle portefeuilles eigenlijk wel een beetje in de macht hebben om ook een beetje uit de verf te komen. Of in ieder geval de goede dingen te doen. En ik denk op bepaalde beleidsonderwerpen hebben we heel veel impact gehad. Het gaat over hartveiligheid, reanimatie, burgerhulpverleners werven. Kijken hoe we nou meer doelen kunnen bereiken als gemeenteraad. Ja, dan ben je maar alleen. Maar aan de andere kant realiseer je dan toch wel wat. En dat maakt je soms ook wel wendbaar. Ik bedoel, ik heb wel vergaderingen gehad en ik me nog wel even kon bedenken op goede argumenten van collega's. Dat ik denk wel oké, nu ik dit gehoord heb, dat inzicht had ik even niet. Dat je een mening bijstelt. Ja, dat is als grote fractie gewoon een stuk moeilijker. Dus het heeft zijn voordelen. Maar ik had heel graag met mijn collega Anne Hekkema de volgende 4 jaar ingegaan. Ja, want je hebt de zwaar heeg in het vaandel, toch? Ja, ik vind gezondheidsbeleid en zorg gewoon ontzettend belangrijk. En ik vind ook dat de gemeente nu gaat het Rijk weer 500 miljoen bezuinigen op de jeugdzorg. Het gaat helemaal niet goed in de jeugdzorg. We hadden het in het slotdebat er nog over. En dan praten we heel veel over preventie. Maar ja, wij zijn wel van, laat iedereen fijn, maar laat niemand vallen. En ik vind echt dat we de jeugd moeten we echt in de gaten houden, dat ze de zorg krijgen. En daar moet je dan niet op bezuinigen. Ja, en dat gebeurt vanuit het Rijk. En een aantal partijen bij ons in de gemeenteraad die zeggen dan, dan moeten we maar minder zorg gaan leveren. En dat wordt denk ik maar wel een beetje mijn uitdaging de komende 4 jaar. En daar ga ik echt dwars voor liggen. Maar mensen moeten gewoon geholpen worden. Ja, we laten niemand vallen. En daar is ook wat de D66 voor staat. Dat wordt wel een uitdaging, maar dat vind ik wel leuk. Ja, er zijn net de partijen die zeg maar wat eensgezind binnen met je. Nou, ik zeg tijdens het slotdebat ook, kijk, 80% van het programma is gewoon hetzelfde. Dus we willen allemaal meer woningen hebben. Iedereen weet dat we aan de duurzaamheidskant dingen te doen hebben. En op een aantal onderwerpen verschil je dan van mening. Wat meer rechtse partijen die zeggen, we moeten geen mensen pamperen. Ik zie dat niet als pamperen. Als mensen hulp nodig hebben, moeten we ze bieden. Dat is gewoon onze taak als gemeente. Dus ja, het zou jammer zijn dat we nu heel erg gaan kijken naar die 20%. Maar juist, ik vind dat we naar die 80% moeten kijken. En daarom willen wij ook heel graag een raadsprogramma. Dat staat ook al, heb ik 4 jaar geleden nog geprobeerd. Toen de coalitie fout liet om iedereen weer in een plan te krijgen gezamenlijk. En dat is als eenpitter zal ik dat nu weer aangaan. Te zeggen, laten we dan kijken wat we overeen hebben. En laten we dat raadsprogramma gaan vormgeven. Want ja, de ambitie had ik toch niet om... de verwachting had ik toch niet dat we heel groot gingen worden. Maar ik vind wel dat we de juiste dingen moeten doen en dat we daar de energie op moeten zetten. Dus daar ga ik dan voor. Volle kracht vooruit. Altijd. Ja, maar ik heb maar 1 stand. Dus dat gaan we doen. Hartstikke mooi, dankjewel. Ja, en succes. Dankjewel. Succes. Ja, hij zit onderaan, maar toch positief. Hartstikke mooi. Ik zit verder even naar de tussenuitslagen. FNP zit op dit moment nog steeds op het eerste plak. Volgen terug het CDA en dan BVNL. Op het 4e plakje staat PVDA, dan GreenLinks, VVD, ChristenUnie en onderaan dus D66. Er zijn nog 2 stembureaus die nog binnenkomen matten. Dus dit is nog net helemaal de einduitslag. Maar ik denk dat het grootste beeld wel een beetje warm is. Maar wacht je die laatste trein natuurlijk ook nog even naar.
Lisa Terkema zei dat vanuit het gemeentehuis van Tietje-Exterdeel Burgum op deze 16 maart 2022. Het is correct kwartier door Algenwest. Je sjoggt nog steeds naar RTV NOF. Je hark je misschien ook wel naar RTV NOF via onze radiostuurders of via de social media en de app. Want het is de jonne waarin de uitslagen bekend maken worden van de gemeenteraadsverkiezings. Welke partijen mij de komende 4 jaar hier het beleid uitzetten en steeds meer uitslagen komt binnen. Dus het steeds spannender. Ja, wie jij krijgt van Lisa al even in Tietje-Exterdeel de hoegen nog maar 3 stembureaus te komen. Ja, en ook in Noord-East-Friesland rint het al aardig de goede kant op. 54 stembureaus hebben ze er in totaal. Dus het is wel even wat werk om dat alle hier te tellen. Auke Wietse Bosma die zit voor u nog heel tijd in Dokkum. En Auke Wietse, de uitslagen die beginnen steeds meer wat bind erin. Is er al wat gejuicht te jaren? Ja, klopt. Nou juist het misschien op achtergrond, Jantine. Ja, dat is soms gejuich en dat gaat soms heel bot. En dat zijn dan vooral de FNP-aanhangers en de aanhangers van Sin. Want mijn gevoel zei dat het een nek-aan-nek race is. En dat gaat, de ene keer is FNP weer grutter in een bepaalde warp, een bepaalde week. En de andere keer is het Sin weer. Dus dat wordt heel spannend, nevens mij. En we zitten zo wat op de eind van de telling, dus het gaat hier als een speer. Dus ik kan verwachten dat het nou wel ontol wordt. Het wordt je zo, maar we binnen er eens al. En dan maakt het burgemeester Johannes Kramer echt direct de voorlopige verdeling van zitten bekend. Dus ik denk dat het goed is dat we even naar de burgemeester rennen en dan gewoon even mij hartje en mij sjoggen. En dan kunnen we direct de voorlopige zetelverdeling kunnen we even mij pakken. Dus laten we er maar even herinneren. En dan kunnen we, je moet de meesten van Sin alweer juichen. Dat is in Westergeers, die dat ook heel best. FNP doet het ook goed. Laten we even mij hartje met de burgemeester en meisje. Het is gelijk. Je ziet dat de VVD links in Westergeers, CDA ligt, VVNL en FNP een hele lichte winst voor Sin. Westergeers dan Sin de winnaar, FNP daarachter. Die hebben we naar Bedaard. En Sin met 37% in Bedaard. Ja, steekt er 4 boppen uit. FNP, Santje Commercijs, tweede partij, maar dat is natuurlijk volle minder dan die 37% van Sin. En daarachter het CDA met 12% in Bedaard. Mooi gaat gewonnen hebben nou naar de percentages totaal. Dus de totaalpercentages, dus de uitslag nog net van de onkosten, maar van de percentages. En nogmaals, het is een voorlopige uitslag. Dus in de burgemeester en de voorlopige uitslag met de percentages. Ja, 50,47% is het opkomstpercentage. Daar komen de percentages. Mensen die hem om. Wachtpartij 1,4. Actief lokaal 1,6. Die zullen denk ik net VVD 4,6. Gemeentebelangen 4,6. PvdA 7,3. BVNL 8,4. ChristenUnie 11,4. CDA 14,1. En waar we het eerst? De tweede partij is en dat is FNP is de winnaar. En daar rennen we voort maar even heen. De voorlopige winnaar hier. Even hier. Kom maar. Misschien, we kennen voort maar even heen in de euforie. Even. Ja, naast het even zien. Hier ben ze hier. Aanjelle, eerste reactie. Hartstikke idee. Nou, eerste reactie. Hé, wacht even, hè. Ja, dat is een zinderende race. Tot op het einde spannend, maar jongens, ja, sabliert. Ja. Zinnig ben je hem. Ja, nee, maar dit is fantastisch, jongens.
Boeten worden, dit is bij de tocht. Ja. Ja, dat wij winnen zo'n jaar. Ja, fantastisch. Geweldig. Ongelooflijk. Ja. Nooit verwacht eigenlijk. Hopen. Heel erg hopen. En dat is ook wat we dienen. We zullen ondertussen het hotel zitten. Ik moet stil worden ook. Ben jij er zo verder? De binnenpartijleiders die jouw interviews onderweg. Actief lokaal, 0 zitten. Helpt het net. We krijgen nu de verdeling van zitten, van zetels. Van de Marrenpartij. VVD, 1 zit. VVD 1, ik weet dat hij mij krijgen hier. Gemeentebelangen, 1 zit. Gemeentebelangen ook 1 zit. PvdA, 2 zitten. PvdA 2 zitten. BVNL, 2 zitten. BVNL ook 2 zitten. CDA, 4 zitten. CDA 4 zitten. Windersaan. ChristenUnie, 4 zitten. ChristenUnie 4 zitten. Dat is knap. Die behoudt het al zitten. Sin, 1 zitten. FNP. En FNP 8 zitten. Dus dat betekent dat FNP hier de verkiezings voorlopig dan wint. Nou, maar dat betekent echt, had ik het even hutten berekenen, 8 en 7 is 15 van de 29. Dan zoen ze ook nog een meerderheid. Ja, je bent ik weer in beeld. Mij ziet 2 aan, dus ja, ze zoeken dan mij zien beide regeren kennen. Zoek ze hier een coalitiefarmie kennen. Maar wat een euforie hier bij Aantjelle Soemer en consorten. Aantjelle nog even heel kwaad. Ja, jullie moesten wat drinken gaan, dan was het even aan het bier of het fris. Maar ja, dit is dus hij zal uitzinnig. Waar komt dit bij? Waar komt dit nou bij? Wij hadden een fantastische campagne viert, maar een fantastische ploeg mensen. Jonge mensen, enthousiaste mensen die het vergeen wil. En dat straalt Maar waar zitten we eens? Want iedereen heeft een mooie campagne viert. Wij hebben mensen uit alle hoeken van de gemeente. We zijn een herindelingsgemeente, maar we liggen net 1 hoeken achter. We hebben mensen uit elke uithoeken, uit elk dorp bij ons op een lijst. En dat is de kracht die nou weer omschust. We gaan lietse winst pakken in Dokkum, in Kolm, in de Grutte plakken. En we zijn nog volle sterker worden dan ooit in het dorpen. En dat is een hele goede teken, want Noord-Friesland kiest blijkbaar voor Friesland, voor sociaal Friesland, Meilkoor. En dat is geweldig, wat een jongen. Bijna stil van, denk. Nou, ik hoop aan ze wel. Want ik ga ook nog praten raast. De stem slaat er super van hoor. Maar nog heel even, ik zei correct, zien nu joggers 8 plus 7, maar alleen nog eens 15 van de 29. Ja, dan zoen je hem haast mij zien beide een coalitiefarmie kennen. Ja, dat zijn alle keer dingen. Dat doet wel heel snel. En we willen lekker huisje waar we erbij hakken. We coalitie. We willen een stevige, goede, gefundeerde coalitiedeel zetten. Die goed is voor Noord-Friesland en die er jocht doet om wat de mensen op stemt gaan. Dat besluit even voor een kwart in de Kamer. Wat was hier in de mensen zien in stemmers sissen? Ja, alle mensen die het vertrouwen in de FNP om welke reden dan ook, tegen tank. En wij zullen het uiterste best doen om die vertrouwen net te beschermen, maar om ervoor te zorgen dat die moet fjouwer hier weer op de FNP stemmen. Dank u wel. Nou, deze man heeft wel even het feest in. Aantjelle, hartstikke bedankt. Ik krijg een licht speeltje. Hartstikke bedankt. We zullen de orenpartijen, zelfs ik even nog een reactie vrij. Ik kom er letter even weer om vanuit een euforisch Iersenberg. In ieder geval wat de FNP onderlangt. Heel duidelijk zo van u. Ja, geweldig om te zien, Aukewitse. Hartstikke mooi dat het daar in elk geval al vierd wordt. En ja, ik ben ook wel heel benieuwd naar de reacties van de partijen die het wat minder dien hebben. Maar dit is toch fantastisch. Ja, en dat bierke, dat heeft zelf haast niks wel verzinnen, denk ik, Aukewitse. Als me nog jaren kist. En dan komt dat er vast wel van. Ja, wij gaan dan terug, want dit soort ontladingen gaan we natuurlijk steeds meer zien. Want Karspelen, daar wordt het echt steeds heel spannender. Matschies, hoeveel stembureaus moet daar nog teld worden voordat we de zitverdeling eindelijk daar ik weten? Mats is er nog net, die is ik nog druk bezig om de laatste uitslagen te pakken te krijgen. Ja, dan kunnen we misschien nog even zien of we nog een van de oorlocaties hadden. Dat denk ik op dit moment nog net. Dan lijkt het mij goed om nog even waarom te zien naar de Arende Tiert. Want nou de einduitslag in Noord-Friesland eigenlijk wel bekend is, wordt er voor een aantal personen een punt zet achter de politieke carrière. De politieke carrière van bijvoorbeeld Oké, dan ben ik heel benieuwd waar we heen komen. Oké, ik begreep dat we zo dadelijk alsnog naar Maatschap een verbinding weer tot stand zetten. Dan hoor je dat item in ieder geval nog even te goede. Ja, wat bijzonder om te zien. Dan gaan we gewoon nog even terug op die ontlading, denk ik. FNP en Sin, 15 zitten. Ik heb toch echt nog wel enige reservering. Want die zei net voor direct, ja, dat doen we.
Nee, ik denk dat er een beetje reserveerd nog opstellen mat. Want ja, in zo'n euforische bui roep je soms dingen een beetje achteraan misschien weer op waarom komen. Dus wat dat betreft doet hij het wel heel verstandig. En zo het er bij vieren eerst dit en als je weer aan hoe het komt. Voordat je uitspraken doet, die je aans net nooit komen kennen. Nee. En hij zei ik wil het beste voor Noord-Friesland. Ik wil een brede coalitie. En wat meer voor hij zei ik wil het beste. Ik wil jeugdwand, zei er, om waar de meesten op stemt. Ik denk dat ik wel echt heel bijzonder is om zo'n uitspraak dan nou al te zien. Heel volwassen. Ja, absoluut. Ja, en dat überhaupt die reactie is natuurlijk heel volwassen. En het is wel mooi om die euforie en die blijdschap daarin te zien. En zo is ik zien hoe dat leeft. Ik bij de meesten die te zitten, dat zo'n spannende joen is dat het dan daaruit komt. Ja, dat is voor die mensen natuurlijk hartstikke mooi. Ja. We zijn nog steeds bezig met de gemeenteraadsverkiezingen 2022. De uitslagen, Jonne. De uitslagen komen al binnen. Dan hebben we al vol slijm binnenkregen. Noord-Friesland hebben we ook al helemaal binnenkregen. We konden de eerste zitten van de Lietse partij nog net helemaal mij kregen. Die zie we nog even, of die zetten we nog even op een rietje voor jou. En dan kregen we die zo dadelijk nog even in beeld. Nou toch naar Achtkarspelen naar Boetenposta. Want dat denk ik zo haast de volgende gemeente wezen. We hebben alle stembureaus steld worden. Hoeveel stembureaus matten we daar nog, Mats? En hoe is die spanning daar nog te horen? Nou, ik zal het ons vertellen, Bouke. Alle stembureaus binnen intussen geteld. Alle 21 stembureaus van de gemeente Achtkarspelen. En dus kunnen we een einduitslag melden van de gemeenteraadsverkiezingen 2022. Voorlopig dat vanzelfs wel. Maar ik moet zeggen, de uitslag liep het vertochtvolle op die van Fjouwer-Jelien. Op Haartlien dan. Het CDA in Achtkarspelen is de grootste partij geworden. Maar uiteindelijk zo'n 2688 stemmen. De grootste partij, het CDA. En in de voorlopige verdeling komt het CDA daarmee op 6 zitten. Dat is hetzelfde aantal als de partij no had. Ja, de uitdager van het CDA in Achtkarspelen, dat wie vanzelfs de FNP. En die had net opred. Die had uiteindelijk 4 zitten ongeveer behellen. Maar hij kreeg wat meer als 2000 stemmen. Dus dat verschil tussen het CDA en de FNP wie het toch nog relatief groot. Dat wint dus zo'n 100 stemmen verschil. Nou, het tweede plak in Achtkarspelen, dat is heel spannend worden. Want dat scheelde uiteindelijk maar 3 stemmen. En dat verschil wie tussen gemeentebelang en de ChristenUnie uiteindelijk op plak 3 krijgt een paar stemmen meer. Nou, daarna de wat lietsere partijen, de PvdA bijgelijks, hier 2 zitten, bloot ook op 2 zitten. Die blowen dus in principe gelijk. Wat opvallend is dat Nijkommer Forum voor Democratie in principe maar 1 zit in de Rie komt. Van Listloeker, Albert van Dijk. Forum voor Democratie komt in de Rie en doet dat ten koste van de VVD, van Freddy Hoekstra. De VVD in principe verdwijnt uit de Rie. GroenLinks had 1 zit behellen, die behellen Fjouwer-Jelien ek die 1 zit. De PVV die bloot ek op 1 zit, die hien hopen dit hier naar 2 zitten te gaan, maar doggen dat dus net. Dus ja, eigenlijk liep de uitslag heel bot op de uitslag van Fjouwer-Jelien. Het CDA, de grootste partij, volgen toch de FNP. En dat is eigenlijk de uitslag die nou bekend is. Daar in Dokkum bij Noord-Friesland, viel sto dat er ook al samen? Ja, eigenlijk al vanaf het moment dat al die stemmen zo nou en dan binnenkwamen. Dan jest heel tijd dat, als er dan weer een uitslag binnenkwam, dat de partijen die te der goed dienen hier in die stembureaus, ja, dat die toch wel aan het roppen wien, aan het vieren wien, krijgt mij de einduitslag ook wel. Nou moet ik zeggen dat hier stembureau, voordat alles telt wie, eigenlijk al duidelijk weer dat het CDA als grootste partij net meer te achter helien wie. Dus dat onbelangrijk, het hongert al een beetje in de loft. Maar ja, de partijen die had vanzelfs al je viert. Ja, al binnen toch ook wel wat verliezers. Hè? Bijvoorbeeld de VVD die het nou uit de Rie gaat. Forum voor Democratie die erin komt. Verder bloot het eigenlijk wel weer wat gelijk. Maar het feest en ook wel een beetje de spanning vanzelfs. Hè? Van zo'n hele joen. Van elke nien die het hierbij belutsen is. Dat valt nou een beetje van iedereen. Nou, het is bekend. Meer kunnen we er net ontwan. Dat is de uitslag.
Ja, dankjewel Mats. En ja, wellicht kiest Aas nog een paar van die partijen of van de lijst Lucas spreken, zodat we even een harde reactie hier kennen. Mats Gies, wie dat? Wij schakelen oer naar het Dansmodel. Daar hebben we de uitslag natuurlijk ook al bekend kregen. Voordat we dat dwang wonnen, zullen we eens even zien of we de 8 karspelen nog een keer even op overzicht nog een keer zien laten kennen. Dus laten we nog even zien naar die einduitslag. Het is een voorlopige einduitslag. We kennen het net vaker nog zeggen. En daar gaan we CDA dus. Daar zeggen we de 6 zitten. En die bloot dus op 6 zitten zat Mats dat al zei. FNP hier fjouwer en dat bloot dus op fjouwer staan de gemeentebelangen en dat bloot treien. ChristenUnie, ek die hier treien en dat bloot ek treien op dit moment. En dan de Partij van de Arbeid hier 2 en dat bloot 2. Dat staat je net helemaal goed in, zeg ik. PVV dan inzet en dat bloot ik inzet. Dan GroenLinks, ja, inzet wie dat en dat bloot inzet. En dan de verschoning wat we krijgen al zijn. VVD die hier inzet, die zullen we de komende 4 jaar hier net weer om. En de nieuwe partij, de Forum voor Democratie, die dus mij inzet op dit moment de gemeenteraadsverkiezings ingocht. Dat is de uitslagen voorlopig nog steeds bij de gemeenteraadsverkiezing van Akarspelen. Ja, en Gjaldo Sietsma die staat nog steeds voor u in dan woord. De uitslagen die binnen er vanzelfs al even binnen. We hebben al even zien hoe het reageerd is. Heeft er nog andere reacties daar, Heljekin? Ja, goeie, ja, de blijdschap wie vanzelfs heel groot bij het CDA. Wie werd de grote winnaar voor dit keer. En dat is mij, als ik het goed jaren krijg, dan wie het bij Akarspelen, hoe de VVD rekken je op jou zitten, als ik het goed jet ha. Nou, dat is wel heel oors hier in Dantemerdeel. De VVD hier eerst in zit, fjouwer Elien. En ja, dit keer griepen ze ernaast. Die zit is er net meer. Ik zie in mij listloeker Gerda Bos, jonkman. Ja. Je binnen een zit kwijtrekken, dat lijkt me frustrerend. Ja, dat is hartstikke jammer. Dus ja. Ik had steeds al zoiets van ja, het kan linksom of rechtsom. Ja, toen BVNL mij die. Nou ja, dat is ik een partij op rechts. Ja, toen had ik echt wel zoiets van, oh, dit is een hele grote concurrent van ons. Want het is bij ons toch elke keer wel best van, ja, door mij krijgt net. Deze krijgt nou die aan bestuursperiode. Ja, toen hier ik de restzetel. En ja, nou het BVNL mij die, ja, toen hik er eigenlijk vanaf het begin al een hele hudde hol in. Ja, en de hoop is natuurlijk ja, dat het mij valt. En ja, de meesten om me heen en hier niks steeds al van, nou, waar maken ze nou druk om, waar zit er nou erin? Maar ik ga eigenlijk altijd dat gevoel direct al gaan. Ja, want ja, ik denk, ja, ze had Loeke toch ik stemmen en stemmers die het misschien toch krijgt net bij ons te lanen komen. Want BVNL inderdaad, Nijkommer, die had wel in zit. Ja. Dus toen is een VVD, gevestigde partij, lang bestaande partij. En dan komt BVNL en dan griept hij het zo van je voeten bij. Ja, nou zij is er dus wel in. Ja. En daar had misschien toch ik de meesten, ja, misschien wat de PVV-stemmers. Ja, nou, zulke stemmers die misschien toch dachten, nou, net VVD, maar wel nou BVNL. Ja, dus ja, de kiezer die had bepaald. Je zei van, nou, ik kies van tevoren misschien al een beetje tocht. Van, nou, oei, daar komt BVNL in de hoekjes in. Dit zou ons wel eens een zitkastje kidden. Ja. Maar hier je dan net misschien nog wat extra inzetten matten op misschien campagne vieren, hier nog wat bijsturen matten? Ja, misschien wel. Maar ik ga altijd toch wel van, de zichtbaarheid is inderdaad wel heel belangrijk. Nou ja, we gaan natuurlijk nou Wofjouwer in mei in de Rietzaal. Dus ja, je kan je afvragen, ben je zichtbaar genoeg geweest? Campagne voeren, ja, we winnen met z'n beiden. We gaan op een verkiezingsposter, ik altijd mooi met z'n beiden geweest. Want we winnen maar, heel weinig mensen ja, winnen toch bereid om op lijst te komen. Maar goed, ja, ik denk daar hing het misschien toch echt net van af. We gaan nooit net heel lange lijsten aan. Maar ja, nou ja, echt nogmaals, die BVNL die gaat dus echt voor de das om dingen. Ja. Zo komen Aas net weer waarom in de Rie. Dat plakje wordt inname inderdaad, vroeg een orenpartij. Maar wat voor gevoel ga je nou Aas naar hoe staan? Ja, nou ja, je bent natuurlijk wat teleurgesteld.
He? Dat is natuurlijk zo. Want ja, je hebt altijd natuurlijk de hoop dat je wel in je zit krijgen. En terwijl, nou ja, dat hier natuurlijk prachtig west. Maar goed, nou is het 0. En ja, nou ja, dit is het. Alleen nog, ja, het is wel heel sneu. Want ja, hoe kom je nou, hoe fjouwer je weer, hè? Dus ik hoop dat er dan weer toch alweer naar je meesten binnen die zeggen, nou, we willen het op een beziekje. En dat we dan wel weer succesvol binnen. En dat zul je toch heel vaak wel in de politiek. Dat de partijen toch wel, dan weer eens even rondaal en dan klauteren ze er weer bij op. En dat dan de 10 wel weer dusdanig binnen. Ja, ik zou vragen inderdaad van, fjouwer hier is er weer een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het is natuurlijk nog hartstikke 4 voet. Maar wat denk je, kom je daar weer rond? Maar zie je het om mij beziekje? Nou, ik denk dat ik persoonlijk zelf net weer doch. Ik zit op dit moment nog steeds in het AB van het wetenschap. Nou ja, wie weet ik nog net precies hoe dat nou volgend jaar, want dan binnen wetenschapverkiezingen weer. Hoe ik daar zelf weer in verder gaan. Die gesprekken moet ik ook nog plaats vinden. Dus dan weet ik nog net dat ik hoe fjouwer hier zelf weer deze kaart Lucas zal. Ik hoop dat er dan weer jonge meisken op stenen nummer 2 die zo misschien ik ze kennen van ik pak het dan op mijn ploeg om je heen. Maar ik denk net dat ik zelf weer nee, dat maar toch. Ik ben in 90 jaar hier ik al begonnen in een dikke commissie. Dus ik ben altijd op achtergrond, ben ik zeker altijd onwijs geweest. Maar op een gegeven moment moet het een keer mooi wezen. Dus als geen oppositie met de VVD erin meer... Nee, en dat is wel heel sneu. Want ja, er zijn natuurlijk wel standpunten waar wie toch net echt achter staan. En bijvoorbeeld de gemeente zelfstandig. Ja, dat willen we echt net. Ja, we denken net dat het haalbaar en zeker net betaalbaar en al helemaal net houdbaar is op de lange termijn. Dus, maar goed, daar gaan we heel graag zien weg een jaar wel. Maar ja, die vliegen dus nog net op. En ik begreep het van Borgermast inderdaad dat het sentiment in de gemeente is dat mensen juist zelfstandig blijven willen. Dus misschien is er daar wel wat punten verlen. Maar jij het geen oppositie dat ik een keer met de VVD erin. Dus daar houdt het op nou voor de VVD. En we zullen zien hoe dat er wel uitkomt te zien. Ja, dankjewel Gjadel Siets. Maar ja, we hebben dus in het eerste euforie zoen en hier dus ook de partijen die het misschien wat minder doen, die zetels verliezen. En we komen van de UVS nog even een keer bij die weer om. Dankjewel. Wij gaan nog even naar de cijfers van Noord-Friesland. Want Guy krijgt het weer in en al euforie vanuit de IJsherberg. En misschien ga je net alle zitten Hielendal meekregen. Ja, de belangrijkste zitten wel. We gaan ze nog even één keer voor jou op een rietje zetten hoe de voorlopige, we kennen het wel net, vaker nog zitverdeling bij de Noord-Friesland, uitslag van de gemeenteraadsverkiezing 2022. De volgorde zat ze in 2018 in. En daar begint er. We hebben daar al de lesloeker in gesprek met Auke Wietse Bosma-Jerrekind. Zo zitten wie dat. En fjouwer is het worden. Daar hebben ze dus 3 zitten verlen. En dat is dus een enorme smakker daar worden. Ja, en daar moet ze dus echt zien van wat is je misgang en wat doen we hoe fjouwer je weer. FNP dan, 4 zitten. En die ben misschien toch wel, neem je dat dan als spekkeper, ongelooflijk stegen naar 8 zitten. Een fantastische score die zij daar opbracht had. En misschien vorm je zij wel een politiek houdelijk, maar de partij Zin Sociaal in Noord-Friesland fjouwer zit niet in ze. En ik zei gewoon omheugd naar zo'n zitten. Ik daar bied dus een grote wens voor die 2 partijen. ChristenUnie dan, fjouwer zitten hier die vorig jaar en die blauwe echt stabiel staan op fjouwer zitten. En dan de VVD. Ik denk dat dat ik wel zeer doch. Dus zullen we misschien van Jonne ook nog wel wat horen. 3 zitten hier die in de gemeenteraadsverkiezingen die in eind 2018 houden worden. Want ik zei wel trouwens, het is fjouwer maar het weer 2018 en het is natuurlijk wel wat kwartelien. Het ziet ongeveer de liedse trein heel hier natuurlijk testen. VVD, treien en dat is dus inworden. Dus dat is echt wel een hele teleurstelling, denk ik, voor die partij. Dan de Partij van de Arbeid, die hier in treien zitten en die moeten ook een zit inleveren. Die gaan van treien naar 2. De gemeentebelangen, Noord-Friesland, 2 zitten hier in ze en zij zak je dus weer waarom.
En dan de nieuwe partij AL, ik mag je helpen. AL, actief lokaal, excuseer. 0 zitten, zij kon dus net mij dan liek als de Waddenpartij. Vorige keer 0 zitten en nou ik weer 0 zitten. En BVNL, de partij van Johan Talsma. Nieuwe partij, God nee, 2 zitten. Dat is nog even een keer resumerend over de uitslag van Noord-Friesland. Ja, we gaan nog even waarom naar Dokkum liep het mij daar. Naar de IJsselberg, Auke Bosma. Had ik het station van de vier gemeentes die wij in de gaten houden als RTV-NOF, is hier toch wel het meeste bad. Ik geloof dat ik live ben, maar het is hier een hels kabaal, dus dat maakt het hier direct niet uit. Ik zie hier bij een van de grote winnaars. Dat is Sin, die staat het nou lieket van fjouwer naar zo'n zitten gaat. En dat is voor zelfs een geweldig succes van de partijen, van fractievoorzitter Jouke Douwe de Vries, die je bij me zit. Jouke Douwe, allereerst Lokbeenske. Wat is nou, wat is de kern van dit succes? Ja, ik denk dat wij een geweldige campagne viert hebben, maar het zien geweldige kandidaten. Dat jij heel vaak dit seizoen een goede campagne viert. Ja, maar dit zien kandidaten die het verschil maken, ben ik van overtuigd. Want het gaat om meisken, vind ik bij deze verkiezingen. En dan zie ik echt het zien, echt jonge kandidaten bij deze het zien. En ik denk dat die het heel goed dienen hebben. Ik zie in alle plakken waar we het goed dienen hebben, waar we gegroeid binnen, dat er die kandidaten daar binnen en dan is dus daar een dikke plus. Waar pakken je bijvoorbeeld stemmers van andere partijen? Waarom stappen ze wiegelijks naar je oor? Waar zit het hem nou in? Nou ja, wij kregen heel soort positieve feedback op alles wat wij dienen hebben daar rond de tijd. Maar ook op onze kandidaten. Van dat mensen echt vertrouwen hebben in onze kandidaten. Ik zie dus Sjoerd Keizer in Kolmelo. Ik zie Mark de Boer in Kolmenzweeg. Maar ik zeg in Dokkum, maar de kandidaten die we daar hier, dat we gewoon hartstikke goed dienen hebben. Je dan vooral een persoon om onderwerpen? Ik denk dat het van een groot part om personen gaat. Want de onderwerpen, heel eerlijk tussen heel soort partijen, die bent toch wel een beetje gelijk. En het verschilt een beetje qua standpunten. Nou, dan kunnen ze misschien in Dokkum spelen dan een discussie over de bregen. Hè? Dat wij zeggen van wij willen heel nadrukkelijk extra bregen naar de bolwerken. Bij het CDA hebben we wat afwikt. Nou ja, en dus zeg ik, daar hebben we misschien wat verschil. Nou, wien ze bij de FNP wien ze echt euforisch. Hoe is jouw stemming? Nou ja, dit is natuurlijk fantastisch. Hè? Van jou en de zoon, dat hebben wij echt net dacht. Wij zouden van 4, dat zou mooi wezen. Zo is dat die in mijn stoutste dromen. En dit is, ja. Het CDA, die partij is jou ook net onbekend. Eigenlijk komen die er vrij mee uit. Dat beaamt fractievoorzitter Geertje Skoorstrijk. En uit historisch perspectief ook wel opvallend natuurlijk. Als CDA-balwerk, Noord-Friesland, Kalmerlaan. Wat zit jou erop? Ja, nou ja, ik vind het spijtig van het CDA voor zelfs. Maar ik denk dat wij echt een sociaal profiel litten hebben. En daar heb ik altijd verstaan. Ik kijk een CDA achter de achtergrond, dat weet je. En ik vind het mooi dat dat sociale profiel nou zegevierd heeft. Laatste vraag nog, even voor Utien. Het is een voorlopige uitslag. 8 plus 1 is 15. Dan heb je meerderheid als je op 29 zitten als je daar brengen je. Nou zei de FNP van ja, maar we willen wel een brede coalitie hebben, want we willen net met 2 partijen eventueel. Dat zei aan die alle soepel. Wat is jouw reactie? Ja, ik denk dat we gewoon even goed schema hadden van inderdaad, als we het even een zakje letten van hoe geven we het aan. En ik denk dat wij gewoon eens een schema hadden van, ik heb een mooie verkenningsfase doen. Ik heb bij de andere partijen een keer hoe die zorgen naar deze uitslag. En dan komen wij wel weer om. Lokbeenske, neem er nog één op. Ja, dank u wel. Dank u wel. Mooie gesprekken worden dat de komende tijd bij de partijen. De winnaars, we komen haast echt nog met reacties van partijen die het echt wat minder in hebben. Want ja, er is nice euforie voor zelfs echt teleurstelling. En dat letten we aan natuurlijk al eens in. Bij RTV-NOF weer de verkiezingsjonnen. Blauw bij u is nog. We zijn nog net klaar. Er komen nog meer uitslagen aan. En echt meer reacties. Dus nog genoeg te zien hier op RTV-NOF. Ja, en waar de uitslagen ik bekend binnen, dat is in 8 Karspelen in Boetenpost. Is dit Mats Gies nog heel tijd voor u. En de CDA, dat is daar opnieuw de grootste partij. Ja, Mats, hoe is dit toch het CDA reageert? Ja, dus inderdaad weer de grootste partij, het CDA in 8 Karspelen. Eigenlijk Likos Fjouwer-Lien komt de partij ongeveer weer op 6 zitten in de gemeente hier. Jouke Spoelstra, inderdaad de listloeker van het CDA in 8 Karspelen. Ja, een eerste reactie? Heel hartstikke blij. We zijn heel stabiel blijven, dus 6 zitten bij de grootste. 2 zitten verschil met de nummer 2.
Ja, en ik ben vooral heel blij, want je ziet natuurlijk ook een beetje met landelijke wat effect had dat. Maar ik ben heel blij dat de inwoners van Achtkarspelen ik naar de orde of jou hier jongen ha en dat ik waardeerd ha. En daar ben ik echt heel blij mee. Het lijkt er eigenlijk wel op dat de gemeente Achtkarspelen heel bot stabiel is. Wat je zegt naar Fjouwer in Lien. Zoveel verschoten net. Nee, het verschoot haast niks. Ja, de VVD valt er jammer genoeg uit. Vind ik jammer, die hier het wel verzinnen. En Forum houden we er even waarom. Dus in die zin ik felicitaties voor die partij. Maar voor de rest ben de zetelverdelingen precies hetzelfde bleun. En ik denk dat meestal echt jongen gaan naar de persoon. Ik naar de orde of jou hier. En als CDA hebben we een jongen sterke liest. Mijn protte van erin. En ik denk dat die ik een protte binnenhella. Ja, want wat zei dat dan eigenlijk over de oranje periode? Dat er dus blijkbaar net zo volle verloren is. Nee, ik denk dat de meeste jongen hadden dat we het politiek bestuurlijk heel stabiel weer in Achtkarspelen. Dus ging ouder. Achtkarspelen is hier wel eens wat bekend als een vergemeente. En dat is wel eens wat grof in de moelen. Dat wie de oriënteert rustig. En daar is er een hele protte bereikt weer aan. Dat zei ik correct al naar het zwembad. Prachtig in het winkelcentrum in opgepakt, sportcomplexen. En zelfs in financieel moeilijke tijden hebben we het goed droeg gehouden. En dat wordt toch jongen terug in wenners. Dus mooi. Nou binnen dit vanzelfs de voorlopige uitslagen. Het is nog even wachten totdat die definitief binnen vanzelfs. Maar als we toch een beetje maar eens kunnen erg naar een gemeente, naar een nieuw college zeggen. Is een voortzetting een optie of hoe zie je dat? Ja, er zijn hele grote opties. Sterker nog, naar de uitslag binnen 4 minuten heb ik al 3 opties onderhand kregen van hoe we dat moesten. En wie hadden, en het is misschien een politiek antwoord, wie gaan morgen de eerste fractievergadering. Dat willen ik, want we gaan protten 9 rietsleden. Iedereen ik vertellen later van hoe has het ervaren, hoe zit ze in de wedstrijd. En menje hebben we dan het duidelijksdebat hier in de rietzaal van Achtkarspelen om te zien hoe we ik verder gaan en hoe we het proces in gaan. Dus alles leidt, wat het CDA betreft, leidt hier. En ik vind dat het zo wezen maar je het vieren of verliezen helaas voor sommige partijen. En morgen show we verder. Nou, ga je dat zelfs Fjouwer in Lien ook meemaken, dat proces na zo'n rietsverkiezing? Kun je eens kwart schetsen hoe gaat dat eigenlijk als zo'n uitslag er is? En dan? Nou, het is in ieder geval geen vakantie. Dus het gewone werk als wethouder gaat gewoon terug. Ik zei correct al, we hadden de eerste fracties. Die hebben we morgen met alle partijen en straks gewoon een fractievergadering. En met Janne is er dan het duidelijksdebat. Dan kan elke partij zeggen hoe ze de uitslag interpreteren en hoe ze ik verder willen. En daarna zal de onderhandeling dan beginnen. Nou, vorig, als je naar Fjouwer hier wie het eind mei, wie het kleer op inhoud en wie in de popkes ik bekend. En het is heel mooi wijzen dat we in Achtkarspelen net als politiek met elkaar bezig zijn. Maar dat we snel besturen kennen en ik denk de man kennen voor de inwoners. Want de winst is mooi. Ik waardeer het heel bot, al in het jouw dikke stuk verantwoordelijkheid, juist richting de grootste partij. En dat er dus inderdaad een beetje tempo in zit, net als Vliene hier bij de tweede keer bij verkiezings. Nee, of jouw Relien hier de slogan terugpakken in Achtkarspelen bij het CDA. En dit hier wie het terugzetten. En wat u betreft zetten we heel snel terug van de inwoners hier in de gemeente. Nou, dank u wel, Jouke Spoelstra en Lokweeske maar door winning. Dank u wel. Van u dag Kasper, Mats Gies, dank u wel. De reacties blijven maar binnenkomen. De grootste partij nog steeds met 6 zitten voor het CDA. Ja, ik geef weer even waarom. En wat is het Friesland? Dokkum, daar zit nog steeds Auke Wietse Bosma voor u. Ja, Auke Wietse dus Prutsers krijgt al even mooi in van de FNP, mooi zin. Nou zie ik het ze wel uit, want op het stuit zat ik het bij Johan Talsma. En wederom een winnaar. Ja, nou dat zal ik klopt. Alleen nog van wel wat in de marge van SIN en FNP. Maar dat zie ik Talsma die hierbij me zit zelfs even vragen. Johan Talsma, euforisch bij de FNP, euforisch haast bij SIN. En ja, toch wat in de marge van die 2 partijen. Zeker, wij ben ik heel blij met onze 2 zetten. En zoals ik ook begrepen zitten misschien ook nog treden in, maar morgen dat alles definitief telt is. Kinderen nog een verplaatsing wijzen. We zijn de 5e partij van onze gemeente, ik ben heel blij. Maar nog steeds altijd, wij denken groot. En dit is net heel groot. Nee, maar je moet net vergeten, hè. We zijn in december, in september, hebben we de namen verhoren van EOP naar BVNL. En dan mag je alles weer op denken, hè. Dan mag je beginnen bij 0. Je mag het vertrouwen van de meesten wegrijden. En 2018 hier alleen nog op een PS-stem naar Ekeltoa zetten. Dus in wezen is het 100% verdubbeld. En ja, misschien krijgen we de treden er naar binnen, maar morgen afwaartje af van de weken. En voor de rest, ik ben hartstikke tevreden. Klinken ze wat beskieren, ze ken ik jou net. Nee, maar je moet ook realistisch zijn. En natuurlijk, gezien de actualiteit van de laatste 2 jaar, hik ik toch dat we groter worden zoen. Ja, blijkbaar. Waar zit dat hem dan in? Dat dat net gebeurt?
Ja, ik denk dat nou alle maatregelen voorbij zijn. Hè. De corona is voort. Kijk, ik had het nooit plakvoeren. En wij denken nog steeds dat het naast een gewoon verkiezingen geweest en aan de eerste zitten we weer in lockdown. En wij zijn voor vrijheid, net voor uitsluiting van de mensen. Dat er nou even geen corona is, dat nekt Jim? Vertaal ik dat goed? Dat wil ik net zeggen. Ik wil het zeggen, maar ik denk wel dat er nou corona was en we hier net met z'n allen wijzen kunnen en we hier geen debatten hebben en wij strijden voor onze vrijheid. En al die andere partijen die op deze lijst staan, hebben altijd voor QR-posten geweest, voor uitsluiting van mensen. Dus ik denk van ja, dan dus, of mensen accepteren het in onze gemeente dat ze uitsluiten worden, of mensen accepteren dat gewoon alles weer voorbij is en het is weer zoals het wie. Even van het coronaverhaal naar de twee winnaars. Echt grote winnaars, FNP natuurlijk en Zin. Zou je direct met jaloezie naar dan? Want die kunnen ze beiden haast formeren, hè? Dat het staat er ook hier. Ja, ik zit er net jaloezie naar, want ze kunnen wel twee rusten wijzen, maar ben ik weer de twee uitersten. FNP wil absoluut geen wiemoeners, Zin wil ze al heel graag. Dus ja, ik daar heel graag aan zijn consequenties maken worden in hun coalitie. Van wat doen we wel, wat doen we net. Dus misschien hebben ze er dan wel een bij nodig, hè, die toch een beetje op centen passen kan. Wat is jouw heerskende gevoel nou, Jong? Mijn heerskende gevoel is dat de VVD halveerd is, het CDA is halveerd. En wij zijn 100% tegen, dus ik ben sowieso blij. Twee zitten of geen twee zitten, je zegt van ik ken hem maar terug. Ja, we kennen hem terug. En ik zou al zeggen, we zijn op Nij begonnen, dus ik beschouw het ook als op Nij. Een verkiezing voor onze partij, de eerste keer hier in wat eerst. Ik zeg, de fundament is nou bouwd en we bouwen nou uit. Mijn bestuur of net aanstaan? Dat is wij zijn altijd reden om aan tafel te zetten en we zijn ook net bang om ervoor te gaan. Dus als de meesten nodig gaan en we komen eruit, dan besturen we gewoon mee. Hè. Dank u wel en ik zou zeggen van Noffelijke Jonag. Je moet zelf even naar het café, begrijp ik. Ja, we gaan met allebei van alle afdelingen van Dantemadiel en Tietzijksdeel geven een mijl prijs nou. Dus zullen we nog vieren. En volgens mij is die heel lang hier. Ja, zij zetten maar snel, maar ik kan het nog steeds als mijn partij. Joke Lundriel, ik zou zeggen, geef er gauw in en bedankt voor de reactie. Ja, dank u wel. Hey Johan, succes Johan. Ja, een tevreden man, dus Johan Talsma die met BVNL 2 zitten het in de Rie van Noord-Friesland. Commodel aan. Dus ik ben benieuwd hoe feesten dat eraan werden zal bij Prins. Wij gaan even om naar dan wordt het gemeentehuis van Dantemadiel. Daar zit Geldo Sietsma de uitslagen daarvan. Hebben we al een tiertje Sjoen, die wie naar zien van de eerste gemeentes van Friesland zelfs binnen. Ben benieuwd naar de eerste reactie van de burgemeester van Agricola. Ja, goeioen. De eerste reactie is, die win je al lang binnen. Feeststemming is hier ook al, die had al piekt, zeg maar. De borrelhapjes binnen al achter de kist en de feestelijke drankjes, die binnen al opdronken. Dan zat je hem achter mij zorgen, het wordt je eigenlijk zat daar gewoon echt al een beetje, leegzoenjes zitten. Naast mij is dit burgemeester Agricola. Ja, zo'n beetje tongkraker die, hè? Agricola, zo ik zeggen. Ja, helemaal, Agricola. Ja, ik zal er nog even op oefenen. Zo, Agricola. Een feestelijke stemming voor jou? Nou, feestelijke stemming, de meesten hebben sprutsen, de kiezers sprutsen. En dit is de uitslag en je moet met de partijen aan de gang. En ja, wat de constatering is dat de huidige coalitie, die heeft de meerderheid behouden. Dus de uitslag vernuivert het jou net? Of? Nou, je verwacht altijd dat er wat verschoning plaatsvindt en dat het ik dient. Zo zie je dat CDA het een zeteltje verlendt. Je ziet de FNP het een zetel bij krijgen. VVD de zetel ik verlendt. Maar in ieder geval, daar is de BVNL van in plaats komen. Dus de grote partijen die je meestal al groot winnen, die ben ik wel aardig groot pleuen. Nou ja, VVD is iets kwijt. BVNL is nijkomer. Hoe zorg je daar nou als nieuwe herkomsten van de gemeente? Nou, als je meesten met kozen, die het vertrouwen krijgen van de kiezer. En deze Santje meesken moeten straks met elkaar de belangen van de inwoners behartigen in de rietzeil. En natuurlijk dat moet ik. En in ieder geval, en het is belangrijk dat die gearwerking met elkaar goed is. Dat de persoonlijke verhoudingen goed binnen. En dat ze meer over de inhoud hebben. En dat ze bij elkaar persoonlijk net meer onvallen gaan. En dat hebben we natuurlijk daarom de fjouwer wel een soort sjoend. Maar je komt volle verder, respectvol debatteren met elkaar, maar wel over de inhoud. Dus de komende fjouwer iemand inderdaad meer over de inhoud gaan. Wat vind je nou echt dat de rietsleden qua samen het leven bond maken? Of? Nou, men kon wel scherp naar elkaar wijzen. En daar ben ik wel over en weer verwijten. En dan zeg ik van, joh, waarom doe je dit nou? Want dit voegt niks aan onder de inhoud van het debat.
viel het voor jou dan net soms een beetje als een docent die zijn klasse bij elkaar houden mag? Nou, ik heb soms viel ik me wel een scheidsrechter die maar regelmatig het fluitje blazen moest. Maar ik ben geen scheidsrechter. Ik ben wel een voorzitter. Maar de meesten die deel uit maatje van de rieën, die bepalen het spel. Dus ze zegt van, nee, ik ben geen skierterugter, ik bepaal dat net. Maar je hebben inderdaad echt geen partij aan. Hoe hebben we jou dus jong dat beleven als je net een politieke kleur hebt? Nou, het mooie is dat je partijloos bent en je bent van geen één, maar wel voor iedereen. En dat vind ik een heel mooie uitgangspositie. Dus alle partijen die in de rier zitten, ben ik al hier even dierbaar, maar ik heb geen partijkleur. En dat is als onafhankelijk voorzitter, vind ik een voordeel. En dan wij elkaar het ook al jeder even praat. Je ging roengong bij de stembussen deel maken in Dantemendeel. Wij moeten elkaar in de Westereen. Wat wie het sentiment op alle stembureaus? Wat jaren je bij de meesten die jou praten? Het sentiment op de stembureaus is weer goed. Oerlang goede sfeer en ik heb een heel soort leuke gesprekjes met mensen hand. En dat is het mooie als je erop uitgaat, dat je bij de mensen langs gaat. Je komt in peteer en je jerk wat mensen bezig houdt. En wat houdt haar bezig dan? Heel divers. En wat je nou een soort jaren is de oorlog in de Oekraïne. Want het komt nog wel heel dichtbij. En dat beseffen heel veel mensen. En daarom zeg ik van, het stem is zo belangrijk. Want we hebben democratie. Wij kunnen gelukkig zelf bepalen waar de stemmen heen gaat. En dat is een groot goed. En nu, terug die oorlog in de Oekraïne, worden mensen er wat bewuster van maken. Van wat leven wij in een fijn en mooi land en wat hebben we het goed. Maar een oorlog in Oekraïne, had dat zo'n grote invloed ook op gemeenteraadsverkiezingen? Nou, in die net, je kan het zeggen dat het een soort invloed heeft, maar het heeft wel invloed op de mensen. En de mensen brengen hun stem uit. Dan heb je ook een verhoring bij de mensen van nou, dit hier stem ik wat anders om dat? Of is het al je rust, nou, zitten ze nog steeds op dezelfde lijn van waar ze verkiezen? Hoe tochten de mensen worden jou het praten? Nou, wat je wil is, we hopen dat Dantemendeel een zelfstandige gemeente belooft. Dat heb ik op een heel stembureaus wil jet. En ik maak partij met mensen moeten door, als er uitgang of ingaan. En die zeggen van, dat hopen we wel. Maar nogmaals, daar ben ik mensen niet denken roos over. En ik als burgemeester, ik bemoei me net met politiek. De kiezer heeft gesproken. En de rier zat er met wamutten. Het informatieproces gaat straks op gang. En daar zullen de partijen er maar elkaar uitkomen moeten van, ja, wie maar elkaar regeren gaat en wat de items wezen zullen. Nou, die coalitie en oppositie die zoeken eraast misschien wel genoeg hetzelfde uit. Burgemeester Agricola hoopt in elk geval volgend jaar de komende 4 jaar hier meer inhoud en minder op elkaar fitten. Vanuit de gemeentehuis van Dantemendeel, Geldo Sietsma. Dankjewel Geldo, tot nota. Ik zie daar nog steeds Twitter helemaal aanstruinen. Ik meen, ik krijg zelfs in het flits, dat is een hele mooie tweet zei door de gemeenteraadsverkiezingen. Ik weet nog dat ik die nou... Ik heb je 3 tweets vast in. Ik weet net welke dat krijg bedoeld, maar ik zal ze even delgen. In elk geval zie je Knol die tweet al wees van de FNP in Waardhoeken. Nou ja, Dantemendeel, inderdaad in onze regio Zuidwest en Opstelon. De grootste partij in het Tjerkstere deel, die voorlopige uitslag, die wachten we nog even aan. Ja. Stabiel op het Jereveen en Smellingenloon. En dan zat er erbij de waait een frisse wind door Friesland. Dan hebben we nog Dirk Pol en die zei na de uitslag in 8 Karspelen pas een opmerking, gefeliciteerd en dan feliciteert een aantal partijen en bedankt de mensen voor haar stem. Dan minder vanzelfs ik nog wat kritische mensen op Twitter en deze meneer die zei het lekker hoge opkomst bij de gemeenteraadsverkiezing. Mensen interesseert de politiek geen moer meer en begrijpelijk. Ja, we hebben het nog net echt horen hoe de opkomstcijfers. Dan moet ik zeggen dat we die zo net hier paraat hebben. We hebben er aan het begin van de uitsturing even over horen. Toen ziet er overal ongeveer rond de 50%. Dus ja, dat hier vanzelfs wel wat heger kind. Dat we toen rond zo'n uren jou achten. Hoe dat letter die jong nog verroen is, dat weet wie net correct. Maar als we deze twitteraars leeuwen mooi, dan is er wel eens een betere opkomst west. We sturen het social media blog op Twitter in hashtag GR2022. Daar maak ik hashtag RTVNOF bij, dat we dat berichtje een keer zien kennen. Zo nou dan we een aantal zien. Wij gaan terug naar de reacties uit alle gemeentes. We gaan even om naar Noord-Friesland. Winners hebben we gewoon, maar ook partijen die zitten inleveren moesten. Auke Wietse Bosma, je dat.
Ja, dat klopt, Bouke. En een van die partijen is de VVD. En in de voorlopige ranglistuitslag gaan zij van 3 zitten naar 1. En de fractievoorzitter en listloeker is dicht naar Verweda. En ja, dat zit wel eens even vragen waar dat man leidt. Mevrouw Verweda, ja, een dreun, een klap, een teleurstelling. Hoe zouden jou het omschreeuwen? Ja, grote teleurstelling. We hadden gehoopt dat we op 3 zitten konden blijven. We hebben een mooi team. We hadden nog 2 hele goede kandidaten toe willen voegen. Maar helaas, het is niet zo. Waar is het misgegaan? Ik heb geen idee. Nee. Nou, probeer daar eens een verhaal bij te houden. Nou, ik vind het moeilijk om dat uit te leggen. Ik denk dat wij als coalitiepartijen een hele betrouwbare partner zijn geweest de afgelopen 3,5 jaar. Dat wij heel veel succes hebben gehad met bepaalde onderwerpen in de gemeenteraad. Niet ondertekenen van de wat. Maar goed, ik onderbreek je even de kiezers, dus net. Nee, nou dat is heel zuur. En dat moeten we ons afvragen. Waar het door komt, dat krijgen we er natuurlijk niet bij. We krijgen alleen de uitslag en hier moeten we het mee doen. Teleurstellend. Hoe zitten jullie dan, Sanjoeje? Met krommetjen, elke uitslag weer minder zitten, weer minder stemmen? Ja, eigenlijk wel. Hè? En je denkt natuurlijk waarom. Hè? Wat is er niet goed gegaan, wat u net zelf al aangeeft? Wat hadden we beter moeten doen, wat hadden we anders moeten doen? Wat denk je, Jo? Ik weet het niet. Jo bent toch... Je hebt wel een idee toch, of net? Nee, ik heb echt geen idee. We kunnen natuurlijk alles zeggen. Landelijk hebben wij misschien wat nadeel van de partij. Aan de andere kant is de VVD landelijk de grootste. Dus dan zouden we het hier ook moeten zijn. Nou ja, we hebben natuurlijk afscheid genomen van onze wethouder, Jelle Boerema. En die was heel erg geliefd in Kolmeland. En ik moet wel zeggen dat we in Kolmeland, denk ik, de meeste stemmen hebben verloren. Dus ja, dat kan het Jelle Boerema-effect zijn, zoals sommige mensen dat wel noemen. Maar goed, dat het op 1 man hing, het is echt niet goed, denk ik. Nee, zeker niet. En ik vind ook niet dat de 3 raadsleden, Anton van der Aaren, Brand Visser en ik, het verdiend hebben. We hebben het hartstikke goed gedaan. Wat ik al zei, we waren een hele betrouwbare coalitiepartner. We konden heel goed met de oppositie. Dus eigenlijk met iedereen door een deur. En dan is het gewoon heel jammer dat we hier zo op zijn afgerekend. Maar toch, staat er nou de partij in de marge voor de komende jaren. Hoe zeer dat? Heel zeer. Ja. Ja, hè? Ja, dat vind ik wel. Het doet heel zeer. Je doet je stinkende best. En iedereen, het is gewoon heel druk. Het is heel veel werk. Wij hebben ook een hele drukke raad. Dus we moeten overal heen. We gaan ook overal heen met alle liefde. Ja, en dan word je afgestraft, ja. Vind je daar de consequenties om? Voor jou als listloeker of fractievoorzitter of zit je Safir ook nog net gaan? Nee, we gaan door, zeker. En we hebben een mooi team en dan is het team er achter de schermen, maar het team blijft. Zeker. Ja hoor, nee, we geven niet op. Dat is niet aan de orde, nee. Hoe wil je hem ontwekken? Een beetje balen, denk ik. Ja, toch heel jammer. Dank u wel en toch nog van Safir mogelijk een goede jongen. Dank u wel. Ik heb nog een vraag gesteld, straks nog één, maar... Auke Wietse-Bosma, dat importeert mij dicht naar Verweda. De listloeker van de VVD gaat dus weer om. Van 3 naar 1 zit in de gemeente Noord-Friesland. Ja, het Jelle Boerema-effect, zodat het Westha feit is dat hij vorige gemeenteraadsverkiezingen solo de meeste stem, vakkenstem, als van alle partijen bij elkaar. We blijven reacties samelen van alle locaties waar wij verslag doen. Zeker zit Burgum daar nog bij. Daar hebben we een paar malurkjes met kabeltjes. Dat proberen we zo gauw als mogelijk te herstellen. En dan kom ik zo dadelijk nog met uitslagen daarbij. Qua uitslagen bleef Tietje Extra nog wel een beetje achter hebben, jongen. Hè? Daar hebben we nog net volle van binnen. Nee, ik op de website dus online is nog net een soort van Tietje Extra deal. We hebben zelf inderdaad even geen contact met die regio daar. Dus de laatste keer dat wij met Lisa Tekema praten, hoe zijn nog maar 3 stembureaus te tellen. Dus die uitslagen die mag toch echt haast wel een keer binnenwezen. Maar wat dat dan krijgt is, dat ligt nog even op haar wachtje. Ja. Wij gaan terug naar Matschies. Die gelijkbloot hier in Acht-Karspelen, dat is de Partij van de Arbeid, de PvdA. Die hier bij de verkiezings van Fjouwer-Jelien hier Acht-Karspelen 2 zitten. En na Joen bloot de partij daar naar alle gedachten ook op staan op die 2 zitten. En een van de rietsleden in Acht-Karspelen die het na deze periode afscheid neemt, dat is John Stellinga. En het is echt net de eerste periode dat hij hier rietsled West had. Want hoe lang ben je al actief hier in Acht-Karspelen?
Ik ben nu 16 jaar geleden voor het eerst geïnstalleerd als wethouder. Dus sinds die tijd, ik ben een tijd weg geweest naar Schiermonnikoog, maar sinds die tijd ben ik stamgast in de raadzaal. En het is bijna een soort tweede huiskamer geworden. Dus na 16 jaar wordt het een moeilijk afscheid. Ik heb er een tijd naar uitgekeken dat het zover was. Maar ik moet zeggen, nou het dichterbij komt, nou doet het ook wel een beetje pijn hoor. Ik zal het wel heel erg missen. Ja, want waarom is dat dan zadreig? Kun je eens vertellen hoe bot dat Rietslidmaatschap onderdeel van je leven wordt? Nou, het heeft in Achtkarspelen tenminste een wekelijks ritme. Hè. Je leeft naar de donderdag toe. De donderdag is de avond van een fractievergadering, is de avond van het informatiecarousel. Dat is een soort commissieavond voor Achtkarspelen. De donderdag is ook de avond van de raadsvergadering, wanneer het echt gebeurt. Dus de hele leven staat in het teken van donderdag is papa weg. Donderdag ben ik niet thuis. Donderdag ben ik op pad. Donderdag kan ik niet naar de film, kan ik niet naar het voetbal. Donderdag dan ben ik in Buitenpost in de raadzaal. Ja, en dat deel van het leven gaat veranderen. Buiten het feit dat hier allemaal fantastische ambtenaren werken. Dat er alleen maar aardige raadsleden zijn. En die ga ik allemaal missen. Wat voor zelfs van jou nog wel bijzonder is dat je Rietslid West gaat, maar dat je ook meerdere keren een wethouder West gaat van zelfs hier in Achtkarspelen. Is dat dan bot verschillend? Hoe zul je daar zelf naar? Ja, het is wel een verschillende rol, maar allebei, hè, je kunt aan me horen, ik antwoord in het Nederlands. Ik ben hier import en ik vind het nog steeds een geweldige eer dat zo vreselijk veel mensen steeds tegen mij gezegd hebben van joh, wil jij ons vertegenwoordigen? Wij zijn een sociaaldemocratie, wij zijn een Partij van de Arbeid en wil jij dat geluid van ons naar voren brengen in de raadzaal? Ik heb mij vereerd gevoeld, of ik nou wethouder was of raadslid, maar van het begin tot het eind dat ik dat mocht doen. En dan zou je wild moeten schamen als je daar met een Jantje van Leijen van afmaakt. Nou, ik hoop niet dat dat voor mij gezegd wordt. Nou bloot de PvdA in Achtkarspelen op 2 zitten staan, hè? Die hier niet eenmaal, jouw Rielien. Ging je dat verwachten? Hoe zul je naar die uitslag? Nou ja, die uitslag is wel heel erg moeilijk te duiden, want eigenlijk verandert er bijna niks. Je zou de verkiezingen hier ongeveer over kunnen slaan. Per saldo, Forum komt erin met 1 raadslid en VVD gaat eruit met 1 raadslid. Dus je zou kunnen zeggen van klassiek rechts gaat over naar een ander soort rechts. Maar voor het overige blijft het althans in raadzetels overal precies gelijk. En dan kun je zien dat de grootste partij, het CDA, hartstikke knap overigens, hè, tegen landelijke tendensen in en Achtkarspelen hebben ze de 6 zetels gehouden. Die blijft even groot. De FNP is de tweede partij, blijft even groot. Maar in aantal stemmen kruipen ze naar elkaar toe. FNP heeft gewonnen, de CDA heeft verloren. Maar goed, in raadzetels vertaalt zich dat nog niet. Maar daar zou je een tendens in kunnen zien. Voor het overige is de uitslag eigenlijk niet te duiden. Want hij is hetzelfde als 4 jaar geleden. Nog steeds hetzelfde. En voor jou zit er dus eigenlijk na van de joen erop, de periode in Achtkarspelen. Hoe gaat het eigenlijk verder met jouw politieke lippen? Blijf je actief? Nou, in elk geval, ja, je weet nooit hoe een koe een haas vangt, maar normaal gesproken niet hier. Ik heb dit overigens eerder gezegd en toen vroegen ze van kun je nog een keer terugkomen. Dus vandaar dat ik zeg je weet nooit hoe een koe een haas vangt. Maar normaal gesproken, ik verhuis eind van deze week. Ik heb samen met mijn vriendin een huis gekocht in Groningen. Een prachtige gemeente, een mooi huis. En daar ga ik wonen. Ik ben met pensioen en daar vind ik eigenlijk dat ik nog iets te jong voor ben. Dus wie weet gebeurt er nog eens een keer wat. Maar ik heb op dit moment geen concrete plannen. Je sluit er niet uit, maar in elk geval, het is het hier voor eerst klaar in Achtkarspelen. Dank u wel dat je hier even willen. Nou, jullie ook. Hartstikke bedankt voor jullie goede werk. Ja, Mats, ik bedankt voor die leuke interviews. Ja, het is daar dus nagenoeg hetzelfde bleuren. En leuk dat daar ook wat reacties van opvang heeft. Wij gaan terug naar dit extra deel, naar Burgum. Daar gaan we zien dat we daar de laatste uitslagen binnenkrijgen kunnen. En daar staat voor u Lisa Terkema. Lisa. Ja, het is de einduitslagen, de voorlopige einduitslagen, mag ik zeggen, die binnen. Ik moet eerst zeggen, er binnen 15.066 stemmen uitgebracht, hier in dit extra deel. En 3.016 die binnengaan naar de FNP, de grote winnaar. Maar wel op een voortvolger terug het CDA, met 2804 stemmen. En op de derde plek BVNL, met 2200 stemmen. Het vierde plekje is voor de PvdA, daarna de VVD, GroenLinks, ChristenUnie en ja, als laatste helaas D66.
Nou staat naast me een man die heel blijd is, Freddy de Haan. Ja, het is het, hè? Dit weer het. Ja, nee, het was trouwens, hè, de BVNL had een geweldig dien. CDA had toch een beetje stand houden. Maar dit eerste deel, de FNP, van het hier, het werkje, wordt belenen, noem maar 1. Hoppa, dit eerste deel bedankt. Wij gaan ervoor, we zetten het erop, we hebben alle fjouwer hier met het wandelwest binnen. En zo gaat het erop. Geweldig. Ja, nee, wie ben je gewoon trots op. Maar wie doet voor de inwoners van dit eerste deel en dat brood we doen en zo brood het again. Dus brood is opzieken, brood is stiepje, brood is vragen stellen en wij zijn er van hem. Want zo je het. Want daarvoor ga ik op u stemt. Ja, de meeste stemmen inderdaad. Er is nog net helemaal duidelijk hoeveel zitten dat budget. Heeft een idee daarover? Ja, en als het droeg besjoest is 2-5. En er kan een rest zit komen, maar dat denk ik net. Ik denk gewoon 4-4 en BVNL draaien. Tevreden mee? Nou ben ik even stil. Ik heb voor het antwoordje matten. Hè? Ja, nee, ik vind de dwarstroggels in. Het is natuurlijk dwarstroggels in dat je voor het eerste keer als FNP nummer 1 in het eerste deel binnen. En daar ben ik ongelooflijk trots op het bestuur van FNP, op mijn oren collega die het leden van FNP. Ik ben trots op alle jaren en het is gewoon dwarstroggels in dat je nummer 1 binnen. En natuurlijk heb ik wel gehoopt dat we nog iets groter werden, maar dat hoeft net, want dit is het. En dit is prachtig. Dwarstroggels in. Ja, wat ben hier van de dingen waar je echt van zegt van nou, hier gaan we nog echt op inzetten? Nou, ik had in alle dorpen, roeg wij alle dorpen op 2 had ik de flyer in West. En ik ben schrokken van de jarenmoeder bij sommige mensen thuis. Dat mensen sjocht die gewoon, dan brengt de flyer tot de bus en dan sjocht mensen op de bank zitten die aan de tekkers lezen. Dan denk ik, waarom een tekker, hij met koud, dan denk ik, ja, de gas. Dus ja, wie maakt echt, wij willen als FNP volle meer inzetten op een jarenmoederbeleid in het eerste deel, want dat maakt oors. Het kan net zo wezen dat de iemand het hartstikke goed had. Helemaal terecht, die werken het ervoor. Gun ik alles, wij gunnen hun alles als FNP. Maar we moeten ik van die oren, de onderkant, die het net zo goed hadden, maar voorop komt. In het eerste deel moet gewoon iedereen goed hebben. En natuurlijk, daarna gaan we met de orenspeerpunten verder bouwen in alle dorpen. We komen op voor de jeugd. En totaal geen fusie komt er net. Maar ja, de jaarmoeder, dat vind ik echt schrijnend. Dat meer ik op de jeugd. Ja, ben er al ideeën over hoe je dat aanpakken willen? Nee, ja, heel wat ideeën, maar net op dit moment. Nee, ik ben nog eerst breed en enthousiast en ik zit vol adrenaline, dus nee, net op dit moment. Maar hoe we dat oppakken, ja, ik in de coalitieonderhandelingen, dat mij nemen. Dat is zeker een goed punt, daar jet het. En daar maar we dit, vind ik, voorop reizen. Eerst maar even een feestje vieren. Ja, zeker even een maatje de hele nacht feest en morgen ben we er weer. Gefeliciteerd. Hey, hartstikke bedankt, Jim bedankt en het eerste deel, top, bedankt. Nou, een heel blijd man, die hem kent het wel zien. Ja, de meesten hier in de zaal, die druppelen langzaam wat af. Want ja, tolvoeren wie het hier in principe dienen. Dus de meesten gaan langzaam weer naar huis. Maar de echte feestgangers, ja, die ben er nog even. En ik denk dat hij echt nog wel krijgt even heen in blauwen. Maar ja, een prachtige jongen, vooral voor de FNP natuurlijk. En ja, Jim Hendert jet uit de schroeven. Uit de schroeven, de term die we van jullie al een paar keer hebben. En de laatste uitslagen zullen we ook daar nog wel krijgen van het eerste deel. Want we gaan dus een FNP het grootste, CDA 2, BVNL als derde partij. De volgende hebben we van Lise Jere kent, maar hoe de zitverdeling is, daar komen we aan ongetwijfeld nog op waarom. Daar reken ik nog wel even op. Lisa Terkema vanuit Burgum. Ja, en ik wil bijzonder alle uitslagen, voorlopige uitslagen, die binnen. Ja. Als we nou ambities naar dat richtje zeggen, wat is dan hetgene wat daar het meeste opvalt in deze 4 gemeentes? Nou, wat eigenlijk wel opvalt is dat als het naar Karspelsjes dat er daar eigenlijk weinig gebeurd is. Ik vind dat het in Noord-Friesland is het ongelooflijk verschoot. Dat is juist echt wel een prutte wisselingen stingen. Dantumedeel, daar is echt een beetje verschoot, echt wel een beetje steady. Ja, en die checks kunnen we nog net heel volle oorsis, omdat we natuurlijk wel de stemmen weten van de top 3. Maar hoe dan de zitverdeling is, ja, dat weten we dan nog net. Dus daar ben ik nog wel heel nieuwsgierig naar. Ik denk wel dat mensen wel hun hart volgen gaan. En dat is echt wel kozen op de partij waarvan ze denken dat zij hun belangen het beste van worden hier. Nou, dat is in elk geval mooi. En we gaan nog weer even naar Geldo Sietsma. Die is nog heel tijd in de gemeente Dantemardeel, in Damwart. Ja, we krijgen al even jet wat partijen die wat minder blied binnen, partijen die blied binnen. Hoe is de sfeer daar nou een beetje? Ja, sfeer is juist daar op de achtergrond. Ik ben er meestal ontjongen, dus veel mensen hier, nou ja, die haat goed naar het zin. Ja, we hebben van de jongen grote winners, CDA, Lietse winners, BVNL, die er naar bij kwamen binnen.
Maar een partij die er een beetje, nou ja, ik net ontevreden wezen mij, dat is gemeentebelangen. Ik sta hier mijn lijsttrekker Kees Wielstra. Je hem horen treien zitten, je hem heen treien zitten, krijg je waarschijnlijk ook weer treien zitten. Hoe blijft het binnen je? Ja, ik ben nu te schroeven natuurlijk, hè, want dit is een blik van vertrouwen van de inwoners van de gemeente Dantebedeel in onze partij. Maar ook in onze coalitie. Want we hebben al een 4 jaar hier een coalitie gewoon bestaande uit Social Links en de ChristenUnie en de gemeentebelangen. En daar hebben we eigenlijk de SGP een steuncoalitie genoot. En we zijn trouwens 4 stwarmen heen gegaan. We gaan net iedereen jankend wat men van ons hebben als gemeente. En toch hebben we altijd proberen om een eerlijk verhaal te vertellen naar de mensen daar. En er zijn ook heel veel dingen die konden wel teruggaan, ondanks de zwargen die er winnen. En daar hebben we heel mooie dingen van maken. En heel veel dingen in de opstartfase zetten, die we echt graag allemaal willen. Ja, je bent dus op het gelijktal zitten blijven, je blijft op treien zitten, maar je wil wel een paar 100 stemmen minder. Je bent van tweede favoriet in de gemeente naar het derde plak gaan. Sociaal links die is je hem correct een beetje voorbij gaan. Binnen jou daar mensen gaan kwijtrekken, tinkst? Ja, nou ja, dat zo kennen. Sociaal links had gewoon 4 jaar hier een stukje de BS die had de fractie van gemeentebelangen ook die. Maar Sociaal links had wat zichtbaarder geweest dan een 4 jaar hier, maar we heel eerlijk in wezen. Sociaal links had een behoorlijke campagne gevoerd. Die vertegenwoordigt eigenlijk 3 partijen die in de Tweede Kamer vertegenwoordigen binnen. Daardoor kregen ze wat meer campagnebudget uit de Tweede Kamer wij. Als één partij die het landelijk vertegenwoordigd is. En lokale partijen krijgen helemaal geen subsidie uit Den Haag. Dus wie maakt het mij heel weinig middelen redden met zijn campagne. Dus wie maakt het mij een soort inzet van een aantal vrijwilligers doen. En dat hebben we dienen. En die is een sterke club, maar als je geen cent om handen hebt voor een campagne te voeren, nog heel weinig, ja, dan moet je wel heel creatief zijn. Ja, het klinkt haast als gunnen jou die sociaal links, die heb je extra stem wil. Ik gun het ze van harte. En het komt echt doordat we de Oranje Fjouwrie zo mooi met hun werken hebben en omdat we als partij een heel goed bielko passen. Dus ze zijn over het algemeen, nee net over het algemeen, ze zijn gewoon goud eerlijk. En dat vinden we echt dat we dat ik binnen. Dan weet je ook bij om daar binnen. En rug van de raap. En het is net altijd leuk om een boodschap te jaren, die je net ons maar je weet wel voor een dag hoe vier dat is. En daar ben je wel blij mee. En nou Nijkomen BVNL, die had een zit erbij kregen. Nou komt listloeker Joran Jager, die komt bij gemeentebelangen bij. Toen je nou zeggen van nou, je had het daar even aanschoen en past het nou even op is zijn eigen partij taal? Of? Ja, nee, zij is het wel. Maar of het als een bedreiging zeggen, absoluut net. Hè? Want Joran Jager is bij ons zeg maar, opgegroeid in de politiek, in de partij. En we hebben de kneepjes van het vak geleerd. Maar wie zijn net in de politiek bezig voor uzelf of voor onze partij. Maar wie zijn in de politiek bezig voor de inwoners van Dantebedeel. En dat er nou een nieuwe partij is, waar de inwoners van de gemeente Dantebedeel zich bij thuis vielen. Ja, dan kunnen we dat alleen maar toejuichen en dan hopen we dat die jongen ontzettend goed zijn best was zal in de gemeente en mooi met zijn werkje kan. Er zijn dus geen drastische verschouwingen bij de verkiezings hier in Dantebedeel. In Oorgemeente nou is het aardig verschoot. Binnen de verrassende Nijkomers hebben ze mij niet grutter worden binnen. Maar hier is het aardig, nou ja, op dezelfde linie blijven. Je zit dus in de coalitie. Is dat iets wat je, nou ja, ik neem aan dat je hem dat takken of jou die echt van willen, in dezelfde geerstalling weer? Of? Nou ja, dat is heel erg bespreekbaar om het in politieke termen te zeggen. En er moet nog wel wat wetter geïntroduceerd om het vertrouwen weer te winnen. Wat de oranje tijd, oranje 4 jaar lang eigenlijk beschadigen is door de oppositiepartijen die misschien nou ook wel weer in een oppositie terechtkomen. Daar waar ik het fijn nog net van te zeggen. En is er in die coalitie ook plak voor BVNL? Of? Nou, wat we de oranje periode horen, hij is eigenlijk een coalitie van ChristenUnie, gemeentebelangen, Sociaal Links. En de SGP die steunde die coalitie. En dat is heel fijn. Ook omdat er een heel grote denkkracht zit. Tom Bakker, ervaren raadslid, een soort verstand van financiën. Dus dat is heel prettig om Tom Bakker als partner te hebben. En ik hoop eigenlijk dat we met eenzelfde soort van constructie, maar wat voor verdere coalitie dan ook bij VNL onhekje kunnen. Ja, geen hele opvallende verschouwingen dus hier in Dantebedeel. Misschien dezelfde winnaars als vaak in de jaren. Een opvallende Nijkomer. Ja, het lijkt erop als Dantebedeel de komende 4 jaar hier nog een beetje dezelfde koers varen.
En uit de schroeven, dat kan haast wel op een tegeltje ook. Want Kees Wielstra is de saffelste die term broekt. Ja, dat is toch ook wel weer mooi om deze verkiezingen. Gemeentebelangen dus, draaien zitten, komende 4 jaar hier in de Rie van Dantemadeel. We gaan de laatste keer naar Dokkum aan. En nu is Friesland, de IJsherberg uit de schroeven, is daar net bij alle partijen van toepassing. Krijg je wel de VVD die van 3 naar 1 zitten, hier gemeentebelangen hier 2 zitten, kort naar 1 zit. Hoe zeer zou dat dan? Auke Wietse-Bosma. Ja, dat is een hele goede vraag, Bouke. En dat zien we hier de fractievoorzitter Pieter Braaksma voor zelfs even vraagje. Braaksma, ja, van 2 zitten naar 1. Voorlopig dan. Ja. Ja, hoe zeer doet dat? Ja, natuurlijk, dat sowieso zeer. Ik bedoel, je trein heel je te keer inzet. En de skaatfractie eromheen natuurlijk ook. En als het dan net echt waardeerd wordt, nou ja, dan is het zo. Maar de keer die krijgt wat er kiest dat, hè. Waarom wordt het net waardeerd, Braaksma? Nou, dat weet ik net. Ja, wanneer wordt het waardeerd? Het is natuurlijk zo, je moet je wel verkeerd. En misschien hebben we dat krijg net goed in. En mis je hem dan de boord in de campagne? Nou, ik denk dat je kan jezelf afvallen, maar je kan ook zeggen, er bent per partij een hele goede campagne voor. Wij missen gewoon als gemeentebelangen, vooral in het Oud-Kalmerloon, daar hebben wij net mensen. En we hebben hier net een algemene partij, gemeentelijke partij. Nou, en Barbara stopt nu in Verwedderdeel en dat zie je dan gewoon gebeuren. Dan komt er minder stemmen binnen. Moet binnen het net excuses van een politieke partij die het verliest? Nee, ik probeer je probeert altijd te analyseren waar het onlezen kan. Maar succes, de kiezer bepaalt en ze kunnen gewoon op een volle 100% van ons weer aangaan dat wij ons weer inzetten zullen. Alleen maar inzet minder. Zo, wat ken je nou nog met inzet dat het zo bloedt? Want ja, dat is wel marginaal. Het is net groot, maar één stem kan het verschil maken. En het gaat er ook om, ik ga zelf de 16 hier normaal draait, je kan je kennis en kunde inbrengen. En dat mag ik rustig ten dienste staan van de grotere partijen. En dan mag je je voordeel hebben doen. Hoe zul je nog naar het grotere geheel nou? FNP en Sint van zelfs heel groot worden. Dat zal het ook waarschijnlijk wel bloeien in de definitieve uitslag. Ja. Hoe zul je dan nou als politiek dier? Nou ja, succes. Zij had heel goed in. Het grote voordeel hiervan is, vind ik persoonlijk, dat er echt nieuwe mensen in een riet komt. Jonge lui die het nou eigenlijk net niet verwachten dat ze nou instromen zo'n. En dat is voor een riet wel eens goed dat er echt weer vast bloed komt. Ik dank jou voor jouw reactie, Braaksma. En ik zou zeggen nog een noffelijke joen. Ja, en dat is Pieter Braaksma van 2 naar 1 zit dus voorlopig. En we kunnen wel concluderen dat vooral de FNP van 4 naar 8 zitten gaat, dat de grote winnaar is. Sinds dat het nou lijkt van Fjouwer naar Zaan. En het CDA een flinke tik rijdt en van Zaan naar Fjouwer zitten gaat. Dus er ben hier wel grote verschouwingen hier in Noord-Friesland. En Auke Wietse is er al de hele joen in Noord-Friesland. Hoe heeft u deze joen beleven? Ja, ik moet zeggen dat ik de joen begon een beetje gematigd, wat lauw. We zijn hier ook heel betierd, maar ik zei de week nou net zo volle te redden. Maar op een gegeven moment eigenlijk al na de eerste 12 uitslagen aan Zegstel dat er toch wel een kentering wie in de politieke verhoudingen met FNP en SIN in een nek-aan-nek race. En dat gerenommeerde partijen als het CDA, maar ook VVD flinke tikken kregen. Dus en toen kwam er ook wel bepaald sfeerke. Kwamen naar voren van de winnaars die het peken zijn euforisch wie een hartstikke bliert. Maar bij de VVD en PvdA wie het chagrijn van minder resultaten. En ik bij het CDA en dat wordt dan ook wel tajoen. En hoe dat hem verder verhoudt in de onderhandelingen de komende dagen, weken, man, dat zullen we zien. Dat maar even afwachten. Maar voor eerst, wie dit het van uw dag? En die euforie die zo omschreeuwt, dat juist inderdaad ook op de achtergrond, de muziek die klinkt er al. Auke Wietse, hartstikke bedankt voor die bijdrages deze joen. En ik zou daar nog een hele fijne jongweesje willen daar.
Wietse Bosma, wie dat vanuit de IJzerberg. En hij sluit er langs wat aan. En dan ben ik de laatste reacties schreven steeds meer binnen. We gaan nog een reactie gehoord vanuit Burgum. De gemeente Tietje Extra Deal. Het CDA komt er op het tweede plak te staan. Kun je dus lekker wat zitten pakken. En dan is natuurlijk misschien wel een van de vragen. Maar ik wil Lisa net al een keer voor de voeten bijhalen. Is dat nou die duo-rol die dan die sleutelrol daarin spelen had? Een reactie voor het CDA. Ja, ik heb de duo hier naast me staan, dus we kennen het even vregen. Ja, de studio die vreegt het altijd de duo-rol wie dat het is aantal stemmen opleveren gaat. Nou ja, uiteindelijk hoopten wij natuurlijk niks te verliezen. Maar ik denk dat wij uiteindelijk wel tevreden mee wezen met het resultaat. Ja. Toch preun ik echt wel een beetje teleurstelling. Nou ja, had je een soort stem verliezen. Relatief jong hebben wij wel stem verloren. Ja, dan ben je wel teleurgesteld. Dus dat in die zin een aantal kiezers dus het CDA verlitten en oerstappen naar een andere partij. Dat betekent dat de andere partij het heel goed in had. Nou, met name BVNL had in onze gemeente een heel soort stem gekregen. Dus nou ja, dat is natuurlijk het verdienste van deze partij. Maar dat betekent wel dus dat wij wat minder stem kregen als de vorige keer. Ja, dan ben je toch wel een beetje teleurgesteld. Had je dit verwacht, dat BVNL zo goed zou doen? Eigenlijk mag ik eerlijk zeggen, hier ik niks verwacht. Ik denk alles wie jong mogelijk. En uiteindelijk, BVNL had waarschijnlijk ook een soort mensen oorsprutsen die misschien oors wel helemaal niet naar de stembus gaan. Dus ja, hier hebben wij dit verwacht. Ja, dat weet ik eigenlijk net. Nee, dat waar ik eigenlijk niks op te sissen. Nee. Nee, nou ja, ze ben groter worden dan wat ik verwacht. Ik wil verwachten dat BVNL wel een soort stem krijgt. Ik zie het zelf tussen de 2 en de 3 zitten. Nou, als dat nou ligt, wordt het 3 of misschien wel 4. Ja, dan ben ik orenpartijen in onze rie die ik verlen heb. Bijvoorbeeld een GroenLinks, die ik net verwachten. Dus in die zin wordt het interessant hoe het er straks zo uitkomt in het eerste deel. Toch bij goede moed straks deze fjouwer hier tegemoet? Oh, absoluut, absoluut. Ik denk dat wij onderling hele goede contacten met elkaar hebben. Dat wij uiteindelijk over een heel soort dingen binnen wat eens. Dus ik kan me eigenlijk net vaststellen dat wij net een constructieve periode tegemoet gaan. Nee. Zijn er bepaalde dingen waar je hem heel erg zin in hebt? Nou ja, wij gaan op een hele positieve manier campagne voert. Als dualist lopen, maar ik met het hele team. Om het mij ook te doen, waar ik altijd zijn, dat willen we straks de komende 4 jaar hier in de Riet doen. Dus wij hadden een heel soort zin in om ik mij de orenpartijen te bouwen aan de toekomst van onze gemeente. Ja, is er een bepaald punt waar je hem heel erg hut van willen maken? Nou, wij gaan natuurlijk de oude fjouwer hier bezuinigen binnen het sociaal domein. Dat had u als partij ontzettend volle verdriet dienen. Dus wij echt zijn, wij willen net meer bezuinigen in het sociaal domein. Dus wij willen absoluut wij daar dat met voor ons voorop staan. Ja, dat wij echt voor onze burger ons inzetten waar nodig is. Ja. Nou, ik wens je een prutte succes en toch nog een liedfeestje, toch? Denk ik wel. Wij zijn tevreden wezen. Ja, nou een liedje nijdronk. Nou, hartstikke mooi. Ja, soms dan kun je toch echt maar een prutte stem toch een beetje teleurgesteld wezen, zoals hier het geval is. Nou ja, ze nemen nog, denk ik, en krijgt even een liedje drankje. Voor de rest is eigenlijk, haast iedereen aan de hoes. Dus, nou ja, ik zou zeggen, alweer een fijne jongen. Dankjewel Lisa, doe ik. En hartstikke bedankt voor alle bijdragers die het van een leveren heeft. En een mooie inzag heeft in de gemeente Tietje Extra Deal. Hoe het er ontdagje, wat er speelt. Ja, en hoe de sfeer daar is. En dan geef je nou naar Boetenpost, want is dit nog voor u Mats Gies. Ja, Mats, bist er ik al de hele jongen. Hoe heeft u dat wat belibben daar? Ik wist er niet of we er al uit waren. Mats zit er nog net, Jerry. Dan geef je nog even weer om naar de uitslagen van Tietje Extra Deal. Ja, want wat we nog net hadden, dat is helaas de zittenverdeling. Maar wat we wel hebben is in ieder geval het stemmenaantal. Ik ken net goed vergelijken met hoe dat voor jou in is. Daar winnen we net helemaal op kleur. Maar de zitten, die hou je nog van ons te goede. Misschien ergens nog in de komende minuten. Dan jij je dat en zeg je dat hier nog. Maar ik neem zo vast wel even op. De FNP, dus het grootste met 3016 stemmen. CDA 12 met 2804 stemmen. BVNL
PvdA.nl dus echt goed binnenkam met 2200 stemmen. De Partij van de Arbeid 1818 stemmen, VVD 1522 stemmen, GroenLinks scoort 1403 stemmen, 1334 stemmen voor de ChristenUnie en 888 stemmen voor D66. VVD, GroenLinks, ChristenUnie leidt dan qua stem wel redelijk dichtbij elkaar. Zo ligt het alweer. PvdA misschien dan een zit meer. En BVNL, CDA, FNP, ja, dat zijn wel grote winnaars in ieder geval in die gemeente in die checkste deal. Dus we zorgen nog even als we de zittenverdeling daar nog oncompliceren. Dan krijg je die misschien ergens nog in de komende minuten. Ja, en oors mag je mag ik je verwijzen naar onze website rtvnof.nl. Want daar zetten we alles natuurlijk op een ritje. En kun je morgen in alle rest alles nog eens een keer nijsje. We wachten nog even op op Achtkarspelen. Voor het Boetenpost had Mats nog een reactie voor u. Dat betekent dat we echt wel richting de eindgonnen van de uitsturing hier op RTV-NOF. Ja, de meeste uitslagen die binnen nou vanzelfs binnen. En ik vreeg het correct ook even aan collega Auke Wietse hoe hij de jong belibben. Ja, en ik vreeg het eigenlijk even aan die hoe hij dus de jong belibben. Ja, bijzonder Jon. Het is toch mooi om erbij te werken van het democratisch proces. Ik vind het ook mooi dat we als RTV-NOF maar alle meewerkers, want je hebt een aantal mensen hier op beeld, maar dat is lang net alles wat je zegt. Want je moet je voorstellen dat per locatie je zegt erin en je bent er nog meer achter de schermen. Wij mij hier vanuit de studio het al wat om elkaar praten, maar achter de schermen nog volle meer mensen. Dus meesten de redactie voeren, et cetera. Dus er gebeurt hier van alles. Dus dat is toch bijzonder om zo'n proces mee te maken in de democratie. En dat wij dan als publieke omroep dat ik zou brengen mij. En ik hoop dat dat een beetje voldoet. Ik vond het in ieder geval mooi om te doen. Nou, hartstikke mooi. Ik. Het is de eerste keer dat ik het op deze manier belibben heb. Dus dat is vanzelfs prachtig mooi. En ik vind het hartstikke mooi om dan die reacties te zien. Zoals daar in Dokkum, dat ze echt uit te schroeven binnen. Dat we dat moment even dat mooi pakken koeren. Ja, hij kan op een tegel. Ja. Maar dat we dat moment echt live even mooi pakken koeren. Ja, dat binnen mooie momentjes. Ja. En ik natuurlijk de reacties van, ja, het klinkt wat hut, maar de verliezers. En ik toch wel mensen waarvan je misschien verwacht die zit in zak en as, maar die toch best wel tevreden binnen. Ja, dat is hartstikke leuk om zo de reacties even te jaren. Het is een gast net te vermijden natuurlijk. Hè. Je gemeente weer een prutte verscoot. Dan moeten natuurlijk partijen zeten inleveren. En dan heb je natuurlijk minder emotie als in teleurstelling in gemeenten waarbij het eigenlijk redelijk hetzelfde bloot natuurlijk. Ja, en natuurlijk bij partijen die te correct bij kwamen binnen. Ja, dan is wat ik al zei, alles zitten binnen dan haast weenst. En ja, die we dan weer van een andere partij afpakt. Dus hou je die verschoning en ik wil wat. En dat houdt het ik wel spannend, dat maakt het ik wel mooi. Maar als je naar die checkste deal, daar weten we nog steeds te zitten net van. Er wordt nog een rekken in ieder geval. Maar daar is toch wel BVNL, toch wel de partij die de meeste zitten pakt als nijkommer. Dus dat is toch wel heel heftig. En dat, ik ben benieuwd hoe dat uitpakken zal. Ook met vormen van coalities en dat soort dingen. Want dat komt nou natuurlijk. Ja, we hebben nou de uitslagen binnen, of in elk geval de uitslagen van de partijen. Nou komt natuurlijk het hele proces wat er achterom komt. Het is de eerst komende dagen nog wacht je op de concrete uitslagen. Echt, welke mensen dat nou echt in de gemeente die je komen, waar het misschien mooi vaker stemmen nog aardig wat binnenhellen het. Ja, dat is vooral voor de partijen zelfs wel een belangrijk moment, denk ik. Ja, denk ik ook. De democratie had zijn werk weer de komende 4 jaar hier binnen. De zitten bepaald, is weer bepaald waar het beleid uitstippelen. Dat is onder andere ook nog in de gemeente Achtkarspelen gebeurd. Matschies, ja, het zit erop. De verkiezings 2022 voor de gemeenteraad. Wat is die laatste gedachte over hoe het in Achtkarspelen rond is? Nou ja, er is eigenlijk net zo'n heel soort verroren bouwken in vergelijking met Fjouwerjelien. Dus de verhoudingen, de politieke verhoudingen in Achtkarspelen, die blowen voor het grootste pad hetzelfde. En dat betekent eigenlijk dat er één nieuwe partij in de gemeente die hier komt. Dat is Forum voor Democratie. Albert van Dijk van Stroobos. Die komt naar alle gedachten met één zit in de gemeente hier van Achtkarspelen. En dat gaat dan ten koste van Freddy Hoekstra van de VVD. Die partij had bij deze verkiezingen geen zit hellen. En die verdwijnt dus uit de rieën. Ja, het CDA de grootste, maar zij zitten FNP tweede plak. En de ChristenUnie mij maar 3 stemmenverschil het derde plak. Ja, en dat is eigenlijk een volslijne kopie van hoe dat Fjouwerjelien is.
Hartstikke mooi, Mats. Dankjewel daar vanuit Acht-Karspelen. Bedankt ik dat u de hele jongen op de hichte houden heeft van alles daar. Ja, we gaan afsluiten denk ik, want het zit erop. Het zit erop. We waren bijna 4 uur lang live televisie met mochten voor jou in Noord-Friesland. In Dantubedeel, Acht-Karspelen en Tietjeksterdeel. De uitslagen van de gemeenteraadsverkiezingen 2022. Ja. Wil je alles nog eens een keer rustig nalezen? Ik zou zeggen aan lekker op bed kroepen. Het ging gewoon en dan morgen rtvnof.nl. Zorg ik op onze Facebookpagina, onze Insta's, de stories ongetwijfeld. En ik op Twitter, daar gaan we zo volle mogelijke reacties op en plaatsen. En ik de uitslagen keer daar nog eens een keer nalezen. Ja, ik doe het eigenlijk als wat te zeggen. Je had u sprutsen. De meesten kinderen aan de slag. De gemeenteraden worden vastgesteld. En dat betekent dat we aan het eind komen van deze uitsturing. Ja, hartstikke bedankt. En ontnoren keer. Ontzettend.